ging los. Ja, jongens. Je wil live hebben? Nee, ik heb niks op bed. Nee, dat ben ik. Goedemorgen en welkom bij Omroep Friesland op de livestream. Rechtstreeks vanuit Keertsfield, Sonneborg in Ljouwt. Met LKC de organisator is van de 12e Vrije Formatiepartij van dit seizoen. En het is zelfs weer tegen Triemstra die u zeer sabatiet brengt live op de stream. Want wij wachten al hier op dat laatste punt van Triemstra. Hij komt er nou onderdraafd, zie hem kennen zien. Hij mat direct los met Gert-Anne van der Bos. Juster in de eerste omloop in Dokkum zien Tjinstander en Erwin Sielstra. Keertse zij de eerste omloop zien Patrick van Dellen, Thomas Dijkstra en René de Haan. Nou ja, het verhaal is bekend. In Minneskeer slag het net. Juster in Dokkum slag het net. 3 keer zoals kippers die ook wezen kennen. Maar dan had Triemstra Joet wil 2 omlopen winnen. Dan had hij 1 punt. Dan zit hij op 884 punten. En is hij dus eigenlijk Piet Jesse Faber voorbij. Want dan is het aantal eerste prijzen dat er woon is bepalend voor de staan in het klassement. En dat is voor teken aanmerkelijk beter dan dat van Piet Jetsen. Wij zag een boppenslag van Erwin Sielstra. Maar we zijn krek los in de partij. Er hing je nou de eerste 2 punten onder de Telegraaf. En die ging nooit per toer van Gert-Anne van der Bos. Patrick van Dellen, Thomas Dijkstra en René de Haan. René de Haan, juster nog maat van teken in Dokkum. Maatje Steenstra kon het net redden in de formatie van Gert-Anne van der Bos. Die het uiteindelijk dan ook met Reense Hiemstra en Hendrik Koostra de eerste prijs wist te winnen. Moest René de Haan al rap het achterperk verlitten voor Tjesse Steenstra. Dat is even een ingewikkeld baltje voor Erwin Sielstra. Die draait helemaal van hem bij, die opslagbal. En dat betekent dat er een witte 2 onder de Telegraaf commercieel, zodat het hier precies gelijk is. Jan Braaksma, uiteraard van de morgen ik weer bij om het een en oor in het kader van alle statistieken en oren historische feiten te plaatsen. Wat denk je, Jan? Redden we het? Nou, nee, we redden het wel, maar het zou samen kennen, want teken die heeft hier al zo'n keer woon op een Rengersdijk, dus het is vertrouwd voor hem. En Gert-Anne in het dieten, maar ik al zo'n keer dat ik het matchen wezen kennen dat het Joert slagen. Ze hebben dit matchen sowieso herkennen, gewoon zien wat ze zelf kennen. En dan wordt het de tweede omloop, dat wordt een clash tussen de winnaar van Bergsma en van Zwieten. Ja, wij krijgen hier toch de voormalig voorzitter van LKC Sonneborg, Sies Rinks, even een alleraardigste statistiek te onrikt. En daar kunnen wij uit lezen dat Klaas Kuken, de kuik uit Sint-Jabek, zijn tannen van het beeld hier op de Rengersdijk de meer succesvolle keerser west is. Hij had 29 punten bij elkaar. 8 keer wist hij een eerste prijs te winnen. Maar op het tweede plak maar liekevolle punten. Maar ja, 1 eerste prijs minder. Teken Triemstra. Ja, zeker. Dus, ja, Teken en Klaas Kuken, ze komen alle 2 uit beide Bilkets. Beide Bilkets. Het is orentijd. Maar de kuik hoe ik wat. Maar bij de kuik denk ik altijd. Nou, daar is ik wel een nusje dat hij maar wat pecunie binnen had. En dat heil ik net van mezelf, dat het de overlevering wel wiest. Ja, zag hier de zaken in vroegere tijden. Overigens Gert-Anne van der Bos die had Liekes teken Triemstra echt zo'n keer deze partij won. Maar had een tweede prijs minder en in een tweede prijs minder. Die zit op 26 punten. Nou, dan ga je toch keertjes die het op een Rengersdijk wel uit de voeten kennen. Dat is altijd handig om te weten. Ondertussen is er een Lietse keertsluim. En sjoggen wij naar Thomas Dijkstra, de opslagger, aan de orenkant. Brengt de bal voorin bij Teken. Daar kan Teken lekker onderkomen. Ja, dit is toch wel even fijn om zo te beginnen. Het is Teken zijn tweede bop al. Dus, ja, vrije boppenslagen in het eerste. Ja, Erwin hier Teken 2.
En er kinderen wisselen worden. En aan de andere kant je te gelijk op, jouw Ja. gelijk. Daar is het, dat mag we toch zeker even een beetje vanuit ons Rjochter-eeghoekje wat in de gaten houden. Want rechts van het perk van waar wij zitten, daar keert het parcours van Menno van Swieten, Gabriel van Pop en Pieter-Jan Leijenaar. Zij ziet het parcours van Gert-Anne en Teke en Erwin Dwars in Minneskeer. Dat maaien, want het is gewoon sport. En zij keert het hier Martin Bergsma, Kees van der Schoot en Hendrik Koolstrijn. De winnaar van die partij, die keert dadelijk in de tweede omloop. In de winnaar van de partij werd wij nooit te zien. Dus het zoer van Swieten of Bergsma in de tweede omloop worden kennen het parcours van Gert-Anne van der Bos. En de mannen van de Bos consorten die wachten even op de opslagbal van Hendrik Koolstra. En wij binnen zeker uw cameraman Abe Visser Ja, zo best flexibel ook als dat het ook maar enigszins wezen kan. En die pakt tussen zitbal van Hendrik Koolstra op Pieter-Jan Leijenaar keurig mooi. En daarmee werd het 6-jouwer in het eerst van het parcours van Bergsma. Waarom? Naar de partij van Gert-Anne van der Bos. De keerts is Lieds. De voorsprong is 6-2. Hij kan wat weg hier, de opslager uit Mantgem. Daar komt die machine oor in. En ja, dat is te kwad. En dat betekent dat Lietse keertske naar het parcours gaat van Patrick van Dellen. Beste keert. Ja, daar werd een keerslijn in het oren perk en die werd voorbijslaan. Het is een eerst van het parcours van Martin Bergsma in de partij Sint van Swieten. Zoals jouwer is het hier in deze partij, werd bijna zitten te zien. En op een ei is daar de opslag van Gert-Anne van der Bos. Die is beter, rjocht uit, rjocht om. Zo ik ga steeds, oef, Dat mist hij. Gert-Anne, die heeft wel eventjes arresteren kunnen. Maar dan Ja. zit hij wel heel dichtbij, hè? Ja, dat zie je samen 10 meter gist. Nou is het nog een hele behoorlijke keert. En dus werd er weer wisselen. Kijk, een misterke van Pieter-Jan Leijenaar in het tussenspel in het Orenperk. Je zult bij, het is bijna synchroon keert seizoen deze keer. Ja, zij ben op 1-0 komen. Ja, hè? er is een eerst in het vaardiel van het parcours van Bergsma. En hier nog geen botsjes onder de Telegraaf. Wol een 6-jouwer vastsprong voor het parcours van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. En het is Patrick van Dellen, de opslager uit Belsum, die de keerts, die middelgrote keerts, 0 verdedigen iemand. Achterin bij Erwin. Ja, ik denk dat hij toch de reis net wank in. Nee, daar zit er Nederhaan goed bij, Ja, hè? gelukkig. Ja, daar zit hij goed Keurig. bij. En dat betekent dat het toch weer 6 gelijk is. Dan denk je dat eerste bordje wordt vrij simpel binnenhellen. En dan hikt het er toch weer in hoor, hè? Ja, en dan denk ik altijd, zo'n perk, dat moet tot de dwan wezen, net een gek. Maar ja, ik ken net in de holle van Gert aan de kroepen. Die staat nou letterlijk even moeten spul. Want hij moet zien hoe zijn collega aan de andere kant, Patrick van Dellen, op 6 gelijk de bal opslaan had. Teken voorin, Erwin achterin. En Patrick van Dellen komt hier maar zijn oor in. Oh, die zwaait eruit. Ja, Sakrijde helpt wel goed mooi. Ja, Zwaait er echt riant uit, zo'n je deze kennen, maar dat bedoel ik net heel positief. Maar het is, kies toch zien dat het meer kost. Hè? Dan wil je toch iets over 6 gelijk. het is iets zoals als twaggelig, Jan. Zo is dat. Dan komt de Het eerste spanning. bordje is voor het parcours van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Ja. En Patrick van Dellen mooi weer. De slag daarna is meestal wel goed. Zul je vaak naar een 6 gelijk dat je mist hebben. Ja, Hij bal zit, zit. zit Ja, op. zie je het toch? Dit is volledig conform de keertswetten wat hier gebeurt. Ja. Ik toch eerlijk zijn, ik even naar die eruit zwaai hoor. Maar het is een zitbal. Skinner 2 voor het parcours van Dellen. Maar dit is een mooie zitbal van Patrick.
Die bal komt voorin bij Teken, direct en die strekt. Maar hij krijgt hem net 4 keer nog. Dan krijgt Erwin de tweede kans. Ja, dan is het Ja, clear. clear. Ja, dat doet hij goed trouwens. Want die laat die keurig del oer Patrick van Dellen hinnen. En in een hoek Met Eddingen werd Wenner. René. Ja, absoluut net weer, want die weer in de orenhoek. Ja. Dus dat doet hij heel keurig. En daarmee is het twaggelijk. Die maakt het Hendrik Koolstra in de tussen gespeeld en liet ze blunder. Ja. En Patrick van Dellen weer vast in opslag. Oeh, die komt direct net. Nee, die komt direct net. Ja, je kan uiteraard winnen van der Bos. Dan moet je zelfs goed wezen en hoop je dat zijn partij een minder dag hebt. Maar dat binnen de verhoudings in deze partij natuurlijk wel. En die goede dag bij Patrick van Dellen, die sjoven er net in alle uitzoekingen voor wat ik zei. Nou, ze hebben 1 keer van hun woning in Wietmassen. Ja. Nou, en toen was die Steven Koster daar nog bij. Ja, klopt. En, Ja. Toen konden ze het net verliezen, maar ze verliezen wel. Het grote talent uit Tjom. Patrick van Dellen. Waar was je nog in? Brengt die bal, die zwaait eruit. Laat maar lopen. Ja, dat zeg je. Ja, dit werd een heel vlot eerst, want dan hing het er alweer een size aan de telegraaf voor het patroon van Van der Bos. Size 2 is het. Hier zit bal van Patrick van Dellen en de rest 2 missers en een triktrak boppenslag van Erwin Zielstra. Dat binnen de punten in dit eerst werd Van der Bos Machimaten op het punt zit om een speel vastsprong te nemen. Bij Jurgen Hendrik Koolstra in het tussenspel nou wel goed werk dan. En die zorgt ervoor dat er een lietskeersje komt. Petroel van Bergsma staat voor mij 1 eerst en achter mij 4-2. Wij richten u wederom op Patrick van Dellen. En eerst achter, 6-2 achter. Bal achterin naar Erwin Zielstra. Ja, die is er eigenlijk onder terug. Nou krijgt René de Haan de kans, maar hij wacht op een stuit. Dat is een beetje tricky op dit veld, lijkt het mij, dat het net al te droeg is. Maar Liekwols, de skeersrechter skiert zich op de Dirk Wierstra, die heeft de voet erbij. Keertske, net al te grut, jou trekt weer perspectief. Maar ik weer mogelijkheid voor Gert-Anne van der Bos om hem even te onderskieren als opslager. We zien eventjes naar Pieter-Jan Leijenaar in de orenpartij. En ik zeg het nog maar een keer bij. Het is, de partij werd dadelijk de chinstander uit commercieel voor de winnaar bij Gert-Anne van der Bos. En ik neem aan dat dat Gert-Anne van der Bos werd. Best opslaan van Leijenaar zorgt ervoor dat Van der Schoten keert net voorbij kan. Het is een eerst vastsprong voor het petoel van Bergsma. 6-2 in het vaardiel van Menno van Swieten. Maar Gabian van Popta en Pieter-Jan Leijenaar. En wij richten de blik op Gert-Anne van der Bos. Maar dat lietse keertje verdienen niet. Al die zwaait naar het perk, ja, het hier. Ja, het draait hem heel voor het lief los, hè? Ja. Ja, dat ken je net zo veel mooi. Nee. Dit is een spul voor het betoer van Gert-Anne van der Bos. En aan de andere kant wordt het eerst een gelijk. Want de tweede keer, Hulitsek, makke toch Hendrik Koolstra, kan hij zelfs net passeren. Dus derde is het eerst een gelijk. En hier is het een spul in het vaardiel van het betoer van Gert-Anne van der Bos. Oh, en een torpedo. En Erwin Zielstra weer een torpedo. ja, daar kom je net aan. Hè. Nee. Die komen eigenlijk in het hele traject van 30 meter opslagvak naar het perk nooit hoger dan 30 centimeter. Nee. Hè? Dat is, er zijn weinigen die dat kennen. Er waren in de tijd dat wij, net dit werk die een Jarig van der Veen, Johannes Stavingen, die ik naar jongen. En die stien stil en die broezen erin. Van der Bos, maar weer een spul voor, skinnen 12 voor. Het gaat voorspoedig, maar we constateren. Dit is een zwaait rek in. Ja. Er zit een rare draai in. Krijgt hoe die voorin ze heen en ben je als achterin ze eigenlijk al kansloos op het moment dat de bal er voorin ze passeerd is. Ja, want dat vlucht er alle kanten uit. Ja. Die is boeten. Ja. Boeteslag van Leijenaar. Torenperk. 2 punten voor het betoel van Martin Bergsma. Eerst een gelijk en een skinner 12 voor Hardus daar in die partij. En hier bij Gert-Anne van der Bos, Tjen Patrick van Dellen, Machimaten. Een spul en skinnerfjouwer van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra, Erwin Zielstra. En de opslager uit Mansum komt bij mooi een bal die draait weer alle kanten op. Maar ook René de Haan
Maar een stuitje dat keertje maatje. Nou, dan ben je dan als perkspeler alweer blij om wat even van het geweld hoor. Ja. Maar ja, en als je dan weet dat het beperkt aardig op slag wezen kan, wel 3 boppenslagen, dan weet je dat het feitelijk een verlenen slag is. Ja, al wist dat maar een lietse keer. Het is, Ja. Ik zie Koostra een bal retourneren. Als hij nou een stap verder wat en hem op hichte pakt, dan loopt hij boven. Ja. Hè? Ja. Hij is heel voorzichtig in zijn keertsen, Hendrik Koostra in deze partij. Maar wel wat meer lef tonen. Erwin Zielstra, mooi de afslag. Ja, is boeten. Ja. Is correct. 4-12. Ja, en dan verbaas ik me hoe nooit een bal onderhoors. Hè. Nee. Dat is toch, dat kiest het beste sturen. Ja, de specialiteit van Johannes Brandsma. Ja. Onderhoors. Onderhoors. En dan kon hij heel vieren. Ja, hij kon samen boppen. Als je Koostra nou de bal als opslager naar het perk te brengen. Ja. Maar dan mikt hij wel te vier. Ja. Het is de precieze liekwicht aan de andere kant. Het is eerst een gelijk en tweede gelijk. En Erwin Zielstra moet je weer opslaan bij een spul en 4-12 vastbrok. Bal komt plat voor hem bij Thomas Dijkstra. De onderhoors Jan, zegt hem. Ja, nou, maar ze zien. Ja. Maar ja, dan komt hij weer retour via Erwin Zielstra. Ja. Moet er maar weer een skietkeertje van noemen toch. Dus normaal gesproken zeggen we dan 3 is geen eerste voor de Oranje Brigade. Dat hangt wel in de loft. Ja. Want er moet raar goed op komen. Hè? Ja. Keertjes van een paar meter. Oh, de Telegraaf is die hier achter u zit. Is ook een beetje in de war, zie ik nou. Maar Maar wij best volgen nog- de oren Telegraaf op het midden en we houden het zelf bij. Uiteraard. En wij zorgen naar Thomas Dijkstra, die het al klaar zit onder de opslag. Er wordt nog even de wand vastmaken hier in het perk. En dan kan ik dat zien plakken in met teken voorin, Erwin achterin. En Thomas Dijkstra uit Belsum. Hij mag de bal naar het perk te brengen. Komt voorin bij teken. Nou, echt lekker rekken door die Rijtje door die Knullig. een beetje in de categorie knullig giet, ja. Ja. Maar hij pakt de keerts al. Dat is het voordeel van Lietse Keertsen. Ja. En het is weer een size van het parcours van Van der Bos. Ja, hij wiest op een bof. Ik denk op het zijkant. Ja, Achterin. hij pakt hem op de zijkant, ja. Ja. Een spul en size waar vastsprong voor het parcours Gert Aalen van der Bos, Teke Triemstra, Erwin Zielstra. En Patrick van Dellen met het oren nog lietsere keertje zijn te begonnen. Daar komt Patrick Machinor in. Achterin bij Erwin. Ja. Ja, dat is clear. Ik mag deze bekwaam gepasseerd. Zo is dat. En dan is gebeurd wat Jan voorspelde. Dit wordt vrij amaneerd. Nou, en dat in een goed kwartier. Ja, precies. Dus we mogen spreken van een neer door een hoonpartij. Hè? Dit is de eerste omloop. Ja. En Van Dellen met weer. Keertsen eruit, punten eruit. 3 is in de eerste van het patroon van Van der Bos. Die is voor u, zeg. Die is voor u. Ja, het is een gevaar. Nee, ik ken hem net vinden, Erwin. Ik zit ik wat aan. Ja, blijf zitten. Mooi. Oké, dankjewel. Nou, dan ben ik naar jong Erwin, hè? Is die oude man maar een beetje helpen, jong. Ja, de bal lag ergens onder mijn stoel en erachter. Ik kon ze gewoon net vinden, maar clear. De punten binnen voor het parcours van Van der Bos. Hendrik Koostra, ja, die pakt er eventjes de keerts. En zo is het, de bootje daar nog altijd net verkeerd aan de andere kant. Het is daar eerst een gelijk in size in het vaardiel van Menno van Switten. En daar komt Patrick van Dellen, die brengt hem bij teken. En die Teken. heeft nou een echte originele knappert. Maar die bal die bedaart daar in de richting van de tribune. En dat weer mooi in een twaken daar in die tribune. Tussen de PC-koning Erik Seerden, senioren PC-koning Daniel Isiger. Die Isiger even een opgooibalsje jouwt, zodat hij hem nationaal armaden weer omslaan kan. Maar dat slag even net. Wij zullen een prima uitslagbal daar van Koolstra. Daar
Had ze een hele dikke keerts. En daar zou het wel eens eerst een gelijk en zoals gelijk willen kennen. Hier is het treien, skinnen eerst en twagelijk en Patrick van Dellen slacht op. Ja, laat me vallen. Ja, Ja, correct. Boeten treien meneer, fjouwer 2. Het is geen 4 daar van Patrick, dus Ja, te het is volle. te hè? volle, het is te Ja, volle. het is te volle. Oh, aan de overkant alle Ja, ik komers. denk dat aan de andere kant eventjes Maarten eerst Bergsma, afslaan ja, willen. Sil, ja. terug Marten. Maar in de stiepen van dikke Ja, keerts. een hele dikke keerts. Marten Bergsma. Ja, Ja, prima. Ja. geweldig. Ja. Ja, dat doet hij heel goed. En dan komt er de zaak echt een liekwicht. Eerst een gelijk, zoals gelijk. Ik dat blijven we volgen. We pakken nou eerst weer wederom Patrick van Dellen. Trijskin eerst achter, Fjouwer 2 achter en deze zwaait er echt Even uit. boeten. Ja, dan is het alweer een size. Dit gaat rap op deze manier. Hij stapt het Riek mooi. Ja, hij houdt ermee op. Hij houdt de bal over en Thomas. Wij volgen hier op eerste gelijk, zoals gelijk de opslag van Marten Bergsma. Die is best op zijn. Die komt bij Hendrik Koolstra. En nu is hij wel heel adequaat bezig. En hij pakt het tweede boordje van Simpetour. Ja, dus is maat te rekken terug. En dat nou is 6-2 achter. Ja, staan, 6 van achter hè. Ja. Dan pakken we wel het boordje. Speel om het eerste her voor het parcours van Marten Bergsma, Kees van der Schoot, Hendrik Koolstra. Nog eens zijn dat worden in de tweede omloop de winnaar van die partij. De zinstanders van het parcours van Gert-Ander van der Bos. Thomas Dijkstra dan voor de verbest. Nou. Dat hier net een protte beter. Nee, Maar die zwaait er royaal uit. alweer een 6-2. En dan is het weer voor de tweede achterin volgende keer 6-2 dat het eerst pakt weer. En dan pak je dus 3 boordjes met 6 punten in. Ja. En hoeveel gaan ze er wel net van krijgen, Jan? Hè? Ze Een hele hebben, protte, hè? ze hebben nog 14 punten. Dus 14. Ja, 2 eerst nog gekregen. Precies. Ja, best op. Ja, goed op van Marten Bergsma. Die zwaait echt naar binnen. Die wien die zit een beetje heel dwars door het veld. Hij wient vertwijfeling wat dok. Ja. Nou, totaal vooruit maar naar binnen wippen. Thomas Dijkstra weer achterin naar Erwin. Die zwaait ik voort. Maar Erwin kan nog 100 in onkrijgen. Is hij kweer, denk ik. Ja, Ja. er wordt kweer wiest. Oké. Nou, een vastsprong in dit eerst. Van het parcours van Patrick van Dellen. Skinner 12. Matten voor. Mr. van Bergsma. Twageliek ter. Speel om het eerst van Marten Bergsma en Menno van Zweden. Twageliek. Thomas Dijkstra. Ja, teken. Had hij die toch te pakken. Skinner Fjouwer. Even te makkelijk. Ja, te makkelijk. Marten Bergsma ondertussen aan de andere kant. Komt achterin bij Leijenaar. Oeh, die had hij goed te pakken. Die had hij goed beet hoor. Ja, bopper. Poeh. Fjouwer 2 daar. Pieter Jan Leijenaar. En daar komt Thomas weer. Machineopslag. Weer voorin bij teken en het hem weer te pakken. Nou, het is toch wonderbaarlijk. Ja, absoluut. Is er een bijna niet te verklaren, maar we hebben al je jongen hoe het komt is. Toch eens kindersize vastsprong voor het betoel van Kweer. Patrick van Dellen. Ja, die is kweer van Popta. Marten Bergsma, de voorinse van het betoel, even stevig onder druk. En minstens verloren alles in goud wat er rekken. Het is Joert even niet zoals. Daar komt Thomas Dijkstra weer. Achterin al bij Erwin Sielstra. Nou, die gaat weg weer. Nou, dit is een raar eerst toch, of net? Ja, vind ik wel. Dan liet het perkent hier echt totaal alweer eigenlijk. Absoluut. Ja. Hè? Ken ik steeds een de kwestie test van, nou we binnen er al. Ja. Ja, dat gevoel krijg ik. Heeft jou geen eerst een voorstel, dat snap ik. Maar. Het toer van Menno Verswieten had een size jouw vastsprong om. Zit een spul op de eerste achter. Dat liep het erop dat het bij elkaar komen kan. En wij zullen weer naar Thomas Dijkstra. Achterin bij Erwin Sielstra. Ja. Sa. Even. Sa. Ja. Zei hij. Sa.
En dan komt de koppig inderdaad even maar iets meer zelfvertrouwen omheen. Ja. Marten Bergsma dan, aan de andere kant. Voorheen bij best opslaan. Best opslaan. 16 slingen erin. Enorm. Draaide heel wel voort bij Gabian van Popta. En dan is het er toch weer zoals gelijk. Ja. Weer vanuit een achterstaan in dit eerst komen ze op zoals gelijk. Nou, dat is toch de verdienste van de opslager, Marten Bergsma. Wij zoeken naar Thomas Dijkstra, voorin bij Teke Trimstra. Die denkt, dan maar even een keertje. Ja, absoluut. En die werd ik onmerkt. En zo zwaaien bij mij in van het ene naar het andere perk. Omdat het ongeveer ver zit. De winnaars komen uit als tegenstanders dadelijks. Achterin bij zitbal van Marten Bergsma. Ja, prima hier. Ja. Echt prima opslagwerk van Marten Bergsma. Dit jouw zelfvertrouwen, hè? Absoluut. En dan moet Patrick van Dellen wel opslaan. Ja, hij zit bal. Ja, die laat er keurig in. Ja, goed op. Zei het Gert aan de opslager herkent de klasse ek aan de orenkant. Zitten we met zezen. Patrick van Dellen. Toch een beetje revanche voor de minnarieten die hij niet krijgt Ja, hier. absoluut. Van Dellen weer machine in. Voorin betekent, ja, die is te mooi. De kist onderstappen. Just stap kan mooi. Dan wist het eigenlijk al, hè? Dit is weer te mooi recht uit. Te mooi recht uit. En dan is dat stapje daar. En dan is het slagje van technisch uitermate hoog gehalte. Ja. En dan weet je hoe let het is. Weerslag van Gabe. Ja, Gabe het totaal net in deze partij. Nee, maar Het omslaan. Ja, dat Gabe, ik het hier alleen maar op een boppen het. Hè. Het is een boppen of een mislukte slag. Ja. Teken. Nou, de keer René de Haan, mooi inclusief koproltje. Een boppenslag voorkomen. Ik weet niet dat die Sofie komt weer trouwens. Maar Nee, ik denk het ik niet. denk het net, maar Lloyd een keertje. Oké, van Popta, ek weer een knapper. Ja. Ja, die ene dag is door net. Nee, dat, Hè? maar Dat dat moeten we wie, constateren. dat wie juist het ik altijd zien in Ja, in Dokkum. Dokkum ik altijd Het zien. twee keer de koers, maar het ziet er niet in. Nee. Nou, dan hebben we deze jongens hier weer eens voor u in het perk. Wie Evelien? Erwin Sielstra voor de eerste keer. Die gaat eruit. Fjouwertwa voor het betoer van Patrick van Dellen. Fjouwer Ian en eerste voor het betoer van Gert-Anne van der Bos. Fjouwer gelijk is het trouwens, je nou. We hebben Weer een kweerslag. bal kweer. Nou, Gert-Anne. Van die horen keert ter hichte van de middelline, ongeveer, daar leidt hij. Ja. Daar komt de Mantgemer. Ja, dat is kat in het bakkie, denk ik. Kweer. Ja, die shit kweer. 6 fjouwer. Fjouwer om hier, 6 fjouwer. Nou ja, zo'n Nou, denk je dat het vierde bordje nou toch op komende waai is. Boetenslag van Kootstra om de andere kant. Maar de toer van Marten Bergsma, Kees van der Schoort en Hendrik Koostra. Het de touwtjes in handen in die partij. 3 om hier voor, Fjouwer 12 voor. En hier Fjouwer om hier en 6 Fjouwer. Al hier in het voordeel van Gert-Anne van der Bos, Marcie Maarten. Ja, Oh, dat is ja. een zitbal. Die gaat kweer. mooi. Ja, die gaat kweer. En dan is het... 4 om hier. ik zal maar weer 4 om hier eigenlijk, hè. Even onloeken. Ja. Van Pop te raken, het echt net een bal, joh. Nee. Het is echt verschrikkelijk. Hij komt er net onder. Het voetenwerk deugt net. Er is de flexibiliteit die Ja, in basis mensen, Sherry ja, in toen het- lukt in het- alles, in hè. het- En dan alles kwam in die nap. En Ja. nou komt er niks in de nap. Nee. Gert-Anne van der Bos weer. Oh, zitbal. ja, ja. Ja, Korte stap. korte stop. Ja. Ja. Ik zie dan wel eens naar het Amerikaanse honkbal, dat is dan ik dan denk. Met korte stap, hè, clear.
Pieter Jan Leijenaar zal als eerste denk ik opslaan. Bij een stand van 3-1 en 4-2 in het voordeel van Sint-Sinstanders. Daar komt de man uit Exmara achterin bij Hendrik Koostra. Die rekt het er net op een prop. een prop. Dan heet het even net mooi. Dan zit het even net mooi. En dan is daar toch fjouwer gelijk. Dan kan het nog. Maar dan moet het parcours van Verswieten nou wel pakken, denk ik. Gert-Anne van der Bos dan. Bij die stand van 4 en een skinner 2. Ja. Ja, daar zit er weer in. Ja, daar is als perkspeler niks in te doen. Het is eigenlijk, ja... Hij zit in de goede flow, hè, om samen te zeggen. Ja. Dat merkt aan alle kanten. Er vertrouwen in er. Ze weten wel, dit kan ze feitelijk net ontgaan, maar het maakt altijd. Prima opslagwerk van Zwieten daar in dat Orenperk. Keurig, ja? Echt keurig. 3-1 voor het Betoel Bergsma, maar van Zwieten pakt wel de 6-4 vastsprong. Skinner 4 en 4 is het voor het Betoel van Gert-Anne van der Bos. De opslager Ruud Mantgem op en hij on de opslag. Achterin naar René de Haan. Die denkt, mijn hemel, wat komt hier op mij hoor? Is het een raket of een keersbal? Het blikt het laatste te wijzen, het viel als het eerste. Weer een zitbal, de derde achterkoor. Dit reken ik een zitbal, ja. Weer prima opslag. Oeh, die heeft goed Hendrik Koostra. Tjonge, mooi stuitsie. Hij wie je weer best op van Verswieten. Maar Koostra redt voorlopig in dit eerst even de meubels. Nou, hij shoot samen al mooi als hij kindergeert. 3 zitbal, nou, nog 1 erbij. Nog 1 erbij, dan heet het aanmaken. Ja. Gert-Anne van der Bos had de chinstanders om de keersterm toch maar weer even te broeken op het eerste in. 4 skinner size. Daar komt Gert-Anne. Die zwaait er. Ja, nee, dat zit erin. Nou, inderdaad, fjouwer zitballen. Ja. Fjouwer zitballen van der Bos. Nou, dat is toch... ja, ik zou zeggen, er is een bescheiden applausje hier Joks Nuis mee, maar dat mag iets meer wezen. Want daar pakt hij toch met een geweldige wijze van opslaan de eerste omloop binnen. 4 skinner size, het betoel van der Bos. Probleemloos terug naar de tweede lijst. In goed jaloer tijd. Goed jaloeren. Ja. Waar jocht je de blik op de orenpartij? Want daar is het 3 voor Martin Bergsma, die het nou opslacht. En Sais gelijk, hij pakt weer een Sais gelijk. Hij zit weer achter, Sais Fjouwer in dit geval. En hij pakt weer een Sais gelijk. Het weer Martin C4 de zitbal op. Ja, en Martin net die is... een kinderachtig perk, hè, om samen te zeggen. Nee, absoluut niet. Maar hij heeft ze geweldig onder druk. Ja. Die size gelijk Ja, die retour. Sais gelijk, ja. En dan is het Fjouwer omheen. Ja. En zo had hij ze toch stevig onder druk. Martin Bergsma. Het jonkie heeft er wat te vlug. Die denkt dat het al zo het kleer weer, maar Nee, zo dat is weer het net. Het weer Sais. En die is hartstikke best uit. Ja, die is goed uit. Nee, het is Sais gelijk toch? Ja, Sais hij gelijk, pakt ja. Fjouwer omheen. Ik denk, Nee. Hey. Ben je lidje nog beïnvloed Jack terug een telegrafist? Ja, dat weten mag moet het functioneren, maar eigenlijk net wel, hè? Nee, dat maakt net. Oké. En daarom hou ik het zelf bij. Zo is dat. Kijk eens eventjes wat er aan die telegraaf hing. Het is mooi. 3 en Sais gelijk. Dat is de stand hier in deze partij tussen Van Zwieten en Bergsma. Het is Van Zwieten die de bal naar het perk te brengen. Mooi. Is dit een weigering? Dan moet er gewoon van de skiersjocht eromheen. Dat doet hij net, Dirk Wierstra. Dan vindt hij dit dus kennelijk op een of andere manier net een verwietbare weigering. Je mag eens opslagen 1 keer de bal in de rin. Zeg maar dat je onderwijs bent om op te slaan vallen litten. Dan ga je de skiersjocht er een seintje van ik heb hem jongen en dat mag maar 1 keer in een partij. Gebeurt het weer bij de punten kwijt. Maar ik heb net het idee dat dit een officiële weigering weer. Van Zwieten dus. Voorin bij Van Schoot. Ja, dat doet hij heel goed. Dat is tactisch echt goed. Ja. Bij de man waar ze dit het eigenlijk dit seizoen nog net gaat. Hè? Nee, absoluut Ja, niet. in Bolsward heb ik hem een prima tweede omloop keerseizoen. Maar het is te min. Ja. Het is te min. En de spanning is erom. Ze zijn weer bij. Het is weer partij. Ja, het is weer partij. Ondertussen komt hier Farus in de krieten. Weer 2 nieuwe toeren. Tjesse Steenstra, Reense Hiemstra en Hans Wassenaar.
Reense Hiemstra Juster de eerste prijs met Gert-Anne van der Bos in Dokkum. Zij keert zich in Corné Tuninga, Belsum, Bouke Dijkstra Jesterijn en Jalmar Miedema Gautum. En als ik aan Jalmar denk, dan denk ik aan Juster. En krijg op slag nog een keer Mylien met hem, zeg maar zeggen. Begrutje met hem. Ja, Die er helemaal net, hè. Maar je zoon zei het vandaag net slip. dit is een orendijs, zullen we maar zeggen. Ja. Maar dan heb je wel weer zo'n tjenstander, zie je. Ja. Een tjenstander die het drie formatiepartijen op rij wist te winnen. Dronriep, Stiens en Sint-Jabek. Er zijn drie formaties die drie partijen woon hebben. Van der Bos, Streemstra, Siegelstra. Die woon nek draaien. Sint-Tanne, Belsum, Huzum. Maar ook het parcours van Menno van Swieten had 3 overwinnings achter zijn namen staan. Frenscher, Haas en Minnesgeer. En de rest is voor Martin Bergsma in en de formatie van Johannes van der Veen. En dan heb je Alve, en dit is de 12e vrije formatiepartij. Opslag van Pieter-Jan Leijenaar. Ja, die stuit het net. Dus een kind, Kees van der Schoten, toch een redelijk dikke keertformatie. Ja, van Swieten Pepsi Maat even op. Er daalt een kop koffie van Usdel, wat echt fijn is. Hendrik Kootstra, klaar voor de opslag. Achterin Pieter Jan. Ja, die moet achter de regels. Ja. Hoe specialiteit is prutsen. Dat wie ooit een specialiteit van Johannes Brandsma. Ja. Die koerde zodanig onderstappen. Dan achter de reg die bal. Zo veeg Jan dat hij ongelooflijk vier keert. Dat laatste slag het bij Pieter Jan Leijenaar nog even net. Maar nee. En dan kunnen we constateren dat de punten naar het parcours van Bergsma gaan. Die staan al voor met 3-2 en Skinner 2. Eerste keer pakt Martin Bergsma voor de tweede keer. Oeh, die mist hij. Ja, die mist hij. Dat ken ik. Ja, dan ben ik samen weer bij, hè? Ja. Martin Bergsma klaar voor alweer een opslag. Zwaait er weer uit, jong. Ja, die nemen in één keer de loop. Woesh, ja, dat is die wien die toch stevig min of meer wat dwars hoe dit veld zit. Dat is ook een voordeel van der Bos met je linkerhoorn. Hè? Ja. Hij had wat wij vroeger uit zeiden, de wien mooi in de hoorn. Ja. Maar dat hield nog steeds. Dat is absoluut een voordeel van hem. Want het verbaast me een beetje op de andere kant dat er weet dat Gavian net in goede doen is. Dan zou je zeggen, Ja, daar mag je daar mag je wezen. Dat mag wezen. En als er maar een opslag als Martin hast, als webboot naar de straaien. Ja. Nou, kijk ik. Oh. Nou hoef ik hem net, dan sjuk de bal lezen, dan ben ik weer te laat. Jullie weer niet eerder. Ja. Prima, ja. Wij zitten hier achter het perk, zet je hem een keer onder de beeld. En wij zitten onder de cameraman. Nou ja, en die ballen die dan mist worden in het perk, die zitten terug soms onder de boarding terug. En dan doe je maar moedige pogingen om die bal zo snel mogelijk weer in het spel te krijgen. Nou, vandaar. Wij zoeken naar Martin Bergsma, die het eventjes een minder rieten had in dit eerst. Ja, en dan komt het parcours van Swieten wel heel dichtbij. We zullen het zien wat hij nou doet. Ja, die zwaait er weer uit. Dat is voor jou, hè? Dat is jouw rasselkoor, hè? Ja, dat is niet goed. Dat is vierst niet Ja, vallen. Kootstramat. Dat denk ik wel. Ja. Maar dat is wel kenmerkend. Hè? Ze winnen, bal ze dan wel. Maar dat Met hulp van Van der Bos over. Met hulp van Van der Bos. Ze missen Dylan. De onjager. Die de jongens op scherp zetten. Ik heb begrepen dat Dylan Drent Joert ergens op een eerste klas partij in Stiens, ken dat? Ja, dat zou kennen. Ja, aan het keertsen is. Ja, is dat handig? Nee, dat liep het mij net. Hij moet geopereerd worden. Ja. Dat zal september plak, vind ik. Hè. Daar moet hij moet gewoon lessen.
Ik zoek het net van. Hij is zelfstandig ondernemer. Hij is hovenier. Het een zwierberoep. Ik zoek alles daar maar op zetten. Maar goed. Bal van Hendrik Koolstra komt achterin bij Pieter-Jan Leijenaar. En die staat er lekker onder. Ja, dan komt er ook weer wat leven in. Dat is logisch. Van 3 om hier en achteruit rijden eerst een gelijk. Dan doe je verbaal ik weer mooi, zal ik maar zeggen. Ondertussen, dit we echt los met de partij tussen de nummers 4 en 6. Jesse Steenstra, Reense Hiemstra, Hans Wassenaar, Sint Corné, Tuninga, Bouke Dijkstra, Jalmer en Miedema. De partij begint met een zitbal van opslagger Jesse Steenstra. Dan wij joggen naar Hendrik Koolstra. Niet nou als je in opslag komt. Gliedert er wat uit in dat opslagvak. Ja, het veld is wat wierd uiteraard. Het is net helemaal droeg. Just er een kletswetter op komen hier in Ljout. Als je dan even naar de cijfers dan... Ja, dus de tweede zitbal van Tjisse die wij ondertussen zorgen. Wat zou je dan? Als je dan even naar de cijfers dat de man er nog 10 uit hem als je het waan. Hendrik en Matten. En dat toch ben zij weer gelijk om. Ja. Zo jou vanuit 3 om in had zien je... Ja, het voort hè? Voort. Ja. Nou, dit is het volgende, want het is toch wel interessant om te weten. Het zijn 2 toppentoeren hè, die het dadelijk de tegenstander worden van Van der Bos. Dus dat binnen de die vrije formatiepartijen woon hebben. Jesse Steenstra ondertussen, ja ik vermeld het maar even, we hebben het net jongen, maar die pleert zijn derde zitbal op het perk van Bouke Dijkstra en Jalmar Miedema. Want nou te verrent daar voor Jalmar Miedema net meer gunstig als Juster. Is stil het zeggen, Martin Bergsma voorin, ja, daar het Van Popte hem redelijk beet en dan kan Van der Schoot net retourneren. En bleef er een keerslezen die het, behoorlijk is. Ja, als ze zo'n nog weten moeten dat ze net wacht zien met op een stuit. Eigenlijk net hè, op dit veld. Ja. Nou, Jesse Steenstra van de ballen hopen. Hendrik Koolstra weer. Ja, daar staat hij goed onder. Daar staat hij goed onder. Ja. Ze helpen hem in vorm. Ja, ze helpen hem in de partij. Ja, ze helpen hem in de partij. Deze is te mooi. Ja. Het draait wel iets. Nou, je ziet lief daar, maar dat is mij goed voor te werk voor te komen. Ja. Dat doet hij nou heel goed. Skinner size daar voor het petoel van Van Swieten. Ja. Maar. Ja, anders was er naar Reense Hiemstra weer ik eventjes verrast. Toch een opslagbal van Corné Tuninga. Is de eerste nog net binnen. En wij joggen naar Menno van Swieten. Die heb achterin bij Hendrik Koolstra. Ja, die had hij te pakken. Die had hij eenvoudig helemaal te pakken. Prima opslagwerk van Menno van Swieten. En nou, beste Telegraaf is, maar het vierde bordje van Reert onder de Telegraaf. En dat hij nou eens luistert. De punten eraan. En dat is te staan. Menno van Swieten, Gabian van Popta, Pieter-Jan Leijenaar, Fjouwer om het rijden voort, zijn Martin Bergsma, Kees van der Schoot en Hendrik Koolstra. Ze hebben de boel kanteld van 3 om en achter. Ja, 3 om in size gelijk en dan krijg je die oren. Aan de andere kant, maar we even zien Jan, het is size gelijk. Ja. Oh, Menno door het eerst. Ja, oké. Laten we even zien, want het is hier size gelijk geworden en het is Corné Tuninga die de bal nou opslaat zal. Voorin bij Reense. Ja, moet je niet doen. Reense Hiemstra. Het is zijn laatste seizoen op de velden op het hoogste niveau. Tjesse gaat wel terug en Hans Wassenaar had er oer een besluitnaam, zo is mij verteld. Alleen nog had het zin zijn, vreeg hem dat dan uiteindelijk zelf maar even wat hij dwars wil. Ik had het idee dat hij er nog een ier vers knoopje zal, maar dan als Varinse en Tjesse Steenstra achterin en dan mat er een opslager bij. Maar dat is een gedachte die ik zelf even invul. Wat denk je, Jan? Ja, ik denk het ik. Ik denk wel dat hij het naar kwaliteiten genoeg. Maar je maakt het willen. Als je, ja, de gezinsomstandigheden beginnen ik uit te tellen. Hè. Hans, 12 liedse baan, drokke baan. En als je dan zoals Hans Wassenaar, alles woen wat er te winnen valt. Alles. Hij is bezitter van het klaverlijke Fjouwer. Ja.
Dan kan ik me voorstellen dat je op die leeftijd, hij is in de 30, zei ze van het is prima zo, het is mooi west. Zie, er ben maar enkel een Saarschert aan en teken die Ja. nou ja, Oeh, Pieter Jan Leijnaar, 2 keer. 2 keer. Ja. 2 keer mis. Die zag gedreven binnen en die, ja, dat is een levensstijl geworden van die twee man. Ja. En die loeken daar erven niet mooi. Kan even boeten. En het succes is er ook. En succes maakt hongerig. Ik als hij een narsa volle woen. Jazeker. Succes heb je als sporter nooit genoeg van. Nee. Het bepaalt de lol in de sport. Ja. Het winnen van prijzen. Kees van der Schoot. Ja, ik lees er wel Ja, een rek het hem stukje lekker van trouwens. de Heel spelers. fijn, maar Van Pap daar zit er op boven Ja. te retourneren. Dus dit was de keersluiter. Dan gaan we naar Corné. Voorin bij Renze Hiemstra. Ja, keurig, Mansteintje. King correct. Lietskeertske. Nou, Corné Tuning is een man die het nou weenst met teken en Erwin in Littens toch maar de neusje in het venster zit in de haardklas. Ja. Hij heeft feitelijk een, nou ja, ja, hoe mag ik het zeggen, een knabbelaar in het eerste klas vermidden. Ja. En dan in jouwt zoiets toch een bepaalde, Ja. bepaald iets dat je daar niet in denkt, hé, kind dan naar mooi komen. Van Popte had oer geluk net te klagen bij het passeren van deze keers. En wij noteren Vriend. maar wel eens een boeteslag Van vriend Jelmer. van vriend Jelmer Miedema uit Gouten. Alweer eens keer in de size. Net het idee dat dit een partij werd. Steenstra en die lieken die vrij makkelijk trok die eerste list te fietsen. Bij Ginnemarten Bergsma. De eerste keer wie voor Van Popta. De tweede keer Light wat dichterbij. Marten, ja, die is goed. Oeh, je krijgt van Swieten nog een tweede kans bijna. Maar de twee handjes ja, van Hendrik Koostra binnen genoeg. Hij is weer een zijstraf voor Ja, dat is best wel. Ja. Had Matten nou het roer lucht had, dan kind samen, ja, dan kind samen 2 spul gelijk worden. Cheers. We zullen het zien. Hij kan wat brekken, hè, maar die zijstraf. Hij is goed op. Ja, het best op. Nou, keertje van Pieter Jan Leijnaar. 4 om het rijden voor Verswieten. Zijstraf in het voordeel van het parcours van Bergsma. De keers is net altijd grut. Het kan zomaar 4 is gelijk worden. Even zien wat Jesse Steenstra doet. Ja. Nou, we Hij heeft het. constateren dat Jelmer Miedema achter de regen om een keers maakt. Ja, De karmaster in kwestie is toch Daniel Gielen? Ja. Nou, maar het goed weer zijn. Hoe leef we sprutsen, hè? ja, absoluut. Ja. Maar we zien hem net meer op schild. Nee. Zijn vrouw, of zijn partner, ik weet eigenlijk niet eens dat ze trouw binnen, daar hou ik me net samen mee bezig. Oeh, dit wordt een bal van Swieten op Koostra. En als hij die keers toch pakt, is het toch zoals jou hoor. Ja. De partner van Daniel Liesinger is Manon Scheepstra. Ze is in verwachting en ze is uitrekenen en hij kan er zelf hartelijk om lachen op de dag van de PC. 12 augustus. Zo is het waar. Het is Spul- toch aardig, Ja. toch aardig uitmikt. Ja, ja. Hè? Ja, ja. Het is nog net weer aan de andere kant. Menno van Swieten houdt de druk er nog even op. 4 om het rijden voor, 6 achter. Geen keert in het spul en hij mij weer opslaan. Bij Kees van der Schoot. Ja, die Ja, rekken goeie staat. keert. Kees, die lijst er mooi bij de hand. Dat is een goede keert. Nou, En hier is het spulwen. en hier is het spulwurn van het betoel van Jesse Steenstra. Ja, weer.
Nou, zien wat voor spul Maarten Bergsma uit Perkte brengt. Gabian van Pop ervoor in, Pieter Jan Leijenaar achterin. Fjouwer om het rijden voor, 6 Fjouwer voor het patoel van Bergsma. Keertje is goed. De opslag is prima. Ja. Met overtuiging binnenhellen, wat ik zei. Ja, prima werk van Maarten Bergsma. Ja, het is echt een partij. We willen wel een plotte flaters maken. Dus het is ook wat een vreemd wedstrijd voorin. Treien om een 1 achter voor Verswieten. Fjouwer om het rijden voor. Nou, Samar toch echt maar weer Fjouwer eerst een gelijk. Nou ja, net Samar, maar toch zit het op deze manier onder een touwtje onder verst. Als er nou het foutenpercentage bij Heineken, dan zie ik ben de beste komst voor hem. Want ondanks dat Gabian de 2 uur in de slide heeft, is dat kan zien dat hij net de vorm heeft van Minutske. Ja, daar gaan we weer. Ja. Ik dat jet bij het spul van Bergsma. Ja. Corné Tuninga naar Reense Pieter. Die denkt, laat ik hem derde zinnen brengen. Die sloeg niet krijgt niet een kweer. Nou wordt het een keertje. Wij zoeken weer naar Maarten Bergsma. Fjouwer eerst een gelijk, Skinner 2 voor de patoel van Zwieten. En de dit is keerts weer beter. werd van Pop de krek voor wij komen in. Witslijn terug Pieter Jan Leijenaar. Ja. Jelmer Boeten. De Leiden keert en dus maar Hendrik Koostra opslaan bij Fjouwer eerst een gelijk en een Skinner 2 vastsprong voor het patoel van Verswieten. En Koostra die maakt er een Skinner Fjouwer van terug deze bal Boeten te mikken. Ja. Het is het verhaal van het vrouwtje van Stavoren. Aan de ene kant graan binnenhalen en aan de andere kant de fruit smeten. Ja, zo is het. Ja, Hans Wassenaar die constateert even dat hij juist nog al wat holpen was door de zinstander maar al die boeten slagen. Ja, nou, Hij constateert nou hetzelfde. De vleer weer een bal uit. Ja. En dit is de record van Hendrik Koostra. Ja. Oeh, jongens. Ja, we zitten nog toch in de fase van de strijd. Dat is het punt een heel hut tellen, hè? Ja, draaien in het beslissend nou weer Ja, uit. draaien in de eindfase. Ja. In het eindspel, zie ik maar zeggen. Dan zet je jezelf toch wel heel erg onder druk, ja? Hendrik Koostra, die mag hem dit zelfs onderloeken. Matthias Steenstra doe ik even mooi. Die mikt een bal boeten en kweer. Het smiet met 2 punten op voor het zinstander. Dan, eens even zien. De keers. Wie net al te grut, hè? Nee. Nee, dat is net te groot. Dan is daar perspectief. Maar de Mat van Zwieten zien opslagkwaliteiten nou echt even uit de kast hellen. Fjouwer eerst een gelijk, Skinner size voor. Hij kan wat weg. En dat doet hij. Ja. Het weg, hij doet het gewoon goed. Maar we moeten constateren dat de vorm bij Hendrik Koostra nog altijd net optimaal is. Nee. Maar Het is 4 met Fjouwer voor ik Zwieten. noteer even, maar als de just Menno had er nog net 1 uit. En Pieter Jan Fjouwer, maar zij hadden maar zijn aan al 12 uit. Ja. En dat maakt het wel het verschil. Dat is verschil. He, Menno had ik maar 1 zitbaltje en een zongen van Matten, maar ze staan wel voor maar 4 Fjouwer. Daar komt men op van Zwieten weer. Ja, daar het van de schoten te pakken. Nou, de eerste 2 ben weer van het patoel van Bergsma. Corné Tuninga, die doet toch even mooi in dit spel van Nissen. Is het in die partij Treien Skinner eerst. In het vaardiel van Tjesse Steenstra, Reense Hiemstra en Hans Wassenaar. Ik zei, kreeg net de weerstand. Beetje, nou,
hoop je, dat weet ik net. Nee. In ieder geval die het zinstander hopen, maar ze kan er net omkomen. Bij Rjochtje de blik. Nou, toch nog een keer op Corné Tuninga, inderdaad. Want die maar eerst. En dat gaat echt boeten. Het is Ja, toch een beetje parodie op Keersenwurm trouwens Ja. dit, maar maar vooruit maar. dat hij misschien nog net opvalt. Bouke Dijkstra dat nog 3 is, maar het nog net een bal Nee, onderweg. de bal rekken, nee. Bal van Pieter Jan Leijenaar komt achterin bij Hendrik Koostra. Die kende hem mooi erbij. Maar weet er al een keer van te maken zien. Dat rede blokje komt er te lezen. 2 keertsen. 4 Mevjouwer voor het petool van Verswieten. Skinner 2 voor het petool van Martin Bergsma. 2 keertsen in het veld. De 2 kwam onder de Telegraaf nog een mooie boppenslag van Kees van der Schoot. Daar schucht Reense Hiemstra een bal 4 kweer zitten. Ja, Gabe Boppen. Ja. Als Gabe het nou in de slotfase te pakken krijgt, dan kan het ook naar beslissend wijzen. Hè? Ja, absoluut. Kweer. Hans Wassenaar maar een kweerbal. Ja, kamer ik wat moeilijk hoor. En wij zoeken naar Martin Bergsma voor dat Lietse keertje. Oeh, dat is een rotbal. Ja, die zwaait alle kanten op. Ja, ja dan keelkoord onsjen daar in het perk. Hier staan net. Of moet ik wat? Ja, het bent theorieën, want het weer gewoon heel goed opslaan. En dan krijgt die bal maar er weer nog een flapje extra mooi. En dan ben je kansloos. Ho maar weer. Nee, zit erin. Ja. Oké. Nou, succesje voor de andere kant. Daar laat je voor. Hans, ik zie hem wel. Martin Bergsma. Fjouwer 2 voorsprong in het eerst. 4 met Fjouwer achter. Voorin bij Gabian van Popta. Oeh, Hendrik. Daar hier misschien wel iets meer in zitten. Absoluut. Maar het wordt een keertje. En dus maar Hendrik Koster weer opslaan. Daar komt hij. Ja, de frustratie dript er zo stadig om wel Ja. aan bij Hendrik Koostra. De lichaamstaal spreekt boekdelen. Het is fjouwer geliekt door deze boppenslag van Gabian van Popta. Op die opslag van Hendrik Koostra. Ja, maar even een slokje drinken dan. Ja, Bouke is in Nou, eerste Bouke slag. Dijkstra de eerste en die slaat die ook boven. Ja, zo is het waar. Ja, het is het bordje 3 om hier daar al voor Ja. de Tour van Steenstra. Hendrik Koostra. 4 met Fjouwer achter. Fjouwer gelijk. Daar moet Leijenaar onder. Ja, mooi. Ja, lietse keertje. Dus wie goed op. Goed op. Ja, ze maten in de bak. Ze maakt aan de bak. Ja. Fjouwer gelijk. De keertje ben net heel grut. Nou, die ene is behoorlijk, moet ik zeggen. De eerste. Zit wel. Zie je ze? Pieter Jan Leijenaar. Voor het verdedigen van de eerste keerts. Bij die stand van 4 met Fjouwer in zijn voordeel. En Fjouwer gelijk. Ja, het die van de schoot toch te pakken. De voorin. Dat is niet eens op de bedoel van Ja. Martin Bergsma. Met mij de wetenschap dat het tweede keertje
echt aan de lietse kant is. Dus hoop doet leven, zullen we maar zeggen. Maar dit bin Ornaris wel klusjes met Menno van Zwietenbos in had. Ja, en die heeft dat nota geweldig En opslaan. die had geweldig opslaan. Want ik nog steeds 0 boeten Ja, volgens ja, mij. ja. Ja, en dat is in Juwenduitse keer een zeldzaamheid. Ja, maar het is wel de winst, hè? Absoluut. Daar komt hij maar door in. Achterin bij Paul. Ja, die daalt. Ja. Het is een echte van Zwieten. Het is een echte van Zwieten. 4 met Fjouwer, 6 Fjouwer. En ze pakken de winst bij Martin Bergsma, Kees van der Schoot en Hendrik Koostra. Die gaan eruit. Die ben clear op de Rengersdaai. Dat klinkt wat hut, maar zo is het wel. Dat is Keertsen, dat is hut. 4 met Fjouwer en 6 Fjouwer. Je kan er nog eens denken bij het voetbal. Nou, een gelijk speeltje, daar hebben wij er wel vrede mee. Maar zo werkt het dat in het Keertse net. En dat betekent dat wij dadelijk op de tweede list krijgen. De confrontatie. Die wel een geschiedenis had van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra, Erwin Sielstra. Zijn Menno van Zwieten, Gabian van Papta en Pieter-Jan Leijenaar. En die skiernis die luidt net z'n 4 achter is. Die skiernis luidt in Binnenskeer, paar dagen verlien. Doet voor het eerst het parcours van der Bos verleer van Zwieten. Maar die er wel voor zwargen dat Teke Triemstra dat klassement net pakte. En hoe komt het Juwet? Wij horen het al hier van je bij. De partouren 7 en 8 betreden het veld. André van Dellen, Pieter-Jan Plat, Jurrit Ozinga. Die keert ze in het lichtblauw. Zijn Johannes van der Veen, Jorn Lars van Beem en Kevin Jordi Hiemstra. Die keert ze in een geel shirt. Om nog even weer op te komen op die partij in Sievers. Er zit genoeg tussen. 66 punten voor het betoer van Menno van Zwieten. En 46 voor het betoer van Martin Bergsma. En ze hebben zichzelf de das om die een tot 13 boeten slagen te zien over het betoer van Menno van Zwieten Fjouwer. Ja, dat is precies. En ze gingen ik met 2 boppen slagen en die oren 6. Nou, dan is het wel verkleerd. Hè? En het je het meest nooit 3 in je voorsprong. Dan jou is het voort. Het weet je trouwens bij Tjesse Steenstra die Fjouwer om INF mee, want het hier toch op een size. Ja, 6 Fjouwer. Oké, dan is het Fjouwer om IN. Nou, dan moeten we constateren dat Steenstra, Hiemstra en Wassenaar net in de problemen komen in deze eerste omloop. Ja, dat komen ze zeker net. En dit is het manko te volle boeten. Ja, echt de volle boeten. Grote cadeautjes van het zinstander. En dat hij zo goed binnen als dat Steenstra, Hiemstra en Was naar binnen, dan weet je dat je er kansloos in. Absoluut. Hans Wassenaar pakt eerst even de bal die toevallig bij hem komt in het Torenperk. En ging gelijk achter de eigen bal, want het is wel heel bijzonder. 2 keer. ja, geweldig. Ja, prachtig. Dat kun je alleen om laten zien natuurlijk. Mooi is dat. Ken je de Royce Mighty van Nee. Pieter? Pieter? Nee, Nou ja, nou nou wel. wel. Hop. Ja. Ja, even lekker onderstappen. Hans Wassenaar. Ja, is een Sam mooi voor hem krijgen. Ja. Dan ben cadeautjes. Nou, die hebben ze nou al lang gehoord. Ja, in u pakt, hè? Ja, het is een vervroegde Sinterklaas. En zo is het hier Fjouwer om in en Skinnefjouwer. Het is net een partij die dus op het puntje van de stoel brengt. Nee, absoluut niet. De verschil met de groot gaat. Ja. Dat is,
Jammer, maar het is zo. In die oorpartijden wordt de slatten omstreden. Ja. En, Nou, skiërsjochter Wierstra. Ik zou zeggen, lang genoeg aan de warming-up gedaan. Door, keert ze. ja. Ja, hij komt in beweging. De skiërsjochter dan, hè? Ja, ja. Ja. Ja, Ja. hij zal het even melden. Ja. Van Dellen naar de opslag. Maar Pieter Jan Platte, Jurrit Ozinga. De lichtblauwe formatie en de gele formatie. In de personen van Jorn Larsson-Beem en Kevin Jordi Hiemstra in het perk. Reense Hiemstra pakt via een onderhandse retourslag op de boven. De keerts en daarmee een size neer vastsprong. Fjouwer om een skinner size. Dit is ik een partijtje van Sammerkleer. Sammerkleer. Jongens, zo langer werk gewoon maar aan en uitklaaien dan dat ze op veld zien. Ja. Tjesse. Mooi skroeier. Maar die krijgt, Die komt net om daar. krijgt iets te betiet, de groen. Nou, dan mag die weer. Is beter. Voorin bij Bouke. En Pieter, Reense Pieter. Ja, prima ja. Het is een uitermate betrouwbare kracht op de bob, Reense Hiemstra. Absoluut. Maar ja, zo kom ik mooi recht op Ja, de mannen. dit denk ik nog niet eens. Dit is ook appeltje uitje van een keer. Ja. Het shit net. Dus kom maar de boemel aan en dan staat er een grote hoorn en die zegt kom maar. Ja. Ja, de ben weglos eindelijk. Maar die partij Leiden Keerts. En de eerste 2 punten komen aan de Telegraaf voor de parcours van André van Dellen, Pieter Jan Plat en Jurrit Ozinga. Terug is de retourbal van Van Dellen. Nou, zijn dat hier nog... Wat gaat dat kweer? Nee, dat gaat net kweer. Nee, Nee. dat gaat keurig boven. Dan is Goed zo. 4 4 miljoen. in het voordeel van het parcours van Jesse Steenstra. Geen enkel probleem in deze eerste omloop. Als je naar Jurrit Ozinga, maar zijn opslagbal. Achterin bij Kevin Jordi Hiemstra. En dan kun je Jurrit zelf weer retourneren. Dit mat er gewoon in, Jurrit. Dit is matig retourneren. Jurrit is hier van de oude squallen heeg op achterin. Ja, de Sjouke de Boers Ja. van deze wereld. Maar hij weet ik dat ze het niet net al hier voorslaan. Voorslag. Nou, dit gaat echt... ja, je wensen echt maar dat het uit is, ik maar zeggen. Want het gaat eigenlijk nergens door, hè. Nee, dit ergens. Wat een goede turst hè, dan het Jelmer nog 5 keer opslaan en Fjouke voor opboeten. Nou ja, dat is significant. Dus, Dat is, zei het alles. ja. Hij zal gauw een cross zetten door dit weekend. Wij zeggen naar Johannes van der Veen. Die brengt de bal achterin bij Jurrit Ozinga. En met 2 handjes Oh. kun je de keers pakken. Keurig. Zo hebben wij het vroeger op keerstrain Absoluut. geleerd. Met 2 handen keren. Ja. Del lezen. Goed zo. Goeiedag, zei die komt het perk aan erin.
Ja, ik kan me echt voor de jongens ik wel denken, ik moet je wel waai, man. Ik moet je waai, alsjeblieft. Ja, En dit maakt het eigenlijk wieken op wieken mooi. absoluut. Wat maakt het keertje dan nog leuk, vreeg je? Nou ja, ik zeg het vaak, ik ben blij dat ik van de jonge partijen dat er 2 leuk binnen. En soms is het maar 1 leuk, of soms is het 1 slag. Ja, dan denk ik, ach. Je moet net even kieskeurig werden, want dan blijf je thuis. Nou, die keer die gaat naar het patroon van Van Dellen. Dan is het even jou het waar. Nou, daar gaat die. Wassenaar. Kweer. Kweer, ja. Kalaster is echt duidelijk en gedecideerd. Vier wonnen 1 en 4 in het voordeel van het patroon van Tjesse Steenstra. En daar een mooie opslagbal van Johannes van het Veen. Die trouwens goed pakt wordt daar voorin terug Pieter Jan Plat. Ja, Hans, hij wist er eigenlijk wat ondertrokken. Maar Ja, dat maar doet hij had heel hem knap. gilden, ja. Ja, dat doet hij heel netjes. Heel mooi. Nou, bij de 6-2. 4 van 1, 6-2. Zo, Ja, de Pieter Jan. even hier die houdt hij bij de ankels waait trouwens. Ja, hè? ja, ja. Dat doet hij net verkeerd, Pieter Jan Plat. Oh, de 6-2 voorsprong is van Sint-Petoer. Hij weer net meer een afsluiting erop van Beem. Absoluut net. Nou, zou dit de laatste klap van deze partij worden? Nee, het. want die Nee. kan de reis net maatje. Sjurgens, Bouke Dijkstra. Maar een retourslag. Bouke hoeft niet onder de douche trouwens. Nee, Die kan zo weer voort. Die kan de kleren zo weer omstruppen. absoluut. En Jelmer is blij dat het gebeurd is. Ja, maar die had een striemend weekend. Ja. En een liesblessure zat te zien. Is net fit. En Van Been pakt de keerts net. En dat betekent dat het een eerst vastsprong is voor André van Dellen, Pieter Jan Plat en Ja. Jurrit Ozinga. Nou, 4 miljoen, 6-2, Tjesse Steenstra. Die Maar denkt, het is maar raar. lid ik eens wat weg hier. Ja. Denk ik dat hij dat denkt. Nou, hij gooit er maar achter. Ja, maar hij is iets te Ja. vier. Nou, het cheers is Hij je die wat ik stekje. dacht. Ik liet ik eens wat weer. Hij denkt, nou oké, daarachter, achter Jan luidt iets van rond. Liet ik daar eens op mikken. André, die. Van Dellen, ik even in de war. Het is mooi weer. 4 womien, 6 jouwer. Alles in zijn voordeel. Ja, we hebben Oh, gooi die nog in je boeten. Tja. Nou, Tjesse, hij heeft het zelf toch een beetje moeilijk maken. Hij houdt hem op. Cheers. Hé, hij houdt hem moeilijk, ja. Ja. Hans maai het allemaal. Ja, En die doet het net die beter. doet het net beter. Jongen. Tja, ja, dan word je toch graag uitmaatje en dan forceer je het op deze manier. Nou, oké. Wel heel apart. Cheers het allemaal weg. Tja, dan begint Tjesse weer, ja. Het is 4 met 2. Ja, wordt je hingend. Nou, Tjesse, zijn we staan nog Oost. Ja, die is goed. Nee, daar kan Hans niet bij. Met een keerts.
Sjoggen naar de andere kant. Het is een eerste in het vaardeel van het parcours van Patrick van Dellen. Een skinnertwa in het vaardeel van Johannes van der Veen. De leidt een Lietse Keerts en die werd opslaan terug Van Beem. Jorn Lars achterin bij Jurrit Ozinga. Ja. En precies, In de bek. zo zei ze dat in Keertsen. Liek Ja. in de bek van Johannes van der Veen. En dan hing het er een skinner fjouwer. Hans Wacht naar de opslag. Bal Kweer. keert kweer. Nou, binnen de eerste 2 punten toch weer voor het parcours van Jesse Steenstra. Liet het keertje dan net geweldig. We het waar mooi, Geert. Het is nog droeg, Jan, hè? Ja. Dat zei, daar ben je al heel gelukkig mee. in dit Heel weekend. gelukkig. Ja. Ja. Johannes van der Veen. Ja, ken je weer met 2 handjes? Ja, zeker. Size pakken. Nou, dan ben ik gast weer bij elkaar. En eerst nog wel van Van Dellen, skinnersize van Van der Veen. En wij hebben Swenke rap naar de andere kant. Om die Ja. opslagbal Ja. van Hans Wassenaar en de kweerslag van Jelmer Minema mooi te krijgen. En dat krijgen we mooi. En zij is het de skinner fjouwer. Jelmer het in je voordeel. Hè. En Bouke die is er blijmoedig. Ja, die fret er net op. Nee. Nou, Van der Veen, Johannes van der Veen, die gooit hem nog maar een keer voorin bij Pieter Jan Platten. Wordt een keertslijn op een size. Kunnen we even zien wat Hans Wassenaar docht. Oh, raar stuitje, maar de bal is voor. Dat is ook weer voor. Dus dan gaan de punten naar de andere kant. Ja, een partij uitmaakt is echt een kwaliteit, hè? Absoluut. Maar dat het niveau net heeg is, dat blijkt wel uit de cijfers niet aan te boeken. Ja, precies. Ja. Ja. Ja, alweer Boeten. een. Hans Boeten. Ja, daar is hier Lien en hij is het publiek die erop zijn wollen net winnen daar aan die andere kant. Zal ik het wel, hè? Ja. Ze zult wel winnen, maar daar is het eerste gelijk worden aan de andere kant. Dat is clear. Ja. Dan kunnen we weer naar Hansie. Pss, jammer. Ja, ik heb er een keertje informatie. Dankjewel. Hoeten van André. Van André, Van Dellen, de eerste 12 weer voor het parcours van Johannes van der Veen. Niet ik als parcours ik wat heger omslaan. Absoluut, als, ja, als absoluut. Ja, zij had tenslotte een wedstrijd woning met naam. En dat zal er misschien niet net direct bij gebeuren, maar ze hebben wel woon. Ja, mijn naam woont zeer. Ja. Dat wie in het begin van het seizoen, in mei, eind mei. Ja. We zitten nu in de Heegsimmer. Je zoen het onder het waren, het zezen, maar het is weer. Nou, dit gaat er weer uit, denk ik. Ja, Ja. dit zwaait er weer uit. Jongen. En dan hing het er toch een slice. Ja. Hans Wagner, die pakt maar weer zijn bal in door het perk. Geweldig. Ja. Nou, jammer. Ja. Oeh, die zwaait heel naar binnen daar, ja. Hij is wel Mooi. weg. Het is clear. Ja, het is clear. 5-2. 4-2, zwaait fjouwer Jan. Die 4-2. maar we even noteren, jong. Hans Boppen.
Wij zetten een cross terug het parcours. Een cross terug het parcours van Corné Tuninga, Bouke Dijkstra, Jan Minema. 4-2, 6-4. Het parcours van Tjesse Steenstra 16 naar de tweede list. En de mooiste dadelijk keert om de premie of niet. Ja. Want een steentnoemer ligt in het verschiet. Dat leidt ik in het verschiet voor de parcours die nou in het veld komen. Remmel Bauma, Allard Hoekstra en Evert Pieter Tolsma. Zij keert in het peerse shirt. Jean-Paul Dijkstra, Steven Koster en Rick Minnesma in het green. En de winnaar van deze partij had een steentnummer op de volgende list. En die zit dus sowieso al in de hele finale. En wordt dan de chinstander van de winnaar van de partij van Gert-Anne van der Bos en Menno van Zwieten. Ik zou Kees een hele partij van tevoren nu tekenen. Ja. Alleen nog, Het maakt nog even. het mag nog even gebeuren. Ja. Het zou samen kennen. Ja. Van de Veenboeten. Jorn Lars van Beem onder de opslag bij eerst een gelijk en een fjouwert waar vastsprong van Sint-Petoer en een heel iets skieterig keertje. Bal zwaait van links naar rechts en ik geef er dan toch een uitdek en dan is het fjouw gelijk. Is de partij der volslaan in liek weg. Ja. Ja, jong. Ja. Ja, ik wel even. Nou, we bieden hem even een stilstaand beeld gewoon. Is cameraman het even met oren technische verplichtingen. Dus, maar het is te volgen, want wij zeggen goed, Jorn Lars van Beem Zoals jou. retourneert daar in het perk en op 6 voorsprong komt. En de horenpartij is, zoals gebroekelijk in het keertsen, nog altijd onder het inslaan. Dat betekent dus dat je op zo'n keersdag skoften nou ja, eigenlijk helemaal niks zitten te zien. Dat is irritant. En daar kan boer dat voorkomen, juster. Er is ruimte genoeg om in te slaan. Er is een veld, er leidt een perk, er leidt een opslag op 30 meter. Je kan het veld in komen, het wedstrijdveld in en direct los. Dat giet Hendrik Swering, de skiertjuchter van Tjenst, een van de 4. En die stiert nog een paar opslagballen in het wedstrijdveld om in te slaan. Maar ik vind het een fantastische gedachte van Joop Dijkstra, consorten van Keersvereniging Oostergo. Doch dat maar, want dit griemt ik maar weer terug. Ja, maar zo staat het ook in het reglement. Hè? Als de eerste keertje in het veld is, dan moet je ze nog 3 minuten niet slaan. Dat Ja. is gebeurd. Ja. Maar er is net mens iets daar aan hard. Nee. Het is eerste gelijk en 6 gelijk daar in het perk. Hiernaast André van Dellen versus Johannes van der Veen. En het is Johannes van der Veen uit Pietersbjerm die de bal naar het perk daar brengen mij. Tussenin, ja, daalt rap. Kevin Jordi. Ja, geweldig. Ja, keurig, ja, keurig. Stoer. Kevin Jordi Hiemstra. Prima retourslag van Orde Boppen. Zorg ervoor dat zien Petoer voorkomt. Maar spillend eerst. Zit ik het niet met me zetten? Ja. Zit hij bij een peel? Ik ben. Ja, maar dat is hartstikke fijn. Alsjeblieft, neem je wel voor wie je Ja, nee. Ik wist net hoe volle meester die wie. Ja, nou, de cameraman die is even wat toestel. Echt belangrijk. Ja, ik ben meer niet erger die onder het lang inslaan, Jerk Wol. Om mij heen.
Wat zal gebeuren? Ah, doe je het, hoi. En dan mag Paul Diestrijk nog even hier opslaan. Nou, het is toch beskamsam, jongens, wat hier gebeurt. Maar zo'n skiersjochter, die zit erbij en kijkt. Wat is dit dan in hemelsnaam? Ja, nou zei hij van nou jongens, jongen, alsjeblieft zo goed wezen willen om te beginnen met de partij. Dat is ongeveer wat het is. Storend amateurisme. Nou, ik ga eens op mijn klokje doen. Krapen en een kwartier. Een kwartier inslaan. Ja. Nou weer de gewoon omheen van Remmel Bauma. Uitstekend dat we losgaan. Nou, Boeten van Remmelt, Twageliek. Patrick van Dellen, Boeten. Speel op de eerst, Fjouwer 2. Of André van Dellen uiteraard. Van Johannes van der Veen, Jan Lars van Beem en Kevin Jordi Hinder. Hebben het initiatief wat te pakken op deze manier. Dat is een prima zitbal. Ja, ja. Achterin. Op Rick Minnesma. Bobber.
beneden. Ja, en daar wordt de trui om hier forceerd. Terug op het toer van Johannes van der Veen, Jorlaars van Beem en Kevin Jordi Hiemstra. Van Dellen, Plat en Ozinga pakten het eerste boordje, maar matten nou in de achtervolging. Minstens naar boeten. Ja, dus is het leuk. Ja, ik blijf hier wel, maar...
Een ferme boppenslag van Jorn Lars van Been zag het ervoor dat hij, Marcie Maarten, Johannes van der Veen, Kevin Jordi Hiemstra een fjouweromme hier vastsprong nemen. Zijn André van Del en Pieter Jan Plat en Judith Ozinga. Ja, die pakt het eerste bordje, maar dat is het dan. Ik wil ambitie. De rest gaat al je de oren kant uit naar het gele kamp. Insiedig is het echt wat aan het worden in de partij tussen Remmelt Bauma, Allard Hoekstra en Evert Pieter Talsma. Die pakken een spul vastsprong. Zijn Paul Dijkstra, Steven Koster en Rick Minnesma. Aan die kant rint het bepaald nog net soepel. Dus, maar dat zit nog iets meer in de beginfase. We spotten hem even. Oké. Nou, had ik dat al hier zoals besjoeg een beetje oereigend. Dan constateren we dat de eenzijdigheid op dit hele veld onder tas slaan is. André van Del en Pieter Jan Plat, Judith Ozinga staan op het punt om mij 4 om hier achter de komend zijn. Johannes van der Veen, Jorla Lassabé met Kevin Jordi Hiemstra. En aan de andere kant Remmelt Bauma, Allard Hoekstra en Evert Pieter Talsma. Steen Soenje Sezemai en spul in 6-12 voor op het punt om 3 botjes te pakken. Maar dan is dit nog eventjes een aardig succesje. Wat ik constateerde van Paul Dijkstra. Die het Evert Pieter Talsma erachter in het perk nog even te pakken had. Dus dat nog even zoals jouwer. Maar ja, dat ben ik te betoeren die het op en Del gaan in de ranking. Hè. Dat betoer van Ja. André van Del en het betoer van Remmelt. Ja, die zweven wat. Dan de eerste klas, haardklas. En altijd in het laatste stukje. Dus daar mag ik net de volle verwachtingen van hebben. Dat is weer. Paul Dijkstra achterin naar Evert Pieter. Maar wat doet Evert Pieter? Oh, die maakt het er een keer van. Ja, Rick, kind nog een keer. En dan is het de stuit neffens mij. Ja.
Komt derde keer te lezen. Niet meer mooi. Is het jongen hebben? Ja. Is het jongen? Eerste blauwe peel. En links de blauwe peel. Eerste blauwe peel. Ja. Oké. Ja. Als je er bereikt kijkt, achter je. Ja. Oké. De eerste rij zit, er zit niks Ja. tussen. Ja, ja. De eerste blauwe peel niet. Idee. Ja. Ik heb straks lang al tekent, dat komt. Ja. Dan wordt hij maar even in beeld. Dan Van direct, mijn boot. dan direct erbij halen. Teken op tilt komt, dan pak ik dan wel even. Ja, ik zie op monitor hoor dan. Ja. Nou, toch een size gelijk. Ja, net al heel. Zat denk je het is strijd in de eerste in het vuur er wel zo wat uit. En dan gaat dat toch net goed. En daar is het Van Beem aan de andere kant wel Die die poppen slaat. boppenslacht. Dus het is spulend de eerste hier in de partij tussen Remmel Bauma, Allard Hoekstra, Evert Pieter Talswijn, Paul Dijkstra, Steven Koster, Rick Minnesma. Remmel Bauma nou opslaan mooi. Het liep erop draaien om hier te worden, maar het is nog size gelijk. En dan zien we zien wat er nou gebeurt. En dan met Steven Koster, ja, die maakt er een hele goede keers van. Is er alle mogelijkheid om toch weer wat in de partij te komen. Spul om het eerst is het er. Aan de kant, Johannes van der Veen, Jorn Lars van Beem en Kevin Jordi Hiemstra. Ja, die hebben eigenlijk geen enkel probleem met de zinstanders. André van Del en Pieter Jan Plat en Jorrit Ozinga. Het is de 4 om 1. Dus wat dat onbelangrijk denk ik dat er geen verrassing meer uitkomen kan. Ja, we zwaaien er even heen. 4 om 1 al jaar in het vaardeel van Johannes van der Veen, Jorn Lars van Beem en Kevin Jordi Hiemstra. Maar wij zitten nou even de blik op Paul Dijkstra. Die deze prima keert, die het slijn is. Toch Steven Koster verdedigen niet mooi. Achterin bij, ja, daar bestond er toch even Pieter. Ja, dat dat gaat is niet clear. lukken. Dat gaat niet lukken. Hè. Dan is het toch de 4 vooruit, hè, die Ja. achterin zijn. Dat is juist vaak. Ja. En in Stefan Trij omeneerd werd het alles kein van hier. Ja, absoluut. Met wat volstrekt in de lijn der verwachting lag, werd het spul om het eerst. Iets langer steenbruggen, zei het even Pieter. En daar had ik gelijk hoor. Dan moet je dus net te vlug in die bal komen. Want Paul Dijkstra is een hele toeke opslager wat dat onbelangrijk. Deze bal komt voorin bij Allard Hoekstra. PC-kening, jongetje. Nee, net jongetje. Dan is hij te oud. 2018. Ja, 2018. Ja. Hoe zou die in PC-café zitten? Prima bal van de Franse te Farinse. Nou, ja, Paul Dijkstra nog even mooi. Tja, Er wordt nou wat doorknoeid. ja, er wordt wat oppoedeld, Jan, hè? Ja. Daar heeft er een dagtaak al, hè? Ja, nee, maar het valt op. Partijen die het niks voorstellen, een dikke 20 boeten. Dan kun je wel zeggen, ja, maar het rekken niet. Nou, het is wel een onderdeel van de partij. Hè. Zeker. Nou, dit is naar Paul Dijkstra dan. Even Pieter achterin. Rick Minnesma op de boven. Ja, dat doet hij heel netjes. Ja, Daar dat ben wordt ik net in vol meegaan. vloer. Johannes van der Veen. Op Pieter Jan Plat. Ja, die pakt hem. Ja. Dan zwaaien we. En zien we naar Steven Koster. Plat voorin. Ja, best goed opslaan. Ja, best opslaan.
Onkomend talent uit Tjom. Woon een Perivalin. Ja, op miraculeuze wijze de Freulenpartij. Voor Tjom. Zo. Jurrit Ozinga kind ook achter de regen om. Er bent toch nog een aantal keer Ja, die dat absoluut. beheersen. Dat valt me het wel op, Jan. Ja, absoluut. Ja, en dat is een... Ja. Het is wel leuk als je dat kennen. Ja, het is... Oeh, dat cool square zit er net. Nee, dat is... Jawel, ja, dat zit kweer. Bal van Allard Hoekstra. Nou, dan zeggen we even naar de overkant. Daar moet Van Beem opslaan nou. Jorn Lars. Ik al oud Freulenwinnaar namens de Riep. Ja, dat is prima de toerslag. Jorn, Lars en Rick ben veilig de jenneren die dan in het grote spul komen. Hè? Ja, Steven de ringen van. en Jorn Lars ontwikkelt hem heel goed dit hier, vind ik. Ja. Hij werd volwoeksen. Het zien bouw mooi natuurlijk, zijn fysiek mooi. Dat is echt wel handig. Dat het hem in de jeugd een protte vertuten dienen. Ja. In de jongens van 14 en 16 Ja, kan dat absoluut. natuurlijk heel bepalend wezen. Maar dat verschil valt hier wat bij. Maar het is goed dat je... ja, hij maakt het... zijn fysiek helpt hem enorm mooi. Ja. Ja, die zwaait eruit. En kweer, ja, dat is wat hij zwaait. Ja, ja, je kan de handel omheen van André Ja. van Dellen, maar Ja. het is echt goed. Hey, deze bal die kan Steven Koster net voorbij de keers krijgen. Dat betekent spul om te eerst in size shower. Nou, aan de andere kant kunnen we ook zo opmaken van de street tussen Ja, Van der Bos en Menno van want Smit. daar gaat het toch uit waarschijnlijk. Nog 4 puntjes in principe. Kevin Jody. Ja, weet nog eventjes. Ja, is Hij is voorbij. Dat is 4 miljoen in size 2. Nou, dan stiert het parcours van André van Del en Pieter Jan Platen en Jurrit Ozinga op het deer. Ze pakten mooi verven het eerste bosje. Maar dat wie ik dan alles wat er onder de drang nog uit kwam. voor. Zo, hier is het in dit perk even spannender. Want dan is er een opslagmisser daar van Remmelt Bauma. En dat zorgt ervoor dat het spul om het eerst in size gelijk wordt. Ja. Dan kan het examen spul in gelijk worden. Ja, Westside gelijk. Westside gelijk, ja. Ja. Nou, we zullen eens even zien wat als eerste onbar komt. Ik denk dat dat Van Dellen is. In het perk Rjoks, ja, die hebben we te pakken. Daar komt André met zijn bal achter. Oeh, die bleef het heen in. Maar Kevin Jordi kan geweldige daar een keers. aardige keersformatie. Dus een beetje skeppen onderhoors en dat doet hij prima. Dat wisselt bij Kin naar Remmelt Bauma. Spulend eerst voor, size gelijk. Koster aan de hege kant. En dan maar Daniel Isiger als karmaster. Ze of die bal over de lijnwedstrijd, ja of nee. Hij is gedecideerd een soort van nee. Het wordt een keert. Nee, Ho, daar ho, het ho. keert zo'n merker bij, Ho. bij de grote Isiger, zal ik maar zeggen. Daar ja. Nou, Geert de Hoornetje nog en met kleer. Ja, dat zou je denken, Jan. Ja. Wij volgen hier eventjes Johannes van der Veen. Wat die wat opslaan op 4 miljoen in size 12 voor in een behoorlijke keert. Hij zou het uitmaatje kennen. Brengt hem achterin bij Jurrit Ozinga. Ja, Zit bal is prima. Ja. geweldig. 1-4-12 size, dat is wat wij noteren. En dan is het betoel van Dellen uitskerkel in 4-12 size. Ik zal hem even goed noteren. Dat betekent dat Johannes van der Veen, Marcie Maat en dadelijk zijn ontreden maatje in het betoel van Tjesse Steenstra. En dat is dan een partij om de premie of niet. En dan, Jan, zees ik, komen we daar aan, wat misschien wel... Nee, dat is gewoon de partij van de dag. Absoluut. Samen we het toch maar betitelen. Ja, Wij absoluut. zoeken naar de eerste partij op de tweede lijst. Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra, Erwin Schielstra, Sjen Menno Verswieten, Gabian van Popta en Pieter Jan Leijenaar.
Die bal. Oh, ik moet even een keersbal. Ik moet even. Nou hek hem er weer. Ja, nou hek hem. Ja, nou ja, het is nou clear. Zo. Ja, dat is. Want ja, het is simpel als het betoel van Gerhard van der Bos dit weer te winnen. Het teken zijn punt en is dan toch gebeurd dat weer Werd we hier al een een paar week dagen even voor zitten. zitten. Ja, absoluut. Maar genoegen overigens Ja. en wij doen dat graag. Maar Stukje historie. Hè? als er een stukje historisch kunnen worden Ja. op dit prachtige historische Ja. veld, Ja. dan zou dat werkelijk helemaal precies in het plaatsje passen, toch? Absoluut. Wij zijn zeer benieuwd. We zullen deze partij op een voet van je volgen. Gert-Anne van der Bos en Menno van Swieten. En nou, je kennen de kwaliteiten van collega Jan Braaksma, die hoort alles bij. Dus wij zullen de statistieken en alles doorlezen in deze partij. En je meenemen in de street van Teken Triemstra. Om dat ene punt dat er nog skiert van de toppositie in het ivere keertsklassement. Dat klassement dat zo'n 8 september 1990 in handen is van Piet Jetse Faber. Die het overigens ekfjouwer partijen nodig hier om die laatste punten bij elkaar te krijgen. En we hebben het vaker verteld in deze dagen. Als Skuul hier belooft, als het mij passeert in het puntenklassement, dan kom ik en dan neem ik Blommen mee. En Hotsenskul, de grutte Hotsenskul, de lange uit Haas, die dier wat hij belooft hier. Hij moest er een paar keer vanuit de bloemist. Want alle keren als Piet Jetsen het dan net hellen, dan stier Hotsen mij een bos bloemen. En ik ken net de aard, maar volgens Jan wie het mooie vrouwen Ja, die, nee, maar die ik- bloemen kregen. Ja, absoluut. Ik ben wel regelmatig. Ik kan wel maar- oppassen wat we nou zeggen trouwens. Maar goed. Nee, maar ik kwam wel eens in Moriaanstritten bij Hotse School thuis. En dat vond ik, ik vond het een van mijn helden. En dan kreeg je het door alles. Hè, hoe zien, nou ja, de waar we zijn, hij nam wel eens in je te vallen. En dan zei hij, Braaksma jongen, ik had er niet eens centen voor. Nou ja, en dan denk ik, wat is die weer niet? Ik heb het nooit mooi maken, dus we lieten het als verhaal, maar als verhaal. Maar hij zei dan ik ging dan op het fietsje naar het veld toe en een boot bloemen met. En dan 3 keer niet en dan zag ik niet de lelijkste uit. Dat snap je natuurlijk wel. Nou, dat vond ik wel leuk. Ja, dat is een prachtig verhaal. Want Keertsen is ik verhaal. Ja, Keertsen is verhaal en er zit. Ja, het is een Keertsen is. Daar is hij. Ja. Is een spel wat je wel wat geduld voor hebben, maar soms. Maar ach, als je er op veromsjoggen en op ja, dan zit het boordevol van dit soort verhalen. Nou, dat we op 8 september 1990, dus raak voor Piet Jetse Faber. Wat het mij net mist, wie het 3 minuten of fjouweren op die wat donkere dag in september. En nou ja, Hotse Skuul die hield dat record in hand zo'n 26 augustus 1962. 28 jaar had hij klassementsleider geweest. Hij nam het dan weer oer van de al even legendarische Theer de Sielstra. En we kregen daar vragen over, hoe zit dat dan precies? Waar gaat nou al die punten bij houden? Waar wit dat al hier nog? Ja. Nou, ik zei dan zullen wij dat nou even via Jan Braaksma vertellen. Want nou wist precies hoe dat gaan is met de punten. Want je hebben de boel een keer heel veel lang op een kop houden. Ja, nou het is begonnen toen ik dacht, ik ben nieuwsgierig. Ik wil altijd weten waarom. En Doeke Sielstra en Jan Rodenhuis waren de pioniers in dit geval. Maar ik ben nooit zo vier geweest dat ik dacht, alles zal wel klappen. Dus ik ben ooit in 1963 begonnen, maar ik iets wat op papier te zetten. En in de 80 jaren ben ik bij Jan Rodenhuis geweest. En toen zei ik, vertelt u mij eens een keer wat is nou de beste methode? Ja, nou, even onderbreken, Jan Rodenhuis weer de vastzitter van de KNKB. Ja. Selwek oud PC-winnaar. Ja, en die wie een man van, je doet iets of je liet het. En het maakt wel goed. En ik ben 10 keer ongeveer bij hem geweest in zijn flat. En de laatste keer zei hij, het kan wat worden. En zo ben ik begonnen. En ik ben begonnen bij het begin. En dat was 1854. Als ik het goed in de holle had, dat de eerste uitslag bekend was. En zo ben ik teruggegaan.
En ik ga alles bij elkaar scharrelen wat er weer. Nou, dat zijn er ongeveer meer dan 1000 partijen en daar heb ik een klassement van maken. In 97 hebben wij de set was met Pieter Breuker, Jan Sietsma, Jelle Takema. Ik zei de gek, Jan Doekele Doeke Zielstra, Zielstra, ja. die leefde nog. Ja. En toen hebben we gezegd, ja, daar ben ik partijen, wat doe je ermee? En we zijn tijd van Jan Reitsma, dan hier is 2 partijen op een dag. Ze begonnen maar om 11 uur. Eerst een Trolkelattespartij, maar voor jouw tour en medisch een Vrije Formatiepartij, maar voor jouw tour. Wat doe je? Tel je ze alle 2 of tel je 1 ervan? Nou, dat was een keuze die je toen maakte. En later is er zo geweest dat een partij pas telt waar als er 6 toeren op de lijst zijn. Nou, dat heeft tot gevolg gewoon dat had ze die in snits 19 punten bij elkaar sloeg. Maar daar staan altijd maar 4 per toer op de lijst. Maar het waren wel de 4 beste. Ja, en toen is er een keuze maken en toen zeiden ze nou dan tellen wij die dus net mooi. En ja, dat is arbitrair. Ik denk er wel zo naar en denk dat hier veilig net matten. Maar ja, doe maar. Goed, maar we kunnen lang en breed over praten. Er is een klassement ontstaan dat, nou laten we zeggen, tamelijk vrij van discussie is. Dit Ja. is wat het is. Dit is wat het is. Dit er elke niet in accepteert. Ja. En dus is dit het klassement. En is dus dit het klassement wat Teke Triemstra nou lierde kan als hij Ja. de punten pakt. Ja. We binnen los maar de partij. Wij hebben een opslagbal van Gert-Anne van der Bos, jongen. Voorin op Gabian van Popta. Die maakt er een lietskeertje van. En dat betekent dat Erwin Zielstra nou de bal naar het perk gaat brengen. Mooi. En ja, toch de partij van de dag. Want als hij hem weet te winnen, Gert-Anne van der Bos, mij Teke Triemstra en mij Erwin Zielstra, dan had hij het ontbrekkende punt te pakken. Komt hij op 884. Het is een indrukwekkend aantal punten. Maar meer dan 200 eerste prijzen. Jongens. Wat hebben we daar een kruisen aan de morgen hongen van de familie Triemstra. Nou. Ondertussen, en uw kamerman Abe weet dat, zullen wij dadelijk even een blik op de tribune werpen, want wij hebben te jaren gekregen dat ik de huid van Teke Triemstra hier aanwezig is, Reinder Triemstra. Je weet het, Reinder die heeft een hartoperatie gewoon in Leiden en hij is nou voor het eerst weer bij de partij aanwezig. Is Sjurgen daar zitten, links achter de blauwe pijl, naast de huid van Erwin Zielstra, Haaien Zielstra. Nog een beetje pipsjes om de noos, zo ik zei ze willen. Maar hij zit er. En wat moet die man toch echt een spanning hebben. Want wat leven ze al hier mooi Teke. De hele familie en dat wat er omheen zit. Dat is tot op het bot belutsen, zo ik zei ze. En je bent haast benauwd dat Reinder wel last van zijn hart krijgt. En dat hij dit al hier van dichtbij mooi maatje had. Maar hij is er en dat is prachtig voor zelfs. Dat gezegd hebbende is er een tweede keerslijn. En kunnen wij naar de opslagbal van de vermeeste opslager van het patroor, Pieter Jan Leijenaar. En die staat klaar voor de opslag. Daar komt hij. Achterin naar Erwin, ja, die wat onderhongers. Oeh, dat is mooi onderhongers. Ja, geweldig. Nou, hebben we het door nog eens onderhongers. Ja, nee, geweldig. Dat doet hij fantastisch. Hartstikke mooi. Twakkeliek is het. Prima werk van Erwin Zielstra. Teke Triemstra. Op 4 december van dit jaar werd hij 41 jaar. 41 jaar. Ja, ik weet wel, had ze school wie zo'n 40 toen hij in 22 nog een keer voor even incidenteel waarom kwam. Die wist ik van geen ophouden. Maar dit is een constante kwaliteit, jongens, van het jaar 2000. Ja. En wat gun je het dan zo jongen om dit klassement te pakken? Ja, hij helpt het toch. Dus. Ja. En ik weet wel. Oeh, daar zit een wel heel verdelig stuitje, jongen. Voor Erwin Zielstra. Op zo'n veld, dat verwacht je net. Maar hij krijgt hem al mooi. jongen. Nou ja, dat is nou het verschil van mijn Waasdi. Nou roegelt het hun. Nou roegelt het hun even in de meerte, hè? Ja, absoluut. Jongen. Eerst die onderhongse bal, moeilijk. Ja. In Jorgen van het 10 geval die het net goed. Deze, wie best opslaan. En dan valt hij precies in zijn handschoen. Ja. Nou, dan kan Menno Verswieten de bal weer naar het perk gaan brengen. De frustratie wie grut Arhoene Waasdi in Minneskeer bij het betoel van Teke Triemstra. Die nou verrast weer terug een zitbal van Menno Verswieten. Want er waren nogal wat Sint-Jebuursters, uiteraard, in het buurtdorp. Dit naar Minneskeer kwam weer. Op een fiets, machinaal.
De band, de jeugd, die teken onder oren nek traint. Spandoeken mooi, de sfeer wie optimaal. De eerste partij in Minnerskeer hier werkelijk dat het slietjagen. Ze keert zijn uitermate geconcentreerd en solide. En doe hier het dus mis in de partijtje Menno Verswieten, Gabi-Jan van Popta en Pieter-Jan Leijenaar. En dan heb je dan toch de smoor behoorlijk in. En dat hier teken ek. En ja, die had ik wel even een beetje leuk op zijn maat. Gert-Anne van der Bos, denk ik. Want dat weer de man die het eigenlijk verknalde en voor het joeg. Nou, Menno Verswieten, daar komt hij. Maar zijn bal. Voor hij met teken Triemstra, die is weg hoor. Nee, die is net weg, want ik ken hij nog Beste steeds bij. Beste keer trouwens. Ja. Keurig, met 2 handjes keer terug Gabi-Jan van Popta. Daar komt het witte blokje te lezen. Ondertussen, bij de buren, zal ik maar zeggen, 4 meer 6 al die jaar in het voordeel van het parcours van Remmel Bauma, dat kunnen we wel even meenemen. Want Remmel die mist nog even het perk. Nou, dan wordt het toch nog 6 jouwer. Nou, dat houden we 5 minuten meer. Maar we moeten eerst naar Pieter-Jan Leijenaar. Fijne keertser uit Ex-Mara. Een keertser die jong als hij is, dat mij verdrag doet, mij oor is, maar de kop keertser nemen wij dat. Dat ken hij heel goed. En dan moet hij opslaan. En dat doet hij achterin bij Erwin Sielstra. Erwin de 100 on. Ja, die heeft hij goed voor het jaar. Ja, het mag ik zeggen, maar we hebben dat Arone Wazi ook al constateerd. Dat Erwin Sielstra dus toch weer stadig in dit seizoen groeit is. Ja. Het is altijd mooi maar de man uit Jesterlittens. Het fysiek lit hem wel eens wat in de steek. Liskblessures, ankelblessures, schouderblessures. We hebben het al even zo'n beetje gewoon. Remmel Bauma dan, op zoals jouw vastsprong. Ja, het is binnen hoor. Die bal die gaat kweer van Steven Koster. En dan is het 4 in 6 jouwer in het voordeel van het parcours Remmel Bauma. Allard Hoekstra en Evert Pieter Tolstra. En die komen, en ik zet ze helemaal onder de lijst. En ik zet ze weer helemaal boven de lijst. De eerste hele finalist hier in Ljout. En wij zoeken naar Gert-Anne van der Bos. Wat een zitbal. Ja, razende zitbal. Een razende zitbal. Dan zie je het verniening. Dan zie je het agressie. Dat mast. Ja. Kist hem bijna van het gezicht al. Ja. Want hij weet als geen oor. Het hing het voor 70 of 80% van hem al. Ja, dat weet hij. En hij weet ook dat hij het verknald heeft. Hij weet dat hij het in Bols het verknald heeft. Hij weet, nou ja, die ging zijn premie, maar Leek Bols, het hier een punt meer was, maar dan hier teken er nou west. Maar ja, hij had het voor hun woning in Belsum. Zo is dat. In Belsum scoort hij ze er terug, in zijn tanden scoort hij ze er terug. Moest nou eens zien, die zwaait naar binnen. Hij wie in het tweede perk. Ja. Ongelooflijk. Jongen. Ja. Jongen, hoe krijg je het varken? Ja, Menno Verswiet. Die helft de schouders, ik maar een krop zeg. Ja, wat mag ik hier van deze? Die weet ik even net. Onvoorstelbaar. Het is de bal, het effect, maar het is de wien die het nog het laatste setje houdt. Is zo krijg je daar toch de punten. Het is een eerste in de skinnertwaan. Het voordeel van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Zijn voordeel is dat hij de wien in de hoorn heeft. De wien in de hoorn, man. Zie je die weg? Ja, die perk zak kwart weer te houden. En net te volle flaters, maatje. Als hij constant is in zijn opslag. Dus pakt hij de punt. Het hoeft net al die raketten te wijzen, hè? Absoluut niet. Maar dan pakt hij de punten. Maar het is natuurlijk wel heel bijzonder dat zijn huid gewonnen heeft en dat hij dan in de voetsporen treedt. Ja. Want Reinter heeft gewonnen met Piet Jetsen en Massaker. Ja. Dus maar Piet Jetsen, dezelfde Piet Jetsen die dan op het punt staat om dat record kwijt te rijden aan teken. Maar dat moet al hier nog even gebeuren. Dit is boeten. Ja, deze krijgt de zwaai net. Dan is het twaggelijk. Erwin Sielstra, mooi nee. Elke zee kiest ervoor om je net niet toe naar huis te zetten. Ja, dat is heel netjes van elke zee. Gaat er weer uit. 4-2 voor de parcours van Zwieten. 2 opslagmissers van Erwin Sielstra. Ja, Erwin mikt ik op een linker gewoon. Ja, mikt op een linker gewoon, hè. Nou, die had hem de bal weer doen, want die maakt weer. En eerst voor het parcours van Van der Bos, 4-2 voor het parcours van Zwieten.
En de tredde achterin volgende opslagbal van Erwin Zielstra. En die breekt een En werboeten. brengt werboeten. Nou makkers het die zelf wel ingewikkeld in dregen, Erwin. Want nou krijgen we eigenlijk een beetje een herhaling van het scenario in Minuteskeer. Met het eerste bordje vlot hier Ja. naar het betrof van Van der Bos. Ze eigenlijk op het punt staan om een spul te pakken. En ja, dat dan lezen lid. En nou pakken ze hier net de kans op het spul. Dat maar we constateren. Want dat je 3 keer moeten slaan, dan heb je die kans net. Nou, shake hands, zo ik zeggen. Bordje voor Van der Bos. En Zuidstra. Vierte. En Vierte. Terug, de keertje is net de grut. En het bordje is nog net verkeerd. Pieter Jan Leijenaar en Gabian van Pop de beide verkeerd. De opslagger is Menno van Swieten. Achterin. Bij Erwin. Oh, die heeft hij goed te pakken. Nou, dit CVC is het eerst van Erwin. Ja, het is het eerste Erwin. Hij vlucht kweeën. Ja. Kweeën in 3 keer boeten. Ja. Daar wil je dus net fleuren van. Het is weer gelijk. Eerst een gelijk. Nee, is het stuit. Maar dat het Riente Groot. Oud topkeerster, oud topskeersjochter. Prominent LKC-lid. Gezegend met de eeuwige jeugd, zal ik maar zeggen. Heel goed, jongen. In de 80, hè? Ja, Rink. absoluut. Oud PC-winnaar, rek. 3 keer de PC won, Zo is het. maar net koning. Nee, dat kreeg je die net van hoor. Nee. Pieter Jan Leijenaar. Achterin naar Erwin. Weg weer. Tja, nou het Erwin op nooit net al te volle goeds die maar we constateren. Hè? Nee. Had hij nou naadloos de rol van der Bos begint in de film, dan zitten we hier na je weken weg. Ja, Het is toch de rust die teken dan toch bewaard, hè? Nou is hij Maarten daar. absoluut. Die bewonder ik wel, moet ik zeggen. Maar dat is van Gert aan. Ze doen nooit mal op het veld. Dat zit net in hun. Bal zit. Ja, Ja, dan zit het eventjes in. ja. Krijgt ze de wie wel bij mij, hè? Ja, absoluut. Die oren, hè? Ja. Tja. Fjouwer 12. Of ja, skin fjouwer, sorry. En Pieter Jan Leijenaar op een ei aan de opslag. Dit jouw wel vertrouwen, hè, aan de andere kant. Absoluut. Die Ja. is boeten. Ja, en voor. Fjouwer 12 nou. Ja, we doen het. Ja, maar nou. Pieter Jan Leijenaar. Voorin bij Teken, ja, die kan rikken, die pakt hem. Ja, er zit 12 stuitje aan, even mij of net? Nee. Ik dacht dat het 12 stuit, wie eerlijk zijn. Maar Rien te Groot is op een ei. Maar de stark onwijzig om dat te ontkennen. En toch denk ik dat hij 2 keer stuiten had. Ja, ik denk het ik. Nou, 12 lietse keertjes achter elkaar lezen. Nou, Broederlijk naast elkaar. Het reden in het witte blokje. Hoe krijg je het van elkaar? nu kan Erwin heel wat goed maken. Als Erwin deze keert weer te behouden, dan maakt het hij een protte goed. We zullen het zien. Hij komt maar zijn oor in. Achterin. Ja, Teken pakt hem. Ja, Geweldig, ja. ja. Goed hoor.
Hij goed Hij heeft opslaan, nou hè? eens luisteren, Geert. Ja, wat ze wijzen, Jan. Nou, hij wie goed opslaan. Ja, hè? geweldig. Hij drukt aardig terug. Ja. Het is fjouwer gelijk. Eerst een gelijk en fjouwer gelijk. Je merkt de spanning op het veld. hè? Absoluut. Het is hier wat stiller. Belutsen niet is grut. En Gert-Anne van der Bos. Die mooi die tweede keer verdienen. Lieke grut. Of Lieke Liets, zo moet ik het zeggen. Oh, Ja. vreselijk. Ja. Ja. Ja, de spanning hier op Sonneborg is om te snijden, eerlijk zijn. Want iedereen die weet van de martelgang van Krommeleen, dat zal ik maar zeggen. Ja. In Minnerskeer mis, in Dokkum mis, dat weer wel een beetje te verwachten. Maar toch voor de derde keer hier staan om dat laatste punt te pakken. De mensen die hier binnen, die weten dat al jaar precies. En die zit op het puntje van de stoel. Want ik zit me al te vreken, zou er één wijze op dit veld die hem dat net gunt. Dat denk ik dus net. Nee. Gert-Anne van der Bos. Eerst een gelijk, 6 jaar voor. Zwaait er weer in. Ja, Erwin het hem. Ja. Hij is goed. En dan is de Lietse keert. Dan kiest je hoe gauw het omkeren kan. Hè? Fjouwer 12, dan denk je, nou jongens, er moet wel wat gebeuren. 12 van die skietkeertjes, hè? Het kan veilig net en toch. Ja. Menno van Swieten. Erkend opslager, dat mag we echt zeker zeggen. Maar dit is een opjefte voor de man van het Jarreveen. Teken voorin, Erwin achterin. Ik denk dat hij net naar teken gaat. Dat zou Dus wel. hij zal wel richting Erwin gaan. Nee, hij gaat hem al aan teken. Krijgt hem zelf weer waarom. Oh, dan slag hij hem Oh, weer. jonkje, Jongen, vis hem te jonkje. wiel waarom. Zo is fjouwer. En dan gaat het bordje toch naar Ja. het petoel van Gert-Anne van der Bos. Ja. Wat ik eerlijk zijn in de rint van dit eerst Net, net even verwacht ik nee, hier. nee. Dan pakken ze hem toch. Dat is een cruciale fout van Menno van Swieten. Ben ik bang voor. Ja. Want dit weer weer zo'n bordje. Nou ja, dit weer een minutkeer bordje. Ja, Hè? dit weer een dat, minutkeer. dat spul er net komt. En dan pakken ze hem eigenlijk vanuit de kanteling. Ja. In dit eerst pakken ze hem toch. Twa marginale keertsen Ja. die ze top pakken. Ja. En Gert-Anne, mooi geweldige zitbal. En dan deze fout. En dan maakt ze trots donderen. Menno van Swieten weer. Kijk. Gerrit. Dat is de reactie, Geert. Hè? Ja. Het is je eerste, Joert. Ja, zijn eerste joet. Ja, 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 dat zeker. is correct. Oh shit, er zit Reinder. Mijn haaien, dat is de haaien, dat is de joks van Reinder. Dat is de haai van Erwin Sielstra. Ja, die mensen kist ik een A in de kont hier natuurlijk. Ja. En dat kan ik me alles bij voorstellen. Minstens keer grote teleurstelling. Juster vrij. Ja. Hoe net teleursteld te werden, dat koe net. Nee. Maar Juster wie het echt nog even een opleving daarbij toch van hey, Ja, hij hij kan om het 12 misschien zuiver. kan. Dat wie die hè? Ja. Ze Die hadden- bal hier aan de zijkant Ja. van Gert-Anne. Ja. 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 En dan denk ik, het is ik maar mooi dat Gert-Anne daar woon heeft, wist wel. Dus dat het sterkste betoer weer. De Leidekeerts. Het is spulend eerst in een skindertwa in het vadio van de petoel van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra, Erwin Sielstra en Pieter-Jan Leijenaar zit stitkleer van zijn tweede opslag. En daar komt die machine in. Voorin beteken. Ik denk dat hij wel Ja. weg is. Ja. Ja. Oeh, dit is niet onbelangrijk. Ja, Foesje, even een Foesje van Teken. Mooi gebaar naar Van der Bos. Ja, Teken in het perk. En dan kan Pieter Jan op een nij afslaan. Spullend eerst, Skinnerfjouwer van Van der Bos. En deze Boeten. bal weer boeten, het Ja. wordt een Skinner-size. Kijk, Als ze fouten beginnen te maken, dan wordt het een dreig verhaal. Hè? ja, absoluut.
Ja. En fouten En- minder maken. Want het Van begin- Swieten die baalt nou nog Ja, van die het slag zijn begint- ja, die het begint kreeg, bij hè? hem. Ja, het begint bij hem. Nou, Keert is net al te grut, maar ja. Het is wel Gert-Anne van der Bos die het opslaan had. Spullend eerst. Skinner size. In het voordeel van Gert-Anne van der Bos. Een Lietse Keerts. In de opslag uit Mantgem staat klaar om de bal naar het perk te brengen. Is boeten. Ja. Size 2. Ja, en dan moet je dus geen bolzwadder en minstens keer de tastanden krijgen. Dus een Skinner size uit handen Jan bijvoorbeeld, of boeten slagen. Dat moet hij nou zien te voorkomen. Gert-Anne van der Bos. Speel op de eerst en size waarvoor. Ja, wat zei ik die? Bliksem. Ja, dat is wat je eigenlijk een beetje. Wat je wat vielen, zal ik maar zeggen, dat er omkomt. Zoals jou is het. Nou, het hij een voordeel. Ik denk net dat hij de raven wordt. Want ze het al Saffelen opslaan. Saffelen, glorieuze partijen. En ik, ja. Ja, maar Dus ik als word je wat misgaan. maar als je het trui om je heen pakt, Jan, Dan is het. dan deelt het al een tikje ja, uit. Hè? absoluut. Dan dorst hem zeer. Gert-Anne van der Bos. Derde keer opslaan in dit eerst. En weer is je boeten. Nou, Ja, ja. En nu? Zelf weg. Net hoe Jan. Nee. Hoe dreig je het jezelf nou maar? Saffelen. Ja, hoe dreig je het zelf maar? Absoluut. Ja, deze scheelde natuurlijk ik niks meer. Nee, net volle. Het Nee. is te volle. Maar ja, hij is wel boeten. Ja, absoluut. Het is spullend eerst. Het is size gelijk. Geen keertje in het veld. Kom op, zei Gabian van Pasma. Van Bobdaat en Pieter-Jan Leijenaar. Kom op. En dat zal teken ongetwijfeld ook Gert-Anne van der Bos zijn. Hè, die het nou klaar zit voor zijn opslag. En dit is zwaait erin. En Ja, dat is ja. een zitbal. Ja, Ja. ja, ja. Ja, ja. Verzilvert hij hem toch. Verzilvert hij hem toch. Ja, het is. Ja, dat is toch wel weer. Ja, en dan just even een goal van opluchting eigenlijk trots zo'n publiek in. Ja. Die denkt, ja, oh jongens. Ja, want dat is wat hier boven het veld hing. Van teken Harry dat punt in godsnaam normaal. Want we Ja. kunnen het niet zo. En dan heeft dit. Maar dit is voorlopig een gouden slag voor Gert-Anne van der Bos. Ja. Het wordt draaien om één. Zo, het is voor hemzelf natuurlijk ook heel belangrijk dat het nou lukt. Hè. Dus, Ja. je staat er nou weer oors, moet je draaien. En dan moet je die eerste draai ben je weer vergeten. Zo zou het matten. Hij kent dat wel. Absoluut. Dat achter hem litten. Ja. En hij zei dat tegen mij, het is wel mensenwerk Jan. En dan zeg ik, ja jong, dat is volkomen gelijk. Hij zei, het al is zo makkelijk om, dan hier ik naar volle meer woon. Dat is ik zo. Dan komt hij weer. Weer een zitbal. Nee, Nee, maar is weer geweldig nog maar opslaan. geweldig op trouwens. Maar nog krijgt dan een keertje gepromoveerd werk. En er is even wat verbale zaken richting Van Pop daar. Ja, dit leeft wel weer. En dit leeft ook in zijn parcours natuurlijk. Hè. Ja, zeker. Dat het er Wazi en in minutes keer samen misgegaan is. Ja, dat druilt nog mooi in deze partij. Dat kun je merken gewoon. Erwin Zielstra. Mooi trui om in je vastsprong. Nou. Zijn dat hij de slag ik wel wat voen had. Nee? Nee. Ja, en dan te weten dat ze draaien om in je voorste hebben, hij is er al zo'n uit. Ja. Ja. Hij moet weg. Erwin Zielstra. De eerste 2 punten in dit eerst binnen voor het betoel van Verswieten.
Die is binnen. Dat is beter. Ja, dat doet het goed. Nou, dat doet hij goed. Dan heeft ze 2 flutkeertjes lezen. Ja. Dan heeft hij dat goed hersteld. Zoals zij weet aan de oerkant, ik de green in de brigade, om zo maar te zeggen. Dat er hoeft net volle knoei te worden, want dan ze schurken eer naar de Telegraaf, 3 om 1. Ja. Dan het gaat met net naar 4 om 5 om 1, want dan wordt het een heidense put. Ja. Maar dit is wel bijzonder van de Louter Keertsclub, hè, dat ze het zo doen. Ja, dat vind ik een compliment waard. Absoluut. Want zij jouwen daarmee, nou ja, teken het podium Ja. wat hij verzinnen. Ja, absoluut. En dat is prima dien. Hier is Ja, weer we- goed, Pieter Jan. Pieter Jan had het onder opslag ik net echt, hè? Nee. Nee. Die misser van Menno, die werkt het nou. Dat wie hem, hè? Ja, het wie hem. Eerst een gelijk in size fjouwer. Ja. Dat was hem. Men om het derde keertje verdienen niet. Het is weer een lietskeertje. Het is twaggelijk. En het is 3 om 1 in het valdier van Gert-Anne van der Bos. Hij teken Triemstra en Erwin Sielstra. En Menno van Swieten slacht op. Achterin. Die bal zit. Hij is op touw. Zezen ze. Maar de skiertjochter die Het wiest. kan het nooit zien. Hier is wel enig dispuut. Dat lijkt het mij duidelijk. Dirk Wierstra, Ja, die wies nooit in. die wies naar de karmast. En dat ken ik net hoor. En dat mat hij echt, want hij had het zelf net jongen, dus hij mag erop aangaan. Er komen nog wel even wat commentaar. Ja, netjes. Tomme naar een tas en de man een klap op schouder. Ja, Ja. dat is toch... Even zien. Oh, ik denk die man die stapt op, maar ik denk die houdt ermee op. Hij pakt de bal. Ja, nou ja. Ja. Wij kennen het zien. Nee, ik heb net geen kind. In de camera zult ik net zien, hè, dus clear. Maar ja, Ik weet dat als het registreert op camera, heeft het jongen aan, wie die boeten? Ik kan even knikken maar die camera. Nee, net jongen. Oké. Dank u wel. Dan geef ik gewoon verder. Mijn man verswieten onder de opslag. Die bal is voor. Daar krijgen we wel geen discussie over. Zat er Sjen? Nee. Is hij het fjouwergelijk. 3 om 1 fjouwergelijk. Het is een cruciaal botje. Er komen nou toch oren het veld in, just. Ja, je kent ik net heel wachtje litten. Menno verswieten. Onder opslag. ja best Oh, uit, die ja. had die best uit. Ja, best uit. Ja, die had die best uit. Prima keerts. Fjouwergelijk. 3 om 1 voor het betoel van der Bos. Fjouwergelijk. Ja, wie best opslaan. Ja, hij is heel goed op. Auto raakt, deukje erin. Goed verzekerd, hoop ik. Nog eens. Lekker, tweede deuk. Ik stuur de rek op mijn hand. Ja, de keersballen vallen op de omroepauto. Altijd goed voor enige hilariteit bij de keerster Hans Wassenaar. Wij zeggen nou, ja die bal is krijg weer. Oeh, ja. Ik zou zeggen, we zeggen nou een boppenslag van Erwin Schielstra, maar die bal die shit krijgt aan de verkeerde kant van de linie wel. Dan is het toch 6 fjouwer voor het betoer van Menno Verswieten. Maar ja, in ieder voordeel het van de Bos aan de opslag. Van de Bos aan de opslag. De keerts is heel behoorlijk. Dus je zo'n ze maar wat gang voorin of plaat voorin. En je kan hem arresteren, dan zou het zoals gelijk worden. We preluderen net, we houden zo aan de feiten. Het is 3 om 1 en 6 fjouwer, 3 om 1 voor het betoer van de Bos. 6 fjouwer voor het betoer van Zwieten. De keerts is behoorlijk luid achter de middellijnen. En de opslag is van Gert-Anne van der Bos.
Maar dan maar we eerst even de spelers in het perk. Ja, die komen er nou in. Oké. Gert-Anna. 3 om hier voor, 6 jaar achter in dit eerst. Daar komt die machine in. Oh, geweldig. Tekenmat. Oei, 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 oei. Alle geluk van de wereld. Alle geluk Meer van de wereld, want meer wat van had teken. hij die bal meer veronteken. Hè? Verschrikkelijk, verschrikkelijk. En dan had hij die Pieter Jan Leijen naar een tweede Tweede die, koers. die niet pakt. En dan Nee. mag je dan de hand bij dichtkniepen. Ja, Het is voor de tweede achterin volgende keer 6 gelijk in deze partij. 3 om hier 6 gelijk. en dan looit het werperschouders En van dan Gert laat de aan. hè? werperschouders van Gert-Anne van der Bos. Ja, Die draagt het lot van teken op zijn schouders. Nou, we zullen het ook net dramatischer maar als het is. oh, het is wel een... Maar als dit... er staat een hele orenpartij als een gewoon. Ja, het is een totaal orenpartij. Hier is Tenminste, niks ik- gewoon zo. Dat Nee. viel aan alle kanten. Ja. Gert-Anne van der Bos. Ik ga bij mezelf uit. En... Ja, zit er iets. Nou, Jonkje, jonkje. nou. Dan ben je weer bij elkaar. Het is 3 om het 2. Ja. En dan kunt alle kanten weer uit weer hier, Jan. Ja, absoluut. Pas op. Zeer gevaarlijk, Albert. Ja. Ze ben hut, ja? Dus collega Albert Jensma is van een documentaire over het teken. Te zien op Friesland Doc. En die heeft wel mooi beelden te zitten. Dan zit hij voor de boarding. En dan zitten die opslagballen. Die zitten hem om eren. Dat is levensgevaarlijk. Ja, wat is dat voor? Ja, die bal is voor. Eerste 12 weer voor het parcours van Van Swieten. Is dat bleef de spanning over deze partij hing in. Trij om het waar. Nog altijd in het voordeel van Gert-Anne van der Bos, Maten. En een skinnertwa voor het parcours van Menno van Swieten. En Gert-Anne van der Bos op een ei onder de opslag. Die is net voor. Die is voorin. En die wordt verwerkt aan keer. Gabriel van Popta. Prima die. En dan moet Erwin weer opslaan. De hoop je voor het betroef van teken dat die de minarieten wat dat onbelangrijk dan een beetje achter hem litten had. Dat is heel het zien. Ja, die zit er wel in. Nou maar teken. Ja. Net ziet waarom. 2 keertsen, net heel grut. Het is 30 om 30 punten. 30 om 30. Ja. 3 om 2 en 30 om 30. Het zit dicht bij elkaar. Ja, het zit heel dicht bij elkaar. Het zijn vooral de boetenslagen van het parcours Gert-Anne die de bob uitsteken. 9 om 5. Ja. En dat wordt weer gecompenseerd door de draaien bovenslagen van het perk van Triemstra en Zielstra. Pieter Jan Leijenaar voor de eerste keerts. Ah, die waait kweer, denk ik. Ja, die waait kweer. Skin of jouwer. Komt bij elkaar, Jan. Ja, Ja, Erwin die scoort Holland eens een keer. Partij om de premie of Nere Zek los. Die gaat tussen de patoren van Jesse Steenstra, Reense Hiemstra en Hans Wassenaar. Zijn Johannes van der Veen, Jorn Lars van Beem en Kevin Jordi Hiemstra. Je begrepen dat wij ons eerst benamend focussen op de partij die het nou in beeld is.
En werd Teke Triemstra de bal bekwaam hoe de bovenrost. En die gaat tussen Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Zijn Menno Verswieten, Gabriel van Popta en Pieter-Jan Leijenaar. Het is der 3-2 in het vadiel van de parcours van Gert-Anne van der Bos. En 4-2 in het vadiel van het parcours van Van Swieten. Nou, Teke clear voor in het perk. Dan kan Menno opslaan. Achterin. Ik kan net wel, denk ik, nog maar Teke. Maar de stuit, ja, pakt hij. Prima werk van de maestro zelf. Zucht naar dat gezicht. De concentratie dript er werkelijk aan. En wat een spanning zal er wezen. En wat voor spanning zal er bij zijn huid wezen. Je maakt je haast zwargen. Ja. Hoe dat er gaat op die tribune hier op Sonneborg. Nou, zult straks zien. We volgen eerst uiteraard het keertje. Menno Verswieten. 3-2 voor het patroon van Van der Bos. 4 gelijk en Menno Verswieten onder de opslag. Achterin Erwin. Erwin rekt hem aardig trouwens. Ik weet niet waarom. Ja, retourneert terug Gabriel van Popta. En Teke Triemstra pakt hem in het tussenspel. Ja, daar is hij. Bij Pieter-Jan Leijenaar zijn linkervoet. Daar werd hij onmerkt. Fjouwer. Pieter-Jan Leijenaar. Op die stond van Fjouwer gelijk en een 3-2 even stond van Simpetoor. Klerende opslag. Daar komt hij. Voorin betekent, nou, je rekt hem net echt lekker, maar Net onvertuinlijk. Dat er net net kweek onvertuinlijk, want ik denk die shit ik Ja. nog over de line, dan is hij kweer, maar het bloot een keertje. Alles het er weer van Zuidelijk. Ja. Erwin Sielstra voor de eerste keer. Op 3-2 en 4 gelijk. Opperste concentratie aan beide kanten. Daar komt Erwin Marcinor in. Voorin bij Van Popta. Teken. Nee, teken net. Met stuitje. Tja. Ja, dan luidt er toch al lode last op de schouders van de Bos, maar ik zei ze. Maar ja, die weet net beter. Keertje is net al te grut. Het is die bal die Teken, nou ja, net goed trekken. Krijgt net kweerskeert. Gert-Anne van der Bos. Als het juist hoe gaat dat hier achter loopt. Ja, maar ja, dat is net zijn bal, Jan. Nee. Ja. Ja, van Popta boven. Nu begin we even voor naar om. Ja. We beginnen inderdaad van voor naar voren, maar dit verschil dat we op een held zitten. Ja. Het is precies gelijk. Treien eerst een gelijk. De spanning is om te snijden hier in deze partij. Gert-Anne van der Bos, daar zit Reinder, mij haaien. Ja, boeten.
En zo is er de minimale voorsprong voor het betoel van Menno Verswitten. 3 eerste gelijk, Skinner 12 voor. En Gert-Anne van der Bos weer onder de opslag. Ja, die vertrekt hoor. Jongen. Dan komt hij van Pop de werpslag, hè? Ja. Skinner Fjouwer. Ze pakken terug. 3 om hier achter. 3 om 2. 3 eerst een gelijk. En nou een Skinner Fjouwer vastsprong. Het is een kanteling in de partij. Maar de vraag is of die kanteling al definitief is. Ik denk het nog net. Nee, Ik denk het nog net. Het hoeft ik nog net. Maar de zaak zit nog stevig onder druk, ja? Gert-Anne van der Bos. Voorin. Ja, goed gedaan toch. Erwin. Even de handjes naar voren en de roegelt de baltjes in. Oh, en het is goed handig werd dat we toch even in een voordeel zetten. Oh, dat doet. Of maar we daar Rink de Groot. Nee, daar komt een karmaster van de andere kant. Clear. Je zoon zegt Cincy komt erbij, dus Het wordt iets lichter, hè? ja, het wordt iets later. Het wordt een tikje aangenamer voor u als volger. Wat wil ik maar de winterjas aan. Ja, dat Erwin bedoel Schielstra. Een beetje Tuskenische bal. Oh, Gert-Anne. Hij is er toch in de hand. Ja. Letterlijk in de hand. Hij zit hem er terug in. Ja. Ja, even de holle scoorzie. Tomme, ja. Ja. Er komt een Tomme. Dat snap ik. In het Orenperk pakt het betoer van Jesse Steenstra op gelijk. Maar een zitbal op Jorn Lars van Beem van Jesse Steenstra. Het eerste bordje. Pieter-Jan Leijenaar. Voor de eerste keers. Dat liep het mij voor, ja. Ja. Nou, Fjouwer 12. Tweede keertje is een hele dikke, die moet er hinnen. Menno Verswitten. 3 is een gelijk, Fjouwer 12 voor Sint-Petoer. Het verschil is minimaal. Die bal die Ja. zwaait eruit. Het is helemaal gelijk. Fjouwer gelijk. En dat maar die dikke keer. Ja, maar die hele dikke keert, hè? Ja. Nou, volslaan Liekwicht. 3 is gelijk, Fjouwer gelijk. Daar zit het op de Telegraaf te lezen. En Menno Verswitten weer onder opslag. Achterin Erwin Sielstra. Ja, die pakt hij goed. Mooi stuitje. Liets Keertske. Het is weer een spannend eerste keer. Dit is wel een spannend eerst, Jan. Ja. Dat zit echt als een touwtje aan een convers, Jan. 3 is gelijk, Fjouwer gelijk. Een hele lietse keers en Pieter-Jan Leijenaar die mij de bal opslaan.
Ja, de die teken te pakken voorin is de size van het parcours van Verswieten. Toch deze zitbal van Pieter Jan Leijenaar op Tekentriemstra. Dan laten we een zwieren last van Gert Anne. maar Wederom. Size jou erachter en een Grote flutkeerts. Ja. Het stelt helemaal niks voor. Maar er is een blokje waar hel. Ik zou zeggen, ik ben die keerts kwijt. Maar ja, daar ongeveer weer. Ja, zeg maar nou. Dirk Wierstra, ja, zeg maar nou. Dat markeert net een proton, denk ik. Daar laat die ongeveer. Ja, best op. Best op van Johannes van der Veen. Zitbal. Het is daar een eerst in het voordeel van Jesse Steenstra en Twaggeliek nou. Maar we pakken toch. Wenden de blik naar Gert Anne van der Bos. Onder opslag. Bij deze stand van Trijen eerst een gelijk en Sais Fjouwer in een Lietse keerts. Ja. Nou is er weer discussie over wat er gebeurt. Hij zou het dat Wat? hem op een poort kreeg. Hij Slaat van hem een zelf hand voert voor. Ja. bij Van Popta, hè? Ja. Maar keurmeester en skiertjochter wil hier niks van weten. Nee. Die willen er niks van weten. En dan zult ik wel net zo wijzen. Dan Hij zal het wie zo best op. wezen. Hij wie wel best op. Daar markeert er niks aan. Keert weer het liedje gewonnen. Ja. Fjouwer om het rijden. Het hing het er gewoon. Ja. De arbitrage had beslist. We krijgen vast zo'n scenario. Kijkelijk is hard ze fjouw keer. Dat in Zuid-Beren met verdikt komt. Dit er net uit, Jan. Nee, maar Gert Anne van der Bos. Voor. Ja. ja, ja, ja. Ja. Je moet forceerd worden. Ja, hij moet nou wel. Ja, dat is wel het wut, ja. Het Ja. moet nou wat forceerd worden. Ja. Gert Anne van der Bos. Fjouwer om het rijden achter. Skinder 2 achter. En hij moet wel opstaan. Die waait er wel in, hè? Ja, ja. Twaggeliek. Dat had hij maar die oren ik vast in gedachten hoor. Maar ja, het Ja. moet even lukken, hè? Ja, maar het krijgt het slinger ook even krijgen. Ja. Het is Twaggeliek. En Gert Anne van der Bos moet je op een nij opslaan. Ja, Ja, waar is dit bal? En hoe lang had hij dit al dienen? Hè? Van de titel dat het de Vreule wint. Maar hij holp het. Ja, In dit Gert aan de Van der Bos. dit is hem, hè? Ja, dit Dit is hem ter voeten uit. Ja. Dit is hoe hij keert, dit is hoe hij opslacht. Ja. Dit is hoe het vreselijk misgaan kan, maar dit is echt hoe vaak het heel goed gaan kan. Absoluut. Zijn Nou. eerste winst in 2000 zoon in Haas. Ik Ja. zou het nog voor me. Maar Chris was naar achterin. Ja, Nou, inderdaad, maar eens ja. voorstellen. Daar komt hij weer. Deze die ja, zwaait rek in. Zwaait rek in, ja, zwaait rek in. Jongen, jongen, jongen. Die maken wel een heel erge slinger. Ja. Nou, Zie wat een suppostje is hier. ja, dat zit hem nou mooi. Dat zit hem nog mooi. Nou, zo is het waar. Ja, alle kongens op. Alle kans op jouw eerste gelijk, toch?
Zo begint hij maar een boetenslag en staan niet in het zet dat ik terug. Zet dit weer recht, ja. Ja, het bleef een onvoorspelbare keerster. Daar komt Gert-Anne van der Bos, zwemmersje in omslag. Ja, die draait er echt in, maar die gaat boven. Ja, die gaat boven. Gabian van Popta. Ja, hij krijgt op die te pakken. Ja, hij stapt goed in, hè? Ja. Op die instapt, precies op die instapt. Zoals Fjouwer is het. Fjouwer om het rijden in het vadiel van Menno Verswieten. Zoals Fjouwer in het vadiel van Gert-Anne van der Bos. Die het weer skoften aan de opslag Ja, zit. absoluut. Even zien ze al wachten wat er met Tjesse in opslag gebeurt in het Orenperk. Ik het boeten. Nou, zoals Fjouwer. Gert-Anne van der Bos. Weer aan de opslag. Daar komt die machine oor in. Die zwaait helemaal voor het ja. Dan forceert hij hem op zoals Fjouwer. Jouw zitbal. Fjouwer zitbal. Ja, het is een partij op het puntje van een stoel. Sowieso al, door de spanning die erop zit, maar door die extra lading die hier op deze partij zit, constateren we dat het publiek werkelijk, nou ja, Ja, dan op mag het het puntje haast nooit mooi. Nee, dit maakt je net maar. Nee. Dit is een zeer bijzondere partij keertsen. En hoe het oorrint, het Net is niet in wit. nevelen verhuld. Ja, net niet weet het. 8 zitbal, zo'n boeten, het is... Ja, En kan je het niveau nog verst houden? we zullen het zien, want hij komt alweer voor zijn opslag. Gert-Anne van der Bos, ja, die zwaait eruit. Ja. Nou, zo begon die krekdek. Ja, Daar is er een minimaal verschil in het vadiel van het parcours van Van Swieten. En Tjisse pleert maar wel eens een zitbal op weer op zijn zijgelijk. Dat is de tweede keer. Ja, Ja. Het doel van Tjisse, Steenstra, Reense Hiemstra en Hans Wassenaar, die had een speelvastpronaam. Sint van der Veen, Van Beem en Hiemstra. En Gert-Anne zit weer klaar voor de opslag. ja. Ja, nou, Nou zeg ik toch een touw bewegen. ja, Nou ik. ik. En nou het een skiertje achter het woltje aan. Ja, hij zei ik zou het touw springen. Ik neem hem oer. En dan zei het Erwin Zielstra, hij slaat erop. Ja, Ja, dit is een discussie. Ik ben het maar de skiertjochter in is dat die bal op het touw weer, want dat spat wel een 20 centimeter omheeg. Dan is de vraag, had hij erop slaan, ja of nee? Daar wordt nou over gediscussieerd en volledig gediscussieerd. Maar skiertjochter Dirk Wierstra. En die wil er niks van weten. Maar teken hard vast. ja, wat staat op de camera? Dat, Ja, maar ja, we hebben geen herhaling. oh, nee. Wij zouden graag willen dat we herhalen kunnen, maar dat is technisch te volle vregen van zijn livestream. Maar hij slaat erop, ja, en dan zou de karmaster hier, dus Johan Spaan, ik nog steeds kennen had hij er al op net op slag, maar ik weet net dat hij dat jongen had, want hij doekt ik voor die bal en hij had dat net constateerd. Maar de discussie hoort nog even aan bij skiertjochter Dirk Wierstra. Van der Bos erbij, teken erbij. Ja, kom maar. Skiertjochter, informeer even. Wat, docht hij dat of docht hij dat net? Hij gaat naar de karmaster nou toch voor nader overlis. En dan had er slaan. Het hij erop slaan is de discussie. Karmaster weet het net. Dus kan de skiertjochter niks hoort van als de beslissen wat hij zelf jongen had. En dat is dat die bal op het touw weer. En nou binnen Rapen echt geer, ja? Ja.
Ja, dit is een discussie. Het hij erop slaan, ja of nee? Wij kunnen het je net in herhaling zitten. De technische middelen bij zo'n livestream binnen daarvoor net onwijzig. Maar de scheidsrechter is toch helder. Hij gaat naar de karmaster. Die zei, Jo, had hij erop slaan? Die karmaster zei, De bal zit. die bal zit. Ja, en die wordt Nee, zei de scheidsrechter. Ik heb jongen dat het touw bewoog. Dus ik zei die bal is boeten. Had hij erop slaan? Dan moet hij zeggen, dat weet ik net. Nee, maar Of hij ik heb zei het dat jongen. dit jouw beslissing. En het is jouw beslissing. Nou, dit is voer voor discussie dit. Dat moet duidelijk wezen. Maar ja, dan heb je dus de match met Dirk Wierstra. Net om Dirk, maar het is net de beste. Nee, maar wat doet hij fout? Hij doet niet wijs. Wat doet hij fout? Nee. Hij had zelf jongen dat het touw bewoog. Ja. En ik moet zeggen, ik Daar heb heb het ik echt gelijk. jongen. Ik heb het jongen. Maar ja, ik denk dat er een beweging weer met Pieter Jan. Maar Pieter Jan die held het achterom. Achter hem maar de honger. En hij zei, Pieter Jan zei, ik hoor die beweging in. Dat hij achter me erg is. Nee. Ja. Dat zoek ik steeds, dat ik hem weer. Ja, natuurlijk, maar, Maar ik dan. dat is de vraag of dat correct is. En dan, Nou is ja, hij, dan moet hij proberen dus en dan maar probeer je de kop erbij te houden. de geest helder te krijgen. Ja. Het is fjouwer eerst een gelijk en skinner fjouwer. Ze hingen er aan. Er is een grut dispuut west. De emotie leidt behoorlijk op. En dan moet Gert-Anne van der Bos opslaan en dan moet hij dus de kop erbij houden. Die gaat Nou, dat doet voorin. hij Nou, in goed. ieder geval binnen. Ja, dat doet hij goed. En dan wordt er een keertslijn terug Gabian van Popta. En ja, dan moest eens even naar het pasje van de Bos gaan. Ja, die kan... Als blikken konden doden, dan Nou, ging die wie man die durft- tegen allemaal die blauwe jas en die pest dit die Nou, wie er hier nou alweer? op het veld. ja. ja, Ja, als je nog eventjes een Rink de Groot aan zeuren. Van Rink, jongen, dan heeft het toch echt wat jongen. Ja, Rink zei, maar daar heb ik dus niks mee te maken, Nee. jongen. Ik sta op deze lijn. Daar hoef ik niks van te zeggen. Is het die gelijk aan. Het is een dispuut in eerste instantie tussen een scheidsrechter en karmaster. Dat moet duidelijk wezen. Bal voorin bij Gabian van Popta. En die is kweer 4-2. nou ja, dat maakt het keertsen wat het keertsen is. Jazeker, dit is ja, dit soort dingen erbij. Hè. Ik moest even weer denken aan jongetje in 88, die bal voor hè, Nou. van Tunnels Kuren. Ja, In de finale, het is Zaken Zaagstra, Piet Jesse Faber, een doet Piet Jesse Hotse Rus. Ja. in Hasserus. Piet Jesse, ja, hij is onderdeel van deze partij min of meer, zal ik maar zeggen. Maar te vlug in het perk weer stapte, Ja. maar alle frustratie en gramieten giet de Ja, volgende toen- bal kweer uitsloeg. Ja. Hè? En daar tocht ik even op bij Gert-Anne van der Bos. Denk, ja, Ja. dan mag Sjen als die in rust bewaarst, hè, die dingen. Het is 4-2. Opslag van Erwin Sielstra. Komt voorin bij, Nou, bij dus Van Popta. En dan is, alle kansen op meest. Nou. dan is er weer van alles mogelijk. Absoluut. 12 lietse keertjes, net al te grote keertsen. Sjen, wat dit maar de perkspelers docht. Want dit docht wel wat mij mee is natuurlijk. Die gramietengiet die ken je ook 10 keren, maar de gramietengiet ken je ook helpen. Hè? Ja, absoluut. Ik hoor er wel van. Ben je daarom binnen zich zo 4 kom. Ja, je komt er net zo vier dat je al even jongen bent. Nou, dat is in bedoel ik. topsport godzo mogelijk. Nou, er is even praat. Erwin achterin, teken voorin. Het is fjouwer eerst een gelijk, fjouwer 12. Het verschil is met 2 punten. Ja, dat is zeker. En Pieter Jan Leijenaar mag de bal opslaan. Daar komt die machine in. Brengt hem achterin bij Erwin. Piste 4 Erwin. Ja, krijgt hem maar net. Zo is het wel. Zo is het wel voor de parcours van Van Swieten. Domme, we pakken lang wacht, jongen. Die gaat eruit, denk ik. Ja, Ja. Van Swieten. Ja, zo is fjouwer.
Zo libbert het nog. En zo komt het al even heel dicht bij elkaar. Wordt er letterlijk zowat knokt om de punten. Ja, absoluut. Het is 6 jaar. Menno Verswieten had nog altijd wat achter de hoorn, zal ik maar zeggen. Klaar voor de opslag. En daar komt die machinaar in. Voor is hij, het is 6 gelijk. Ja, nou wordt het tricky. Fjouwer eerste gelijk, 6 gelijk. Nou, ja, spannender keer het net krijgen. Daar hing het bewijs. Onder de telegraaf. Fjouwer eerste gelijk, 6 gelijk. Het waar lid een beetje van zijn Ja, goede die kant. liet hem ook weer even van zijn goede kant. Het begint gewoon weer terrein. Nou, zeg je het maar. Menno Verswieten, klaar voor de opslag. Fjouwer eerste gelijk, 6 gelijk. Dan glied het uit, teken, rekken. Nou, dat gaat aan alle kanten, maar krek goed. Ja. Bij Verswieten, bij teken, Ja. poel. Want ik denk, hij gaat echt helemaal op zijn plaat. En dan kan die bal alle kanten opzwaaien bij Menno. Maar dat gaat krek goed. En dan kan teken met rekken en strekken nog die bal te pakken krijgen. Fjouwer eerste gelijk, 6 gelijk. Een middelgrote keers. Ja, keers bij de middellijnen, dat is in principe net min. En dan is duidelijk dat een van de partijen hier Ja, het als vijfde winnaar bordje uit. pakken zal. Ja, absoluut. En Dit deze is slag een hele wichtige slag. is van uitermate groot belang. Gert-Anne van der Bos als eerste ombar. Ja. Opperste concentratie. De wandvers bij Pieter-Jan Leijenaar. Dan kan hij het perk in. Datzelfde geldt voor Gabe-Jan van Pop. Dat 2 jonge talenten. Werd er nog een protte van geniet. Ze zullen let op. Maar pakken ze dit vijfde bordje of is het de routinier Gert-Anne van der Bos die dat doet? Ja. Oh, Master Sjen. Ja. Er komt alle gram komt eruit. Er komt, moet die kop even zien. Er komt alle gram er werkelijk uit bij Gert-Anne van der Bos. Want hij pakt, na al dat gedoog, na die enorme discussie die er West had, dan toch dat vijfde bordje van zijn parcours. En het zou wel eens een bordje wijzen kunnen dat net een daalderwurg is, maar 884 punten. Ja, goud. Denk ik net? Ja, ik denk het wel. Ja. Ja, Jongen. ik zie er even naar Reinder die Ja, er zit. Maar, zeggen naar Reinders. ja. Ik heb even naar Reinders zien hebben. die is, Even zien, waar zit hij? hij zit bij Hij die is- blauwe peel. Hij zit achter de peel wat. Nou is Dirk-Jan van der Woud op Ja. de topkeerser. Die zit bij hem. Ja, zeg, daar is weer Reinder. Ja, de wordt redeneerd en iemand in die. Nou, ik hoop je dat zijn hart het hoort. Want dit mag voor hem onvoorstelbaar spannend wezen. Gert-Anne van der Bos, 4 mevrouw voor. Bal komt, daar zit geweldig. bal. Zijn ziende. Zijn de zitbal van Gert-Anne van der Bos. Zil hij dan toch? En wat zou de symboliek werkelijk meer dan fantastisch wezen als je 2 keer missen? Bolsward minutkeer. Zou het nou hij wezen Ja. dit teken dan toch weer dit punt Ja, bezorgen? absoluut. Dat had natuurlijk van alles prachtige symboliek in hem. Hè? Zil het zien? Als je eerst even naar Johannes van der Veen. Die bal is voor. Nou. Trai eerst van het parcours van Jesse Steenstra. Die rennen naar de finale, dat moet duidelijk wezen. Wij zorgen naar Gert-Anne van der Bos. Oh nee, wacht even. Die moet eerst even de bal van het Orenperk vangen. Ja, dan is hij clear. Nou, concentreren dan maar weer. 4 met fjouwer voor, Skinner 12 voor. Maar 2 zitballen achter elkaar. En ook zo zeggen ze de tweede Ja, dat helft, maar weet die, die kan nog krekpak worden. Toch Pieter-Jan Leijenaar. Hansie dat je nou, dan weet je dat de man die nou zijn stempel drukt op een partij even moet een spel zet wordt. Ja. Dat is niet onbelangrijk voor hem natuurlijk. Nee. Maar dit is ongeveer het scenario in Belgium. Fjouwer om 2 achter, fjouwer eerst in die cycling, teken toen boppen.
En nu doet Gert aan het. Ja. Als je het Erwin ze er nou in had, dan Zo net verkeerd zou het werden. net verkeerd worden. Nee. We willen super een beetje Ach, ben ik supporter. hè? subjectief net. Ja, maar Nou, dat... nee. Maar Dat waar, is mooi, hè? ik heb de vraag gesteld, waar zou het teken dit punt miskunnen? Ik denk net niet in, behalve dan de chinstanders nou. En deze bal die komt achterin bij... en wat is die bal? Ja, Is boven. Ja, keurig. prima ja. Het is net een makkelijke bal. Nee, Het is twakkelijk. zijn eerste boppenslag. Ja. Nee, maar dat denk ik vaak geeft. Als je nooit in sport zit te zien, je bent altijd enigszins subjectief. Ja, ze Hoe dan kunnen ik. al Jelieke leer, maar dit is dan toch... En als soort ik alleen maar wijzen dat we nou na 3 keer zelf wegzezen kunnen. Nou jongens, Ja. Nou, dit mooi is, west. dit is wat we hem graag zijn laten wonen. Ja. En dat hebben we nou in. Absoluut. 4 fjouwer, twaggeliek. Erwin Sielstra onder de opslag. Voorin bij Van Popta. Boven. Nee, net boven Teke Triemstra. Goeiedag, Cees. Ja, ja. Goeiedag, Dat Cees. doet dan net zo vaak. Oh, nee, maar dat doet hij nou wel. Hij reist hem als een raket weer om. Prachtig, prachtig, prachtig. Teke Triemstra. Ach, had hij daar dan zelf ook nog een enorme hoorn had in zo'n overwinning, dan maakt het dat al hier nog de Ja. sjeu nog wat grutter hek. Het is 4-2, 4-4 in het vaardiel van Teke Triemstra en Marcie Maarten. En Teke die krijgt er vanuit het publiek de bal te smitten. Pakt hij dat ene punt wat hij nog nodig had om klassementsleider te worden. En dan, wat gebeurt er dan? Ik ben zeer benieuwd hoe hij daarop reageren zal. Maar we rennen er net op vooruit. Het is 4-4, 4-2. Erwin Sielstra weer onder de opslag. En die brengt die bal nou naar het perk achterin naar Pieter-Jan Leijenaar. En dan is die bal boven, denk ik. Hè? Ja, die is boven. Dat is de tweede boppenslag van Pieter-Jan Leijenaar in dit eerst. Jongen. Er werd er nog even wat... Keert geweld Sjellitten hier in deze fase van de wedstrijd. En Pieter-Jan Leijenaar doet direct nog even een mooi prima werk van achterin Zuid-Exmarra. Die bal er keurig achter het kleedje luidt. 4 fjouwer gelijk. Erwin Sielstra moet weer opslaan. Wat een spanning, wat een spanning, wat een spanning. En dat ene punt, dat hing het hier als een soort grutte ien boven dat prachtige veld van Sonneborg. Dat ene punt wat Teke Triemstra nog nodig is, pakt hij het. Joert hier op Sonneborg. Het zou een prima locatie wezen. Het zou de aandacht ook weer wat verlezen naar orenpetoren. Het zou de aandacht ook weer verlezen kunnen naar dat enorme evenement wat er komt, de PC. Na je week is het Sijsbierum, na je week is het Arum en dan is het PC, de 120ste. Maar daar komt Erwin Sielstra met zijn oren in. Brengt die bal voorin bij Ja. Van Popta en dan kinderen maar een stuitje, een keertje maken we. Nou, die ben net zo groot, Jan. Nee. Ik Nee. zoek haast ik vier te ontwetter dat het wel eens gebeurd wezen koer. Ja, ik voeg daar als... Ik ben een beetje... ik voeg daar als objectief journalist, Ja. want dat de wens hier misschien ook de vader van de gedachte wezen zal, Ja. maar dat zij je vergeven, Jan Bruiksma. Ja. Want we vieren toch alle jaar wel een beetje hetzelfde. Teke Triemstra, zucht naar dat gezicht. En dat wier te waar, die miserige omstandigheden hier op Sonneborg. Die het al jaar net makkelijker maakt. Kom op. De voest omheeg. Ja, even dat voestje van Teke. Nee, Erwin. En dan is het Pieter-Jan Leijenaar die de eerste keer het verdedigen in mei. Daar werd Menno verswieten. Van de keertje is het 4 fjouwer en fjouwer gelijk. En komt de opslagbal van Pieter-Jan Leijenaar uit Exmarra. Daar komt hij met zijn bal achterin. Natuurlijk achterin bij Erwin Sielstra. En dan denk ik dat Erwin deze keer Erwin pakt hem. arresteert. 4 fjouwer, Dat is belangrijk. 6 fjouwer. Het betoel van Zwieten op de deer in tennis zo'n ze zeggen. Matchpoint. Ja. Matchpoint voor Gert-Anne van der Bos. Matchpoint voor Erwin Sielstra. Maar nog meer matchpoint voor deze man. Teke Triemstra. Als hij deze pakt, deze keerts pakt, dan had hij dat punt te pakken. Dan is hij klassementsleider. En dan binnen we hier, Marcinalen, Jim Thuis, wij hier op het veld van Sonneborg, tjoegen van een uniek, werkelijk uniek Ja. moment. 33 jaar later is het dat Teke dan dat klassement overneemt van Piet Jetsen Faber. Maar hij is er nog net. De keertje is net gerut. En Van Zwieten had een geweldige opslag. We zullen het zien, want daar komt Menno Marcin oren in. Brengt hem voor in bij Teke. En die mist hem. Oh, Teke. die mist hem. Oh, Oei. Die zou vertrekken. Ja, die zou vertrekken. Die zou Oh. vertrekken. Het hier een Momentum. briljant eindewest van deze partij. Rustig.
Maar nou is het nog altijd net niet. Wat een spanning is dit steeds. 5 om een fjouwer, 6 gelijk. En dan is het nog net niet. Allee jong, zei Gert-Anne van der Bos naar Teken. Ja, nou komt de routine ook, want hij stapt. Ik ben mooi barst vooruit het perk in natuurlijk. En dan zullen wij zien wat Menno Verswieten hier nog de redden valt. Pakt hij nog punten? Oh, dat gaat net goed. Ja, dit heb je me in het begin van deze uitzending uitlijn. En toen hier Verswieten hetzelfde eigenlijk. Dit wordt net zo'n als een officiële weigering. Dat mag je dus 1 keer per partij, doet er al je net daar. Maar alles wordt nou uit de kast hellen om Verswieten en uit zijn concentratie te halen. Dus get die wand nog een keer los. Ja. Maar die wand nog een keer verst. Maar Verswieten wacht je. Is natuurlijk alles. Ja, daar is die wand weer verst van Teken. En dan kan Menno Verswieten toch die bal naar het perk te brengen. Het Sintje keept er iets terug in. 4 van mijn fjouwer, 6 gelijk. Die bal die gaat eruit, die gaat eruit. En hij heeft hem! Hij heeft hem! Teken Triemstra heeft hem te pakken. Hij heeft het klassement te pakken. En sjocht naar die vreugde. Sjocht naar die geweldige vreugde daar van die treien mannen die het nou bij elkaar komen. Daar is Gabe. Gabe Leeuwen. De man die het altijd bij het parcours aanwezig is. Wat voor achterband erbij. Het is schitterend mooi. Het is prachtig. Ja man, dit is een uitermate emotioneel gebeuren. Teken Triemstra dit op deze 23 juli 2023 het puntenklassement pakt. Oerneemt van Piet Jetsen Faber. Er komen blommen aan van de sponsor, het bestuur van de sponsor. Kobi Bleker is erbij en Gerlof Bleker, ook bestuurslid van Puur Passie, is erbij. De vrouw, zijn vrouw natuurlijk, Gerdien. Ja, dit is moment. Ik zit te zien werd Reinder is, dat zie ik even net. Reinder bloot zitten. Reinder bloot zitten, leuk hè? Reinder bloot zitten. Ja. Ja, Reinder bloot zitten. Oké, dan riocht ze weer de blik weer naar Teken Triemstra daar. Want dan zwaaien we met die camera aan. Het komt al hier, ja, jongens, een van de benen op de eren. 884 punten. 884 punten. Dat is wat Teken Triemstra achter zijn namen had. En hij krijgt de felicitaties van Menno Verswieten. Die de laatste bal boeten mikte. Die binnen daar natuurlijk teleurgesteld wordt in dat mooie ek. Ja, absoluut. En dan is daar natuurlijk uw radiocollega Roelof de Vries. Die er een microfoon bij houdt. En dat is terecht. Want dat is wat wij jaren willen. Je kunnen dat al je mooi krijgen op alle platforms van Omroep Friesland. En daar wordt nog even uitpraten over die ballen die discutabel winnen. Die bal die boeten wie of in wie. De karmaster zei in de skiertzuchter zei ik heb de line bewegers jongen. Dus boeten. Nou ja, fijn, dat dispuut doen we net over. Het dochter heb ik daar. Daar zit een man die het leider is van het puntenklassement aller tijden. Bij 884 punten. Een man die het nou dadelijk naar de hele finale gaat. En daar keert ze met zijn, het zijn een parcours weer van je zeggen kennen, daar ben mogelijkheden. Maar ik moet er net een 4 op voor u erin. Verwacht je daar net de volle meer van? Maar wie net? Nou, ik weet het niet. Waarvan? Van wie? Van Gert-Anne niet. Dat denk dat het clear is, dat de spanning zodanig uit het liever in Of dat het- alles voor het is? Of het is gewoon zo, ze krijgen ook vleugels en ze denderen terug. Ja, dat zou herkennen dat natuurlijk. zou samen ja, dat kunnen. zou herkennen, ja. Maar wat een fantastisch moment is Ja. dit in het Keertsen. Prachtig. Ik weet ook al wat, ik weet het, maar ik weer erbij. Op 8 september 1990 Ja. doet Piet Jetsen Faber het klassement oernaam van Hosserskuil. Ik zag die langer nog komen met zijn bosje blommen. Dat hij eindelijk kwietkoer onder man werd ze voor Absoluut. een jaar winnen. Ja, en dan 33 jaar later, liefste 33 jaar later, maakt je dit mooi. En dan is dat toch een bijzonder moment. Teken Ja, ik vind Triemstra. het heel bijzonder. Ja, zeer bijzonder. Zeer bijzonder. Want Jan, daar hast Hosserskuil keertjes, jongen. Daar hast Piet Jetsen keertjes, jongen. Ja. En dan hast Teken zijn hele carrière volgen. Ja. Het ben misschien net te vergelijken grootheden. Nee, absoluut niet. Ja, ik wie een jonkje, zei ik altijd, maar ik ben bijna in jaren 40, dus ik heb hartstikke van 60 tot 66. En die 72 neem ik net mee. Toen wie hij in weer 48 jaar. Maar hartstikke wie natuurlijk net spectaculair, maar die altijd te plak. Hartstikke wie een publiekkeerser. En hartstikke geweldig plaats. En hartstikke hier het in hem altijd het goede perk te hebben. Hij zei altijd, het perk waar ik het meeste hekel aan hij zoon, dat moet bij me kaatsen. En toen kwam Piet. En Piet wie een hele noffelijke keertser.
Ik zei altijd, mensen zei altijd, het is een monument had ze school. Ze hier niks met keertsen, maar dat vonden ze wel. En Piet Jetsen, dat weer toch een geweldige keertser die er ontzettend soort verdiend heeft. Minder talent hier dan Johannes Brandsma. Maar mooi zaken, een geweldige maat hier. En later maar Johannes, ze hebben net vergeet 42 keer woon. Dus ze konden ik wel wat. Maar Teek is dat exponent van ziekwijze, blessures hebben, corona hier en mooi. En toch er altijd in leven. Want hij hier marine ding, hij zei van, dan lees ik 10 stukjes. Dat er nooit weer een keertje komt die Piet Jetsen verbeteren zal. En dat had wel een stimulans geweest om te denken, nou, misschien ken ik het wel. En nu zou het Gert aan, had er nog niet in. Omdat Ik onderbreek even, dit is sinds kwanheid. Dit is Nanning Schreuder die het hem nou omhelst. En daar zit Chris Alkema ook bij trouwens van de Wat in Stad. Maar de man met de witte pet die nou wat naar jochs verdwijnt. Dat is wel mooi. Ja, daar gaat hij zo'n beetje voort onder de witte pet. Nanning Schreuder. Het is de skwanheid van Teken, dus de huid van zijn vrouw. Wie trouwt met Boukje Schreuder. Boukje Schreuder wie ernstig ziek is, 14 te jong verstoorn. Maar is eigenlijk in gedachten altijd nog wel bij die familie. Daar zit zijn vrouw, zijn baan. Erwin erbij en Gert Anne erbij. Dit is een prachtig plaatsje waarin ik zeker benemen wil dat Nanning Schreuder uitermate tot op het bot belutsen is bij de prestaties van zijn kwaadzoon. Dan is het verder, maar Teken. Ja, Teken. Dus ik heb Teken begon eigenlijk op het Freulen. Dat was de eerste keer dat ik wat van Teken zeer. En toen koerveilig Sint-Jaap ik het net winnen. Omdat Belsum het beste, meest sluitende parcours hier. Maar Maarten Veenstra er ongeveer in. En vooral Bouke van der Graaf en Hendrik Sjoerdsma. Ja. En ondanks het goede coachen, ik weet nog dat verder van der Graaf weer erbij. Onderbreekt hij weer even. De PC komt er ook aan voor de Lokwensken. Ik zeg Bram Bonnema van het Keersmuseum. Maar ik zeg nou, Its Hellinga, voorzitter van de Koninklijke PC. Zien Lokwensken overbrengen. Dat docht ik fotograaf Henk Boortsma. En uiteraard zit er dan ook in de buurt Aten de Jong. Keerts, liefhebber, zullen we maar even, ze mag hem maar afficheren, dat is hij. En zeg ik daar Koos Veldman, jawel, de voorzitter van de KNKB. Koos Veldman is daar echt bij hem in de buurt. En Teken die kent dan al Kees Westra, de fotograaf uit de Trienwouden. Die het echt graag en goed aanwezig is bij dit soort sportevenementen. En iedereen wil nog wat van Teken verzeld. Maar jongens, er moet nog wel keerts voor straks, de koers wil gelijk krijgen. Dat het er straks helemaal uit is. Ja. Dat je te volle bij hoorde dingen bij. Ach, dit is toch prachtig. Rimmer Oorzinga, de keersliefhebber legien. Rimmer in Annie Oorzinga, altijd aanwezig. Maar het hoensje, we zeggen Rimmer in Annie op reg. In blauwe, respectievelijk rode jas. Het hoensje is ergens verskoeld achter de boarding. Maar daar, is dat, wacht even Sjen, is dat... Ken ik net goed Sjen? Is dat André Tolsma? Ja, dat is André Tolsma, de trainer van Teken Triemstra. Ja, en de coach die lookte met Jasko en die zegt, wacht even, ik betoefd trainer in het korbal. Zelfs een grut korballer West. Fotograaf Martin de Jong, die het echt weer wat van hem wil. En daar komt Karel Nijman, de voorzitter van LKC Sonneborg. De club die deze ere krijgt, dat Teken dat punt helpt. Daar is ik... Peter de Boer, bestuurslid van LKC Sonneborg, die het de Lokwensken overbrengt. Het is prachtig om te zien hoe men mij leeft. En dat is wat we hier op het veld ook wel merken hebben. Ondertussen wint Kirsten Steenstra met Skinner 4 eersten. In Skinner size. Maar wij moeten dit toch maar even volgen blijven. Want dit zijn waarlijk schitterende beelden. Die het mij nooit weer uit de gedachten gaan zullen. Want het is prachtig om te zien hoe dat al die gaat. Nou, dan ben we daar. Daar is de lokale omroep er nog bij natuurlijk. Hans Wassenaar komt in de buurt. Even zien wat Hans dan nog doet. Even zien. Nee. Daar ben ik toch wel heel benijd naar. Er komt nog wat woorden van Koos Veldman. Ik weet niet of we dat verstaan kunnen. Ik denk het net heen hebben. Schoot je maar even van nee het net zo is. En ik zie hier niet alleen de bal die kiest, ik denk eerder, dat ik
Ja, maar ja, dat is net in de hoorn. Ik denk, ja, de microfoon zit hier. Dat is net in de hoorn. Maar dan zie je het van alles in. Wat een nooit is het een bier aan de verkeerspark. Het is een fantastische keertje om te zien hoe ze dat wat is, hoe ze Nou, hem krijgt de woorden van Koos Veldman elke dag net maar hij refereert met name eventjes onder het begin van het teken zijn carrière in op het hoogste niveau in de haardklasse, toen nog eerste klasse in 2000 op de PC van dat hier pakt hij zijn eerste prijs, een tweede prijs. Dat deed hij met René Jansen en Henk Vlietstra. En een paar maanden later in september in Snits wie het raak. Toen werden die vregen om te keertsen met Sjaak Porte en Johan Hockinga. Destijds de matadoren van het keertsen. Hoewel al een beetje in de richting van wat minder zal ik maar zeggen. Maar die hier naar Auke van der Graaf een achterin. Het is applaus is voor het teken. En daar krijgt hij een boertoerhanger. Nou, ik kan dat net goed zien. Want er staan al die mensen voor te fotograferen. Dat is een beetje ingewikkeld om te zien wat erop staat. Oh, zeg eens, het is een fotocollage. Oh, ik zeg in ieder geval de hallen van Hatse Skuul en Piet Faber. Ja, de kist is wat moeilijk te zien. Ja, daar is hij. Ja. Daar staan de treien. Nou, die treien man op van de eerste treien van het klassement op dit stuit. Dus Teken, Piet Jetsen en Hatse. Dat ken ik er zien. Nou, dat krijgt hij dan oerlange en daar is natuurlijk een grote belangstelling voor om dat eventjes vers te lezen voor het night team. Nou ja, dat hebben wij ook niet en we bleven erbij, want wij willen weten in hoeverre dat Teken dadelijk de batterij nog opladen kan. In hoeverre dat hij nog in staat is om een hele finale te keerten. Ja. Jan Braaksma die moet even de blaas leggen en ik zei dat moet vooral trok in. Want anders dan zit ik hier straks weer maar de voeten in het water. Dat wil ik net weer, dat is juist er gebeurd. Dus zie ik de tekens in hem? Ja, prachtig. Een dikke knuffel van Peter Talsma. Prachtig mooi, prachtig. Free Triemstra. En dit, ja, Tina Turner er maar bij. Simply the best. Maar je toch hopen dat Free Triemstra in de buurt komen kan bij haar zoon om die felicitaties, die lokweenskanoer te brengen. Voorlopig gaat ze erop bij de kweerpal te staan en dan Teken. Ja, die mat van alles. Ja, noblesse oblige je dat. Adel verplicht. Fotografen, dat prachtige, ja, die collage die hij kregen had. Die werd natuurlijk verslaan. De band erbij. Alles kind, want Teken is bleed. Teken die had een tweede prijs. Teken had het klassement aller tijden pakt. 884 punten. Ik zag die Telegraaf daar nog staan. 404 en 6 gelijk. En dan is daar de winst. Hier op LKC Sonneborg. Prachtige beelden. Maar ik ben ook toch benieuwd wanneer hij naar Simem weer zal. Simem die dus vanuit dat hij een jonkje weer, een lieds jonkje weer, maar hem naar de keersvelden riet. En let op mensen, een zoon die het keerst, dat betekent alle weekend 2 keer op pad in het dienst van de band. Dat is wat het inhoudt. Nou, ze zit er nog, zeg ik. Nou is de Paulus Siedlout, Dietjerk, altijd bij het keertsen aanwezig. Lokweesken komen er natuurlijk nog volle meer. Der Joks in beeld. Nanning Schreuder. Ach, het is voor hem ook een bijzonder moment en hij zal denken aan zijn bouwtje. En daar is Teken, maar een enorme bos bloemen. In de hele wereld zwovel op de schouder hing je van Teken Triemstra op dit moment. Daar komt het eigenlijk op del. Kees van der Schoten bij. Ja, mooi man. Echt super. Nou ja. Dan maar we zien, ja, daar is Paulus. Druk keersrefhouder, altijd aanwezig. Geert Hoekstra zie ik daar binnen Skufli met de brune pet. Oud bestuurslid van elkaar. Ach, daar is vrij. Daar is vrij. Pak je moment vrij. Pak die moment.
Doch wat het gevoel die injouwt. Teken nog impeteer met de band. My band. Ze ben net al je van hem. Maar de band die traint, denk ik, die er nou bij wennen. Ja, dat kunnen we al je net verstaan. Vrede bij. We willen toch de knuffel van Mem naar Zon wel zien, hè, eigenlijk. Maar er moet nog wat handtekeningen nu deelt worden, Leeuw. Ja, het is toch prachtig. Ja, ze komt steeds dichterbij. Komt steeds dichterbij. En nu? Ja, hoe ging het bij, hè? Zei alles. Teek is 40. Hij begon te keersen door het Jenierenzoon achter hier. 32 jaar om Keersveld omdaverd. En men vree weer er altijd bij. Rijndrek als hij het. Maar men wel altijd, hè. Nou, hij zou het. De leider van het klassement, de nieuwe leider van het klassement. Van microfoon naar microfoon sleurt, van camera naar camera. Je kent dat ik al die hebben bij u op de website. Wij kennen niks oors op dit moment als registreren wat er op het veld gebeurt. Het is technisch te ingewikkeld om de stellage wat wij opstaan en de camera die daarop zit te demonteren en in de richting van teken te brengen. Maar ik houd hem in de gaten in. Als hij hier dadelijk in de buurt is, dan zal ik hem zeker roepen voor een reactie voor uw microfoon. En dan maar we daar maar even een beetje geduld voor. Maar we ben je nog wel even. Want we blijven erbij vanzelfs. We krijgen straks, ja, het is gewoon dat het is, een hele finale tussen Remmel Bauma, Allard Hoekstra en Evert Pieter Talsma. Tjen, Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. En we weten ondertussen dat het parcours van Tjesse Steenstra op de treadliste steert had. Dat ben dus de eerste finalist hier in Ljout op de rengerspartij. En wat treffen ze daar? Kindteken nog opbrengen om een partij gedegen te keersen. Is alle spanning uit het lief verdwenen en is elke partij die het hier nou nog keert wordt een verlossing. Ga je los zonder enige hinder van wat dan ook maar. Of is alle adrenaline uit het lief knalt en kun je eigenlijk net meer vooruit. Het zou al je kennen. We moeten dat maar even rustig afwachten. Maar ja, dat mag straks verkeerd worden. Hij krijgt amper de gelegenheid om verder uit te rusten. Want de parcours van Remmel Bauma is al aan het warming-uppen, zal ik maar zeggen. En dan moeten we dadelijk maar even zien hoe dat dan gaat. Dat zal toch keerd worden moeten. Teke Triemstra. Stralend middelpunt van een uniek moment in de keertshistorie. De eerste in mijn herinnering wie het Teerde Sielstra. Alleen nog maar omdat hij het record destijds inleverde in 1962 bij Hotse School. Nou, dat heb ik net heel bewust mooi maken, maar Teerde Sielstra is wel een naam die het bij elke man of vrouw die het een beetje leefhaver is van het keertsen beklijft. Hij is heel jong stoon. Hij is in 1900 geboren. En hij is of 1901 leuk en in 1944 al verstaan. Hij is 44 jaar geworden. Het oorlogsjaren dus echt net keertse kinderen, dat houdt op na 1942. En maar ze begrepen het enorme aantal punten wat hij bij elkaar slaan had. Waarmee hij dus ja, tot vlak na de oorlog, tot aan 1962 daar klassementsleider West had. Dat is magisch. Hij had ook nog een keer de PC wonen. Maar Jan Reitsma senior, de enige die dat presteerd had. Maar ja, over de PC sprutsen. Teke Triemstra kan in dit jaar nog een record breken. En dan moet hij de PC winnen. En dan komt hij op 36 PC-punten. En dan gaat hij Hotse School voorbij, dat PC-klassement. En dan is hij Erik de leider. Maar dan moet hij de PC winnen. Dan had hij net onder Lietse premie genoeg. Laat dat helder wezen. Nou, dat gezegd hebbende, zeg ik nou dat Teke Triemstra staat gewoon... Ja, wat moet hij? Nou, de kleikamer nog maar even, denk ik. Dat zal nog wel even gebeuren moeten. Het is al je beweging rondom de klassementsleider op dit stuit. En niettemin, het is een uniek moment om uit te zien. Het is een moment
dat ik als keersliefhouder net licht meer vergeten zal. En zo binnen er een protte mij die zei van ja, maar ik weer erbij. Op 23 juli 2023 doet Menno Verswieten op 4 van mijn in Sais gelijk het perk miste. En de explosie van vreugde aan de orenkant kwam bij Tjisse, bij Teke en bij Gert-Anne en bij Erwin. 884 punten. Dat is wat er achter zijn naam staat. En dat hij nou de finale nog weer te halen, dan ben je 886. En dan ben je helemaal alleenig als klassementsleider. Nou, dat dus. Hier op Sonneborg. De kit dan postplommen omheen. Zit ik al in en meer. Maar er gebeurt van alles. Foto's willen er maken. Nou, die zal Roenom publiceerd worden. En dan zeggen wij, nou een toer dat er aan het inslaan is. Dat is binnen de zinstanders van Teke, Gert-Anne en Erwin. Maar die moet even geduld houden. Het is nog 5 jaar trein, dus we zijn nog mooi op tijd. Nog 2 partijen te keertsen, dus dat valt alweer wel een beetje te. Ja, en dat moet nou al hier daar aan het einde van het veld op de foto met Teke. Na deze prachtige partij en kleine huldiging willen we wel heel graag weer terug naar de orde van de dag. We gaan over 5 minuten starten. Nou, de onkundiging is dat we om 4 minuten beginnen met de hele finale. En die streamen wij ook voor je, want we blijven erbij zolang Teke er is. Dat is wat we aanspraken, sprutsen hebben met z'n allen. En dat zullen we naai komen. En wij willen natuurlijk weten, pakt Teke er nog een puntje bij. Komt hij op 886. Is er nog meer te vieren. Sjoggens, een triomftocht bij de perstribune langs. Dat is natuurlijk mooi. Dat is prachtig. En dan zul ik, 4 minuten willen ze beginnen met die hele finale. Maar ik weet niet of dat slaagt het achter. Dan wordt het 10 minuten. De skiersjocht, dan liet ik een kwartier inslaan. Ik heb nog wel even wachten of dat het z'n 4 is of net dan. Ik zeg eens even nog mijn schouder heen. Ja, er staan Gert-Anne van der Bos relaxed leunend in de door van de kleikamer. En Teke Triemstra die er maar net terug in komt. Wiep van Wieren is er aanwezig om Teke nog te feliciteren, Lok te wensen. Het wie een bitgeme periode dat Teke Triemstra Wiep van Wieren passeerde in het algemeen klassement. Toen waard Teke tredde, de stier Wiep. En ik zie goed collega Jan Braaksma nou ook in een riege zit om zijn Lok wensken oer te brengen. Ach ja, Jan is natuurlijk een keertsleefhouwer puur zang. En hij had wat met Teke in zijn maten. Het is wat het is, zei hij zelfs altijd. Is het. Waar kan ik sinds zo'n jongen wezen? 884 punten. Wonderbaarlijk mooi. Ik verwijs eventjes naar uw website. Ja, nog meer tuten. Werd ondertussen een artikel verschijnd is over Teke, zijn carrière. Zijn tijd dat hij keerst had. De zaken die hij woon had. De problemen die hij oerwoon had. Enfin, het is een lang artikel worden. Je moet hem er maar even mooi vernuiveren. En het is correct geplaatst bij u op de website www.omroepfriesland.nl. En ik zou zeggen van harte onbevolen om dat artikel nog even tot je te nemen. En dan moet ik even zien, werd hij nou iets hinget? Oh daar. Ja, hij komt stadig wat dichterbij, maar nog te vier van mij al om ik maar iets te kennen.
Even zien, ja. Ik moet even moment. Even zien dat ik hem toch Safir krijg. Je merkt mij even net. Ik ben even weg. Is een hele, nog even een korte reactie hier bij mij. Teken, hey, nou, pak hem daar. Ja, teken die even een kwartier. Ja. Want wij kennen hem, we hebben het hem al hier in beeld gebracht. En nou komt oh, wacht even, ik kom even bij die teken. Nou ja, eerst vanuit de groen van mijn hart, van het Lokwenske. Maar wat een spanning zit er op deze partij, net? Nou ja, dat is misschien leven net. Je kan leven 104 wien worden weer. Maar ja, de partij ontvouwde zich zo dat het dat hier net wat lullige slagjes wien. En nou, voor Nicky nu is nadeel. Ja. En vooral op 3 minuten. Dat een bal op het touw komt, maar het injoen wordt. Scheidsrechter ik niks. Nou, ik ben lul, want als ik pak 6-2 over het fjouw gelijk en verliezen we het eerst. Dus toen waren het 3-2 in plaats van fjouw erin. Dus dat weer wel een kritische. En die man, ja, je weet dat ze goed keert ze kennen. Ze win ik degelijk, zo ze er goed voor. Ja. Maar net eerst allemaal bij Vanuit Web beter op het tweede. Ja. Maar goed, nee, dan gaat dan een geweldige eerste bij. Ja. En je pakt het weer op, dan fjouw eerst in de league, 4 fjouw voor. Ik hem alleen nog in je bal eruit slaan, maar dat wie de spanning. Die zo voort, hè? Ja, nou ja, hij is zo beheerst voor, zeg maar. Ik denk een beetje Omeno, dan is het genoeg, maar ja, die knapt hem even aan. Het zegt, die vind ik niet optimaal, maar ik zeg ze maar. Mag geen excuus weer, dat is waarschijnlijk de spanning. Ja, jongen, wat kind ik al hier nog skelen? Neem een broodje. Want de hestem, eindelijk hast hem. Want het is, je kan lang niet in breed lullen. Het begint hier toch om een nekken te hingen, hè? Nou ja, zo is het toch. Dan had ik een mooi Jimmerai bij binnen, KNKB stuurt het live uit. Dus daar was het op een gegeven moment ik wil pakken. En als dan de eerste keer het lukt, ach, dat kan gebeuren. Ja, de tweede keer dan krijg ik een uitnodiging om een beetje mazzel in het lot. Ja, dan wie het last wel heel zwier, heel juist erin dokken. Krijg ik het sterkste parcours. Ja. Dus dat wie, ja, en dan Joert er dan de eerstvolgende, dat je hem heel graag pakken wilde. Dus komt op de laatste weekend van de PC aan. Ik wil toch wel graag van de PC, Harry. Ja. Maar heel blij dat die partij zo is. En uiteindelijk een mooie partij, dan winnen. Dan een goede kans tegen. Ja, nee, natuurlijk. Ja, en ja, de boeteslag voor Menno is de ontlading bij Jim. Dat is duidelijk een ontlading wie gerut, hè? Ja. Ja, mijn maat en ik. Bij die maat en ik bedoel. Mijn maat en ik inderdaad, ja. Vond me mooi. Nou ja, je leeft dan als je trein naar daar. En gedaan die, en we hebben natuurlijk een soort contact, dus die bellen mij de tongjes naar binnen, kijk naar even. Om te verontschuldiging. Nou ja, het is zijn excuus even om. Dat doet hij natuurlijk nooit. Die is wel heel teleurgesteld. Ja, natuurlijk. Maar nee, dat ik in het bos net kwalijk neem. Ik zelf wel farmie woon. Ja. Dus natuurlijk, hij doet het net met zin dat hij een paar boeten gooit. Maar dat tekent gedaan ik weer en dat vind ik mooi. Ja. Maar dan is het uiteindelijk vind ik prachtig dat je hier wel kan. Ja, nou ja, maar goed, de herstretting die maar gaat aan de keer, hij weer voor de helft belutsen bij die punten, zal ik maar zeggen. Het is net niks wat je machine aan voor het zetten had, hè? Nee, klopt. Piet en Zaken Zaakstra, die heeft van mij lieke lang keers. Ja, 14 hier maar elke keer. Je hebt nou tredje. Ja. Nou, wat dat betreft zo misschien dan hier de ronvers plakken matten en dan ben je wel lieke lang. Dat is te gek. Nou, het zou samen kunnen. Ik word van de PC wel weten litten. Binnen wel een paar dingetjes, maar... Oh. Is dat net wis? Ik ben nog net helemaal wis, maar... nou, ik vind... nee, wel weten. Nee, nou ja, er heeft een paar dingen in zijn. Ik kan maar één keer stoppen, want ik ben op een leeftijd dat ik net weer waarom komen kan. En als ik, zolang dat ik de plezier heb in prijzen win en dat iemand had mij het oor te krijgen, dan keert ik mooi terug. Ja, ik zou zeggen, wat zit hier in het paard, jong? Nou ja, dat omschreeuwt heel mooi. En de kans is ik zeker aanwezig dat we dan hier over vastplakken, maar ik let nog even niet meer. Oké, we zien wie ik net op vergen. We hebben van die genoten en de best nog net clear, want er mag nou nog een hele finale keer. Ik zit mij wat te vragen, is de ontlading zo groot dat ze alles voortslaast of is de adrenaline zodanig uit het lichaam vermoedens niks bekeert? Nee, ik hoop het eerst en dat we alles voortslaan. Maar we zullen direct beleven. Oké, dank u wel jongen. Je mij bedankt. Jo, bedankt. Hè. Nou, even wat in beeld, hè? Even wat oors. Ja. Hij ziet hem wel slaande beweging, ringt dus wat te tekenen. Oh. Dan hij een spiertje wat er wij niks met kan. Nee, ja, dat is... Ja. De man die net Johan staan zie, die zei ik slaande beweging, maar ja, Johan moest het zeggen. En die zei ik het niet doen. Ja. Nou, kist hem even hè? Ja. Zit erop.
Maar dat weet niet jij er Joen. Nee, dat weet ik jongen, dat is niks. Morgen het PC-boek helemaal in het gezet. Mooi zo. Dan ging ik naar Asmenta en dan weet je de 15 toer. De stien is ik wat best te hebben, een van te keuren die daar je aangekeurd binnen. Mooi hè? Ja, dit is wel bijzonder Geert. Dit doet mijzelf persoonlijk een heleboel. Ja, mij ook wel hoor. Ik vind het wel heel bijzonder. Ja. Uw verhouding met de jongens is toch anders dan de gemiddelde. Ja. Dat is een heel groot verschil. Ik weet het nog jakkerd, waarom ga je net door te zuiden? Weet ik niet. Goeie vriend. Goeie. Ah, Klaas Goois, Nou, het is clear, hè? ja. Ja. Het is clear. Het is clear. Ja, ik zou krijgen Geert, de dood is die jaren meer dan de collega's. Ja, dat wil ik wel heel. Dat wil ik wel heel. Ja. Ja. En joh, hij het alle trein mooi maken. Ja. Dus je zit... Ja, dat wil ik verschijnen. Ik wie erbij doet op 8 september 90 doet Piet Jets het klassement pakken. Ja. Niet bij als verslagjouwer. Ja. Ik nog van een horen, maar niet meer. Ik was erbij. Ja. En dan ben ik Dat hier is ik bij. eigenlijk pas aan het begin van die carrière, of nee? Ja. Ja, en ik mag hartstikke zeker, hartstikke... Ja, en ik zit heel erg... Even die microfoon aan de kant. Privé zo een stukje gewoon en al die verhalen en... Halve finale nu los. Ja, en die... Ja, Tegen ik Vins vind gaan het velden. Dat is het punt aftrek. emotioneel hek, heel wat ik. Wij we gaan voor een hele mooie halve finale. Succes heren. Ja, dat doe ik, dat ben ik. Als je, ik ben wel, ja, ja, zo, en dan komt er voor in wat oren, dat die niks zien. Krijg je op Dus de oren door het zien komt, en dan, ja. Dus ja, ik vind het heel mooi. Het is heel mooi voor het eerste. En zo geslagen ertussen nog een keer aanheen. Ik ga je nog. De bal op die bal op ringen van maar zo slaan met beweging maken natuurlijk. Ja, ik ga er wat moois van maken, hè? Jo, hey. Jo. Ja, dan moet de bank even een beetje aan de kant. Nee. Ik hou waar de kant. Ja, misschien. Vier hè, in het klassement. Nou, die hebben twee geweest dan. Zo, 3 keer, 2 keer toch? Wij gaan er één nemen. We staan wel met kijken met vijf. Ik zei ja, punt toch? Ja, een beetje voor met mij 7, dus heb je 12 punten, nu staan 4. Van 8. Ja, Engels breekt. Deze staat. Hetzelfde goed.
3, 5, 4, 6, 6. Nee, maar dus, ja, nou ja, klaar, een beetje daar weer dan. Johan. Johan. Is toch daar een doek op de... Zeedoek. Ja, het zou. Zeedoek, maar koffiedoek bij je. Ja, maar... Geweldig, hé. Nou, ja, doe maar. Dankjewel, ja. Die heb je hem over zoeken. Jonge meid is overal het voordeel. Ja, jongen, ik zou zeggen, die heb ik hem over zoeken. Slimme meisjes op de toekomst voor. Nou, mooi man. Johan, hartstikke bedankt. Nou, dit is hartstikke bedankt. Vlietster in alle staten. Wie? En Vlietster, nog een keer. Graag willen we nog een keurmeester van op de boven en teken Klimstra melden. Scorsen die man. Hij moet veel eten, joh. Hij zit al aan het bier. Nee. Maar iedereen vraagt het thuis. Ja, maar gefeliciteerd hè. Ja, dank je. Wat is allemaal daar in eerste? Jongen, Goed, wat doe dit? ja. En mooi feestje doen of net? Ja, denk ik wel, maar denk ik wel. Maar zo beslissen. Ja, dat ligt me wel hè. Nou, we hebben alle festiviteiten gewoon rondom Teken. Hier hebben we hem zelfs bij zich nog even Sjen en Jerkinen. We zijn begonnen, Jan. Ja, het leven is hard. En ja, de vraag is dus nou inderdaad, die ik aan het Teken stelde. Hoe rint zo'n partij? Hè? Ben je zo blij dat je alle spanning uit je lief houden en er fleurig op les kletsen? Of ja, is het direct een kwestie van adrenaline? Je zoon Ceze, zijn Remmel Bauma, Allard Hoekstra en even Pieter Tosma. Mat een finale Sint Jesse Steenstra, Reense Hiemster en Hans Wassenaar erin zitten. Maar
Je weet het niet. Je weet het nooit. Wij zoeken naar Allard Hoekstra die de vermeeste opslag verzorgt. De Lloyd Ian Keerts. Het is een skinner 12 voor het parcours van Remmelt Bauma. Bal komt diep achterin bij Erwin Sielstra. En het is diezelfde Remmelt Bauma die het retourneert daar voor de Keerts en daarmee een skinnerfjouwer vastsprong pakt. Ja. Ik vertel je hem dit eventjes, want je krijgt wat een eenzidig beeld voorlopig. We moeten nog even een paar dingen technisch regelen hier. En dan draait de camera weer in en uit, zodat je hem alles goed volgen kan. Nou, je hebt er een leuk beeld bij. Althans, als je met hetzelfde beeld hebt dat ik op mijn monitor heb en waarom zoen je hem net. En dan kunnen wij dadelijk de zaak weer mooi snel letten. Achterin op een ei naar Erwin Sielstra trekken de bal echt net lekker. Ja, wat doet het mijn maten, hè? Die zeggen dat ik al die jaren on en die denken van nou, we hebben de klus geklaard, zal ik maar zeggen. Dat zou een beetje in het parcours van Teken die sloepen kennen. We zullen het zien. Skinnerfjouwer voorlopig voor het parcours van Remmelt Bauma. De Keertsen die te lezen binnen net al te grut. En het is Erwin Sielstra die het eerste Keerts namens zijn parcours verdedigt mooi. In het perk Allard Hoekstra en Evert Pieter Tolsma. Zij zullen haar kleermaatje om die bal in ontvangst te nemen. Daar komt Erwin. Maar je nog in. Ja, die zielt eruit. Ik echt 18 meter kweer ze wat. Ja. Die ploft hier een beetje achter de stelling wel. Ja, vooruit maar. Skinner Alles wat wij nu nog krijgen is mooi. Ja. Zo redeneer ik. Ja. Maar dat moet je inderdaad nou even afwachten. Hoe de reactie wijzen zal. Ja, nou, dat gaat wel goed. Dat is een aardige. Ik zag enige beweging op uw platform. Dus ik gaf het idee dat Abe de stelling weer betrokken had. Zag eens hoe mooi die weer inzoomt. Dan gaan we weer. Zo is het wel. Maar Gert-Anne van der Bos aan de opslag. Geen Keertsen meer in het veld. Ja. Achterin bij Evert Pieter. Nou, iets Keertske. Nou, dan leef je nog eens van eerst. Zo dat. Ja, het wie ze pas in de kantine en trok van belang. Met gewoon maar hoe in je ding. Hoe die peerslagen in het veld. En dat tekent nummer in je worden weer. Ja, denk je dat hoor. Voor de rest net. Nee, dat is echt, werd het hier ook niet. Nou ja, ja. Die slagen die wie een discutabel, kunnen we zeggen. Absoluut. Minst, hè? Dus het had er net al laat dat ze de partij van Len hadden, dus we lieten het maar rap achter is. Remmelt Bauma die mist riant het perk, zou ik zeggen. Ja. Meter of 2 boeten. En dan moet de man uit Weidem op een ei opslaan bij een stand van 6 jouwer in zijn vaardeel in het eerst. Nou, dan kan Erwin nog een redelijke keer zo maakt. Ik dacht even een teken, pakt hem nog. Ja. Even rekken, maar hij liet hem gewoon achterin zijn. En dan moet Gert-Anne die keert verdienen niet. Nou, het waar liet hem. Ik weet wel zijn betere kantje en die zullen denken de stwarm is west. Dus laten we er een mooie dag van maken. Ja, zo is het. Gert-Anne van der Bos. Hoppa. Ja. Vette zitbal. Zoals gelijk. Vast kinderen zoals hoor. Nou, doe ik weer helemaal in het eerst. Absoluut. Ja, als je normaal sprutsen op een rengersdijk zitten zonder al deze toeters en bellen eromheen, dan zo'n je zeggen nou, daar fietsen ze makkelijk terug in. Ja. Dat is nou ietsje oors misschien, maar
Nou, betekent met de spanning druk afwezen. Hè? Ja, Wat ja. ik krijg, zei ik, van de PC clear. Nou, Ja, dat hartstikke is mooi. heel belangrijk voor hem, hè? Ja. Dat dit nooit voor de PC aan de kant is. Ja. We sturen naar Gert-Anne van der Bos. Ja, dan wordt hij eruit. Ja. Oh, wat erg, hè? Ja. Dan heet van Hij Zuid inhellen. inhellen. En dan sla je de laatste bal in het hele serie sla je boeten. Ja. Nou ja, het is hier een eerst van het betoel van Remmel Bouwman. Dit ben ik fracties, hè. Het is ja, krijg dat laatste knikje. Ja. Ja, er zit een draaik in. Hè? Ja. Die wien docht ik wat aan mij. En dan krijg je dit soort ballen niet vliegen kennen. Hey, mooi weer. Gert-Anne. Voorin bij Allard. Die maakt het er een keer van. Erwin, ja, ik krijg boeten. Er wordt weer een oren toverbal zacht. Ja. Dat is het mooie van de keertjes. Ze denken altijd dat om de bal uit. Maar dat is van alle tien, hè? Ja, absoluut. Dit is goed op. Onderhands slagje van Allard Hoekstra zorgt voor de tweede keers. Ik weet nog dat Hartse School mij wel vertelde. Hij zei dat de bal mij niet, bevond het niet goed was. Dan deed ik met de nail. Maak ik het leer zo kapot dat hij niet meer kaart. dat ik er niet meer elkaar Rutte sprong. toen kwam Ja. in die bal, hè? Die toen nog natuurlijk. Ja, hij zei de Dat koer doen nog met die oude bal. Hè? Ja, hij zei de scheidsrechters waren soms het was en waren niet altijd met me. Dan deed ik het op mijn manier. Ja, prachtig. Die kinderreis is net maatje, denk ik. Nee, maar dat mag geen probleem wezen. Ja, die keertje keertje is makkelijk voorbij. Ja. Allard Hoekstra voor de tweede afslag. Hij is kweer. Ja, 4 achteruit, ja. Bal is kweer. 4-2 in het voordeel van Gert-Anne van der Bos. Bal weg. Nou, new balls please. Ja, die bal werd verzacht. Remmel Bouwma. En eerst voor 4-2 achter. En daar komt hij met zijn bal voorin. Betekent het weer. Ja, shit, samen weer. Fjouwelijk. Ja. Fjouwelijk. En Remmel Bouwma, weer aan de opslag. Achterin oh nee. Ja, hij valt precies op touw, ja. Zoals Fjouwer voor Van der Bos.
plat voorin. Oeh, kan Erwin daar nog een keertje van maatje? Ja. Nee, Nee. krijg net. Dan is het zoals gelijk. Knap opslaan van Remmelt. Dan is het voor de tweede keer zoals gelijk, deze partij. En een mooi hij, want ik kan... Nou maar hij. Nou maar Remmelt Ja. aan de opslag. Voorin betekent plat. Oh. Ja, nee, retour. Ja. Nou, zo werd het raar voor het doen, of net? Ja, dat vind ik. Het is geen spul voor het parcours van Remmelt Bauma. Hoi, kom op. En daar wordt het bevestigen. En dan mag Remmelt Bauma weer opslaan. Die bal die vlucht weer kweer. Ja, we moeten nou tevreden zijn met de krommels die we krijgen. Zo zie ik het. Het is, Ja. Ja, er zit natuurlijk nog een parcours in de kluik in, maar dit graag die 3 punten wel pakken wil. absoluut. Parcours van Tjesse Steenstra. En Die dan zullen denk daar ik, maar weer aan kop komen van het klassement, zeg maar, van de meeste overwinnings dit hier. ja, Dus en dat van zou de het mooiste vierde wezen overwinning. dat zij toch in een sterke tegenstander komen. Dat is wel mooier. Ja. Teken. Net lekker hoor. Ja, Nou. hier is Ruus. Retour Perk. Twageliek. En Remmelt bloot een opslag. Oh, die zwaait raar in de weg. Nou, Keerts. En dan mag je Allard Hoekstra de vermeeste opslag dan. Daar komt hij al aan. Oh, die zwaait een meters en meters boet het Perksees. Fjouw het waar van Van der Bos. Het is een soort les van de Huddewien. Ja, Het is nou die is ik inderdaad wel lastig. bij het spul 8 boeten, dat zou het genoeg. Hè? Maar ja, zo'n Cesar Allard had ik dat linkerhandje maar de wien in de hamer. Het is een skinnersize Ja. in het voordeel van het betoel van de Bos. De Keerts is net altijd grut. Gert-Anne van der Bos. Zeist waar vastsprong in dit eerst. Een spul achter en dan liet ze Keerts te verdedigen in. En daar komt de opslager Ruud Bandgem. Ja, dat is Ja, clear. ja. Ja, dat is een zitbal. Die is van 4 eigenlijk al aankomen. Ja. Nou, is het spul om het eerst.
Is dat dit dat ik alweer dicht bij elkaar hè? Absoluut, absoluut. En binnen de kortste keren. Hè. Ja. Het is, Zo is het waar. Eenvoudig eerst. Ik mijn help van de sympathie trouwens. absoluut. Ze hadden ik zo uit de gooit. Ja. Dus het- ja, Ja, is op touw. ja. Skin het waar voor het betoer van Remmelt Bauma. Gert-Anne van der Bos. Teken. Dan zou hij van kwijt, omdat hij hem op zijn hollen krijgt, denk ik. Kwijt, zei Gert-Anne. Dat zal hij net voor niks eten. Hij krijgt hem op En elkaar. hij zal ook net voor niks plat gaan. Hij krijgt hem op, hij slaat hem zelf voor zijn kop. Ja. Ja, het was gelijk. Curieus moment. Dan kun je het dan net meer ontkennen. Hè. Nee, dit even ontkennen helpt niet. Geweldig. Even Pieter ken ik wel luisteren. Ja, prachtig. Kom op man. Nou, dan blijven we bij Van der Bos. Oh, die gaat er goed. Verkeerd opgooid. Ja. Het is Fjouwertwa. Spullend eerst en Fjouwertwa. Alle hier in het vadiel van Remmelt Bauma, Allard Hoekstra en Evert Pieter Tolsma. En onder de opslag nog altijd Gert-Anne van der Bos. Ja, dat is een keertje. Dan is Van der Bos even verlost van de taken. En kan Erwin Zielstra de bal opslaan. Bij die stand van Spullend eerst en Fjouwertwa in zijn nadeel. Ja, die is goed op. Ja, het beste. Ja, die is goed op. Dat is prima. Fjouwergelijk. Wat de finale wint, komt hij op 8,87. Dat is zo'n Ja, zo'n hard keert met die hard. Oh, voorin. Nee. Ja, die binnen komt op zo'n 8 Dat zijn al de redactie die. Ik heb het. Hij is op 18. Hij zit al. Hij mag het maar op 8,87. Op 84. Als trieste mag je dan van de Bos naar de finale. Kom op hoor. Dan komt hij op 8,87. Maar dat klopt ik net. Nee, dan komt hij op 8,87. Ja. Ja, die gaat eruit. En dan maar is het Soisjouwer voor het betoer van Gert-Anne van der Bos. Spullend eerst in het voordeel van het betoer van Remmelt Bauma. En Remmelt komt mooi zien opslag. Ja, teken rikt, maar rikt hij goed? Dat is de vraag. Nee, rikt net goed.
Het is weer zoals gelijk voor de derde keer in deze partij. Nee. Ja, ze komen bij mij. Maar dat maakt niet uit. Kom weer. Remmelbaum op zoals gelijk. Voor in beteken. Een beetje op de linkerhandje, ja, maar hij kan er nog een keer zo uit. Nou, mooi putje van Gert-Anne. Zal dit het sabbenen. Die vindt het dan niks zo'n dikke keer bij de boppen, dus huppakee. Gert-Anne van der Bos speelt eerst achter, zoals gelijk, liet ze keerts te verdienen in. Ja, die plofte wel Ja. in, hè? Weer een zitbal op de Sois. Dit is de tweede zitbal van Gert-Anne op de Sois. Dit is op Sois gelijk. Bij mij de hele finale hier in Ljout volslaan in Liekwicht is. Ja. Het is spullen gelijk. Ja, die gaat er ook in. Ja, oh. Even een weigering bij Erwin. Heel laag van de bal er weer. Ja, ja. Ja. Jawel. En Erwin moet zelf opslaan. Oeh, die komt tussenin. Ja, daar komt even Pieter aardig onder, maar al te volle lengte had die bal net. Maar deze had echt net de lengte van Erwin, die de toerslag. En dan kan hij keren en net meer retourneren. Is er dan toch nog een redelijke keerts ontstaan? De retourbal van Erwin die miste de goede lengte. Zodat even Pieter nog de kans kreeg. Nee, die had hij goed benut. Prima. De eerste keerts met opslijn terug Allard Hoekstra. En die brengt die voor in betekent Riemstra. Die gaat de jocht om. Ja, Ja, daar ken zit het. Allard. Hans Iedertsen hoor en Klerist. De eerste punten in dit eerst binnen voor het parcours van Remmelbauma. Spillengelijk, Skinner 2. En dan wat Remmel de tweede keer verdienen. Die is wat dikker. Troch die prima retourslag weer in tweede instantie van Evert Pieter Talsma. Ja, die gaat er heel lang uit. Stwaggeliek. Liekwicht in de hele finale. Spillengeliek, Twaggeliek. En dan moet Remmel weer opslaan. Achterin.
Ja, die is boven. Ja, die Chris. kinderreis meidje. Ja. Ja, die hier meer lengte dan ik dacht in Ja, eerste ik- instantie. Maar die vlucht er mooi doorheen. Ja. Fjouw het waar. Eerste bopperslag in deze partij. Ja. Komt op naam van Erwin Sielstra. Remmelt op een ei. Die drukt even pittiger terug. En dan de retourslag. Ja, daar kan Erwin net bij. Nou, zoals de koor aardig in Liekweegt. Maar weer prima slagen, hè? Spullegeliek en Fjouwegeliek. Remmelt Bauma op een ei aan de opslag. Die het mooi hoekje, Erwin. Ja, prima werk nog van Evert Pieter daar op een boppen, maar het bleef toch een hele behoorlijke keert van hoor. Hey, pak je 6, kom op. Flink pakken. Ja, de wand om en allee allee. Het besteedt nog de traditionele aanmoediging. Allard Hoekstra op Spullegeliek en Fjouwegeliek. Alles achterin, alles gaat. Nou ja, achterin. Ken hij erbij? Even Pieter, ja, hij kan erbij. Ja. Hij moest even een aardige rekken. Maar er is nog een hele behoorlijke keert. Nou, Spullegeliek, Fjouwegeliek. Twee aardige keertsen. Die zoen ze de opslagers ken hier haar voordeel mooi van. Mits de ballen in het perk belanden. Dat is essentieel. Wat doen we? Zuid Evert Pieter. Nou, traditionele opstelling. Erwin slacht op. Dit achterin. Ja, die rekken die aardig. Oh, die skept die mooi hoor. Mooi. Evert Pieter Talsma. Prima bal van die achterin hier van het betoel van Remmelt Bauma. Sais Fjouwer voor Harn. Spullegeliek, Sais Fjouwer. Nou, dan mag Gert aan de meubels weer rijden in dit eerst. Te beginnen met die tweede keerts. Ja, Ja. dat ken je via het nou. Ja, clear is het. Zoals gelijk. Dat wie je net een bal om voor te slaan. Nee, 1, 2, 3, vierde keer zoals gelijk hè? Ja. De vorige keer, en het vorige eerst wie ik zoals gelijk, toen weer er een zitbal van Gert Anne. In het eerst weer het zoals gelijk, toen weer er een boeteslag van Gert Anne. Dus Remmelt Bauma pakt een keer op zoals gelijk en eerst maar een retourslag. En nu is het voor de vierde keer zoals gelijk. Spullen gelijk en zoals gelijk. En Gert Anne weer aan de opslag. Oeh, ja, daar heeft hij al laten pakken. Ja, weer een zitbal van Gert Anne. Te druistig, zeg ik altijd. Nou, te Te gretig. gek. Ja, Ja, dit wie te gretig gek, hè? is, ja. Je mat je de hoorn maar even een beetje voorhouden en dan weet je dat je naar de andere kant kan. Hè? Ja. Ik heb het idee dat de wien wat aangenomen is. Wien is ietsje rustiger inderdaad, ja, dat is correct. Het is 3-2 in het voordeel van Gert Anne van der Bos. Heel voor de partij komen ze van het eerste vastsprong. En Gert Anne mooi weer opslaan. Ja. Bal is voor daar, Jan. Ja.
Skinner 2. En Van der Bos verder aan de opslag. Ja, die draait erin. Ja, die draait er binnen. Hè. Ja. Dan heeft hij de slinger even heel goed te pakken Ja, bij deze ja, twee ja. ballen. Het is niet zo'n de zitbal al, betraaien met waar. Ja. Dus, hij hier 12 in de vorige partij. Dus dan Juster. Nou ja, sloeg er ik voor het best op. Ja. Ja, en dan zit er zo'n misser tussen in Minske. En niet in Baltimore. Ja, die relativeren van Jan. Hè? Ja, absoluut. Ja. Minutski hier wel een mooi podium best trouwens. Ja, hè, dat hier mooi want best. hebben hier een protopubliek. Ja. Ek. Ja. Ja, die is er Erwin. Nou, zo Daver is er toch een één keer nou heel rap terug natuurlijk. Ja, De eerste skin size. Ja. Zo, en dan Druk erop. valt het vrij goed, want Erwin die slaat zijn bal een beetje bij de Nou ja, lijn. hij uiteindelijk ploft die 12 centimeter Ja. voor de kweep. Ja. Het is natuurlijk heel matig retourneerd. Hè? Tuurlijk. En, want het leidt er het Hele leidt veld leidt hier. meters hier. Ja. De vlaggenminuut is een jaarbegeer weer nou van Gabriel Hartstikke Leeuwen, de mooi. coach van het partituur van Gert-Anne. Hartstikke mooi. Sint-Jabek viert het feest van het klassement. Gert-Anne van der Bos. Die Ja, draait, nou. precies binnen. Jongen, wat een zitbal. Ja, daar kun je helemaal niks op doen. Op een skinner size weer een zitbal van der Bos. En dit weer een hele mooie zitbal, moet ik geweldig. zeggen. Want er zie het geweldig slinger aan. Fjouwer om het 2 in het vadiel van Gert-Anne van der Bos. Trok dat opslaggeweld van die man uit Mantrum. Die dit bordje eigenlijk, nou een beetje hulp van Erwin, alleenig binnen helft. Hè? Hij heeft jouw zitbal. Ja, fantastisch. Ja. Ja, die innere toerbal erbij. Ja. Ja. Fjouwer om het 2. Nee. Nee, die Nee. krijgt die krijgt net. Nou, verlost van de taken voor het moment. Gert-Anne van der Bos. De tweede opslaggereed Erwin Sielstra. Als het juist van het spul af, brengt hij feitelijk in alleenig. Het weer helemaal Naar voorsprong, hè? naar voren. Ja. Erwin Sielstra voorin. Als je dan wisselt eens even in het perk. Ja. Gaat even Pieter even voorin. Nou, hij rekt hem wat zuuterig. Ja, helemaal. Maar het is een keertje. Ik denk altijd wel, mocht ik ophouden of zo, ze steen vergeet aan in de rij. Nou ja, als je... Stel... Teken hard op. Ja. En Reense Pieter hard ik op. Kin Gert-Anne van der Bos. Dan naar Wassenaar en Steenstra. Wat denk je nou? Ik ben hier mineren botsende karakters. Wassenaar en Van der Bos. Ja. Erwin. Ja, die kent dat wel. Ja, die pleurt helemaal hingen. Een slagje wil zien dat Ja. die krijgt wel hichten, maar geen jipte. Dus dan is het makkelijk. Maar ik kan me net voorstellen dat hij ophoudt. Dat de jongen in Sint-Jabek komt. Hij joeg toch nog Ja. enige twijfels, heeft Jerkin Ja, in ja, zijn ja. interview waar we Ja. gehouden hebben. Absoluut. En wat dat is, dat weten we net. Ah, zeg kweer. Dat bent wel kweerballen. Nou ja, als je, het is... ja... Het is wel weer een hier investeren in sport en net in je gezin, hè? Ja. En hij moet er dat wist. Ja. Hij moet er echt onvoorstelbaar soort verdwan Ja. om fit te blijven en, Ja. en de wedstrijd fit te blijven. Hè? Dat Ja. is wat de oorzaak een ledenpartijtje is. Ja, heb ik maar te merken. Ja. En hoe komt Reinder eruit en alles. Precies, daar zit je echt nog mooi. Reiner Absoluut. die de enige medische problemen had. Ja, je weet dat net. Laten we lopen. Ja, die is kweer. Het is 4-2.
Het is eigenlijk zijn 4 van der Bos in eerste en 4 in punten voor Remmelt Bouma. Maar ik denk dat wij het voor Zuidbjörn weten. Denk ik ook wel. Ja. Ja, want die last vol in de PC ik niet meenemen. Dus hij had ik zijn voor de PC, maakt het er wel bekend. Mooi steekje naar een PC-café, joh. Jazeker. Tuurlijk. Teerke is de gast op de Tuesday in PC Café. Die zwaait eruit, fjouwelijk. Dat ben er al wat zien aan die kant. Je Ja, kist het nooit Het is winnen. vissen te volle, kist nooit winnen. Sinds de ander. Het is fjouwelijk, 4-12 voor het Patoel van der Bos, fjouwelijk. Ja, als ze dit bordje pakken, dan zit de partij in de knip. Dan is het clear. Ik heb trouwens net het idee dat het net clear is, moet ik eerlijk zeggen. Maar dit komt Remmelt Bouma met zijn opslag. Voorin bij Teerke, die is te mooi. Maar die gaat wel kweer, ja. Dan heb je dat weer. Nee, hij is hier. Het is een keers. Ik dacht dat hij de roer struilde, maar het is een keersje. Ja, oké. Lietskeertje vooruit. Daar is hij. Werderingen uit. Ja, en dan is het size fjouwer. Nou, dan mooi het kanon. Mooi het kanon, ja. Ja, maar die heeft zoveel zelfvertrouwen, jongen. Dat is- 2 matchpoints, hè. Fjouwer om het waar, size fjouwer. Het keertje is Lieds, maar wij kennen de palmares van Gert-Arne van der Bos ook in deze partij. Wat zijn we? Het zien? Hier in de vorige 12 zitbal en En nu nou? al 3, 4, 8. 8. Dus. Ja, keertje pakken. Tja, even nog eens om in het perk. Even Pieter voorin. Allard achterin. Erwin en Teken van de keerts, uiteraard, want Salit Sissivol en Gert-Anne Ja. aan de opslag. Ja, die gaat eruit. Zoals gelijk. Zoals gelijk trouwens. Ja. Dat is de 4e keer. Fjouwer om het waar, zoals gelijk. Geen keertsen en onder de opslag wederom Gert-Anne van der Bos. Perkopstelling hetzelfde. Evert Pieter voorin, Allard achterin. En die bal die zwaait erin. Ja. Ja, die zwaait erin. Ja, ja, Och. Ja, er is geen kroets in woksen op deze manier. Weer een zitbal. 1, 2, 3, 4 keer een zitbal op een size van Gert-Arne van der Bos. Weer van 3 keer op size gelijk. Ja. Ja, het is een wonderbaarlijk Fenomeen, ja. Ek al. Wij hebben zoveel keertjes, jongens, zoveel opslagers. We beginnen bij Rien de Groot, in die tijd, Ja. maar Sjoerd Hering en Johan Halms, PC 64. Ja. nou, Wie kan nog krijg net? nou. Ja, dat is Jurgen Gert Dokkingen, Sjouke de Boer, die Ja. zeerst omgekomen, Zakenzaagster, ik. Een Fenomeen. fenomeen natuurlijk, zo'n 120 punten bij elke lijn. Zeker. Maar dit is toch wel een, Is buiten categorie. ja, vind ik wel. Gert-Arne van der Bos. Ja, weer hier. Nou zit wel op het zien, Jan. Ja, nog zit het zien. Ja, en hier kist ik net een perkspeler wat over wieten. Hè. Het is, Nee, ik is niks gewoon- aan. Het is wonderbaarlijk sterk opslagwerk. En zo lang al, hè? Ja. Ieder al zo lang. Ja, zeker. En ik vind gewoon, hij wordt beter. Mentaal is hij sterker geworden. Ja. Die gaat er wel Ja, uit nee. dan. Ja, dan moet je moet Die het is bij je, net de volle. zit verst.
Twagelijk. 4-2 in het voordeel van Van der Bos en Twagelijk. Want Douwe en ik ben er wel hoe ringers natuurlijk, zit ik een heel gedeelte mentaal natuurlijk. Ja, zeker. Mooi trouwens dat, nou lieve even dit al wachten, dan zie ik dat verhaal even vertellen. Gert-Anne van der Bos, ja. Ja. Oh, er zit een aardig stuitje, jongen. Lekker al had. Ja, die zit er Ja, erin. mooi. Ja, er is een prachtig stuitje, jongen. En daar maakt het hij werkelijk optimaal gebruik van. Ja, prachtig. Prachtig mooi. Dan komt al lach ik even terug. Ja, dat is mooi. Ja, Hansje omheen van der Bos. Daar kun je alleen nog maar waardering voor hebben. Dat je dat op die manier tot een boppenslag weer te verwerken. Prima. Nou, gaat allemaal weer. Maar ja, Ja, die is weer. dat is different koek. Hè? Ja, maar mooi dat teken vertelde dat de toonzie nou minstens keer Gert aan hem even bellen had. Om te zeggen van ja, dit is toch wel heel erg niet fout. Dat vind ik dan echt wel weer sterk dat hij dat doet. Ja. Nou, je al zo lang mogelijk gekeerd. Ja, en dan dat dit toch nog even dwang. Hè? Mooi man. Ja. Mooie dingen. Ja, Keertsen is meer als truispel. Jazeker. Volle meer. Ja. Ja, weer ringen. Hè. Nummer 11 Geert. Nou. Op het dier. En die zag Ja. ook in. Ja, nee, die skept hij nog. Dan moet Erwin het uitmaatje. En dat doet hij. Ja. 4-2, 6-4. En het parcours van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra stappen hier ek de finale in van de Rengerspartij 2023. En dat betekent dat we dadelijk een finale krijgen tussen de twee toppertoeren. Tjesse Steenstra, Reense Hiemstra en Hans Wassenaar en Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Wij laten het beeld staan. Wij pakken echt die finale op deze livestream mee. Had je een beeld erbij. We hebben een minuut of, nou, het is betiert nog. Een goed kwartier pauze. En dan beginnen we met de finale die wij echt live op deze stream van je brengen zullen. Ik denk alle kongers ik naar voor Dingst? van de Bos. Ja. Nou is hij. Ja, mooi, gefeliciteerd. Ja, mooi nou. Ja, gefeliciteerd. Ja, prachtig. Ja. Ja, dit is wel een mooie handeling. Dat weer voor je bijzonder daar. Ja, nou, dat kan je je voorstellen. Ja, Van maar iedereen. ja, je zit iets dichter bij, Ja, die zit dicht. bij de toer dan Ja. Bos. Bleef het erg hard. Ja, nou, leuk. Ja, mooi jong. Gefeliciteerd, hè? dank je. Hij loopt voorbij, weet ik dat zeggen. Ja, Boshi. Nou, er zit een fout in dat artikel. Als hij de finale wint,
Ik zal even zien hoe het er staat. In dat artikel staat als Triemstra met Gert-Ander van der Bos en Erwin Schiels de finale van de Ringenstrijd wint, komt hij op 8,86. Dat is 8,87 hè? Hij begon op 8,84. Hij heeft nou de finale helle, hij zit naar helle. Hij zit nu op 8,86 en dan wint hij hem is het 8,87. Oké, dank. Doei. Geert, is gelijk hè? Ja, nee, het is wordt ongepast. Ja. Maar dat wordt ter dingen hè? Ja, hij wij niks. Hij wij geen honger in, wist wel. Ik ben even de been strekken. Ja, zeker. Dus ik ben het kopje bij het beste keertje, maar ja, Wat hè? nou zo zit ik ben het kopje het beste keertje. Ja, wie roept mij? Wie roept mij? Precies, precies. Ja, dat scheelt dat dus. Hij zei ik toen. Dan moet je je bril maken. Ik ken je nog eens binnen, ik ken je nog eens binnen. Zeker. Goed jongen. Nee. Ja, tuurlijk mooi dat. Wat voor mensen objectief. Altijd in de activiteit. Als keertje, je gaat voetbal. Ja, dat is altijd. Ja, dat klinkt dan net. Altijd dat gelul van je weet niet, maar dat klinkt wel eens. Ik kan het net schreeuwen. Ja, maar die moet je daar maar daarover heen. Want dan zou ik misschien maar luisteren. Ja, joh. En als ik maar ik denk dat ik het nog niet zeker ben. Ik heb het geschreven. Dat is ik vind wat ben ik. Nee. Ik was je dan nou, dat dacht ik wel. Dat weet ze meer wel. Ja, natuurlijk. Dat is hetzelfde. Dit is net leuk hier, dat het steeds doet. Want ik weet je pad nog delen. Ik ben het daar voor hoor. Ja, dat is nog pak je maar die telefoon bij je zet om te zien dat er iets fout is. Iedere keer bel ik daarvoor die naar de redactie zet maar even verloren. En dan heb ik bel en dan komt het, wat maak ik nou steeds? Wat mag is neer? Even tijd. Meer succesvolle keersen? Ja, precies. Ach man, ik weet het al heel. Maar ik ken er niks van. Het wekt bij mij irritatie op dat ik het steeds doe. Ja, ik kijk dat door. Maar ik heb het pak niet doen. Hoe doe dat nou? Ja, dat wordt al heel goed. Als je ook een paar keer bij de redactie rijden, ik zei van uit dat niet klopt. Dat is echt de bedoeling. Dit verhoor ik. Ja.
En dan net ook winnen van die mensen die niet terug uit de zee. Ze gaan altijd wat te zeggen, maar ik onder het ding. Dat is mooi zo. natuurlijk is dat best. Dus de beste keer zoals hij succes was. En dat is niet leren kant in van. Dat maakt het de studio ervan. En dan is het zo moeilijk. Wat voor een Wat de oproep ja. als je een verschil krijgt, verkeerde lucht. Ja. Keertje met de meeste punten, ja klaar. Ach, dat ook wel. Scheidsrechter wint. Uitermate zwak, die maar in die rood, zoals verstoren van. Van die beslissing? Ja, hij zei die bal weer op lenen, maar hij sloeg er al. Ja, natuurlijk. Dus dan heb je lef als je dat door te doen. Dat is het hele punt. Als je een lef hebt. Ja, maar dat is druk. Voor het vliegen die gewoon dik mis. Hier ik iets. Nou, die is niet zelf in de partij met teken en gaat aan iets hier. Ja, maar de zaal opletten als scheids. Ja, natuurlijk. Er hoeft net alles te zien. Hendricks weer een shirt. Dan hebben we erom om te vregen van juist. Toch iets. Ja. Maar dat heeft zij natuurlijk direct in de gaten. Want je een keertje nee, kijk, ik ben direct boven. Nou, zij weten dat hij een uitermate zwakke man is. Maar dit heeft een historie besef natuurlijk. Dit is iets zelf. Ik heb nooit dacht dat ze nog presteren zo'n kinderen. Maar ja, die geeft aan en slaat de tolle zitbal. Heeft dat dus een beetje iets. Ja. Een mooi dag, hè, dat hij tegen opbelde. Ja, dat ja. Ja, dat vind je toch wel. Excuus hem. Ja, excuus hem. Ja, maar hij wint er al. Ja, hij wint hem dan, je wordt ik van. Want hij staat in de finale. Als hij opslaat dan is hij net gehaald. Nee. Dat betekent niet super sterk. Nee. Want tegen die bal op 4 van jou. Als Erwin is het er mooi inhoort. We hebben niks aan de hand. Nee. Maar die begint te sukkelen. Ja, dat weet je natuurlijk. Maar de manier waarop dat zoals jou is tegen, maar die liet zich eerst voorbij slaan. En die zei, ja, ik krijg hem net goed. En dan is het dat men ook de bal eruit gooit. En dat circus nooit die team. Ja, ja, we weten dat. Het is een kwestie van, ze zullen nog alleen vast. Maar net wil ik mooi zien. Ik ben altijd wel hard gezien met verstonden bedoel. Maar weet je wat het is? Meestal weer zacht. Ja. Meestal denken dat wij maar samen hebben. Ja, nou ja, Jan Siesco komt daar niet. Wist je maar, Piet de harde, de harde en dit. En dat van Hartse en van Piet is dat jongen recht naar je hoofd. Alles in je man. Ik heb verkeerd van opzag hoeveel wedstrijden tegengekeerd zijn, hoeveel wedstrijden Piet Jets gekeerd zijn. Ja, hier kan van Hartse ik met van maken. Maar hier kan Sam Berg de licht moeten opmaken, want ik heb ze al die uit. Dan wordt het naar jou of jou, dan hoef ik niet iemand naar bed aan. Want ik wil het wel zeker weten. Weet je, dan heeft het dat als je niet uitstapt, dan een teken valt uit. Dus wel, nou, rekken hier die partij naar wel of rekken hier die partij net. Dus had ze zich wel eens een keer te laat werd. En mijn moeder net maar die 2 keer ze dat maar laten bieden. En die krijgt dat het ketting van de fiets hier of zo. Dus wel. Ja, al die grapen staan dat je leest, maar als dat in ganz en groot dan zeg ik zafelen. Maar het heeft wat je hebt. En als je het weet, ik doe dit al jaren. Ik doe dat dus niet 50 jaar. Ik ben een bedoel dat ze niet op alles Microfoon is echt. Ja, nou ja. Hoe degelijk die stream. Het wordt nog wel even pas. Ik denk slaan wel.
wij gaan beginnen met de finale, wou ik ook nog even de uitslag van de verloting meegeven. Dat is de derde prijs. De derde prijs is geworden door degene die het loodje heeft kleur geel 724. Derde prijs geel 724. De tweede prijs, een heel mooi pakket. Met een envelop is gewonnen door geel 224. Een heel mooi pakket van 50 euro van Madame van Muis op nummer geel 224. En dan de winnaar is een envelop met 100 euro inhoud en ook een pakket van 50 euro van Madame van Muis is gewonnen door wederom geel nummer 4. Dus de eerste prijs nummer 4 geel, de tweede prijs door nummer 224 geel en de derde prijs 724 geel.
Graag een rapporteur van Gert-Anne van der Bos, tekenteamstra en Erwin Senstra voor de bestuurshand verschijnen. Dan gaan we beginnen met het Friese Volkslied, zodat we los kunnen met de finale van de Rengersdag 2023. Ik denk dat ik gevaarlijk is. Peter de Boer. Melden.
En zo hebben we het Fries Volkslied hoorn. Hier in Ljout op Sonneborg bij de keertsclub LKC, de Leeuwarder Kaartclub. En maak je eens op voor de finale. Tussen twee toppentoeren. Ze wisten beide treien vrije formatiepartijen te winnen. Menno of Tjesse Steenstra, Marjoreense Hiemstra en Hans Wassenaar die inderdaad in Dron Riep, Stiens in Sint-Jabek. En er valt wat te vieren in dat parcours, want Tjesse Steenstra en Reense Hiemstra zijn beide Jiddi. Dat je met even weten. En die keert ze dan dus in het parcours dat hier joen het meer als in de skiwerpers zit. Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra, met name hij en Erwin Sielstra. Teke Triemstra nou echt leider in het klassement, want hij pakt minimaal 12 punten. Hij hier er 8,84. Het wordt 8,86 en daarmee is hij Piet Jesse Faber echt voorbij. Dat wierde hij al bij het winnen van die tweede prijs. Want hij had meer eerste prijzen gewonnen als Piet Jets en dan ben je eerst in het klassement. Dus daar wie geen discussie meer over. Maar het verschil is nou echt goed makken. En dan ben wij benijd. Wat is de finale? Us brengen sil. Sentimenten bestaan er net, dus de sil voor elk punt knokt willen. Ja, ik zie het. Mooi hè? Ja. Het ziet er lekker op. Ja, mooi. Kijk, de mensen die sponsort zijn, maar de anderen hebben... Ja, mooi. Ja, mooi. Allemaal mooi, prachtig. Ja, moet ergens op. Ja, nou, tuurlijk. Je het los reageert. Jesse Steenstra. Mikt de bal boeten het perk. Daarmee de eerste punten onder de Telegraaf brengt. En dan moet hij hem opslaan. Jesse Steenstra, Joert Jiddi dus. Brengt hem voor in Beteek, die kan hem raken. Ja. Er wordt nog een poging waren terug Reense Hiemstra om iets te retourneren, maar daarvoor hier de bal te volle vaart. Skinnefjouwer voor het parcours van Gert-Anne van der Bos.
Steenstra weer. Ja, die is even wat minder te rijdt zien terugteken. Lietskeertske. En dan kan ik het tweede keer zeker onmerkt worden. En dan kan er wisselen worden. Het is wel een mooie klassieke finale. Ja, hè, eigenlijk. ja, hartstikke mooi op Zandai. Ja, Op Zandai. ja, het kan net Wat er al mooier. hier al gebeurd is. Ja, het kan net mooier. Nee, De Dai krijgt altijd een mooie winnaar. zo is het. Jesse Steenstra is overigens de koning van vorig jaar. Dus die had wat te verdedigen. Erwin Sielstra. Achterin de Hans. Wow, ja, zo'n beetje dwarstrok gaat aan de heen. Ja, ja, dat is dan wel heel raar bij hem. Keertje is voorbij. 4-12. Daar ken ik net zo volle mooi. Die het zo hut. Nee, die is te vlug bij je dan. Hè? Ja. Ja. De Wien helpt het even aan. Er komt weer een bui aan. En onder die omstandigheden moet Gert-Anne van der Bos de bal naar het perk te brengen. En dat gaat dan echt net goed. Het is fjouwer gelijk. Gert-Anne van der Bos weer. Voorin op Renze Pieter. Ja, kinderen keer zo'n maatje. Bijzondere perkopstelling als Ja. Gert-Anne opslacht. Want dan kiest Hans Wastenaar Helemaal voor de linkerkant. hè. positie op de linkerkant van de line. En dan moet je Erwin weer. En dan is die perkopstelling ook weer wat normaaler steeds maar. Komt voorin bij Renze Pieter. Oeh, die rekkert hier lekker. Ja, die zit er wel terug, joh. Die zit er wel terug. Ja. Zo is jouwer. Die anders zullen klaar maar staan. Jesse Steenstra voor het verdedigen van die keers. Achterin bij Erwin Sielstra. Ja, die Ja, krijgt hij ik net goed. Nee. Prima opslagwerk van Jesse Steenstra. De eerste boertje is voor Simpertour. Maar Erwin Sielstra die de keers net passeren kan. Een eerste boertje, gewoon een telegraaf voor de Tour Steenstra. En Tjesse mooi weer opslaan. De jarige Job mist het perk. Skin het waar. Tjesse weer. Ja, die maakt echt wat een zwaai. En dan komt Erwin er net goed onder. En die gaat ongeveer 12 velden kweer. Het is twakkelijk.
Jesse Steenstra op Nijland opslag. Alleen zijn Piet erbij. Oeh, ja, dan komt hij echt weer mee als een raket waarom. Maar nou is hij net 4 genoeg. Ja, En nou is hij wel 4 genoeg van Erwin Sielstra. Die als oerwinnaar uit deze trick-track situatie te vast komt. Ja, Reense Pieter had een reputatie heeg te houden als het gaat om die prachtige ballen van de boppen jip te reponeren in het perk. Maar dit is hier te min lengte. En dan kan Erwin Sielstra snel laten dat hij wel degelijk de boppelin passeren kan. Mooie trick-track. En dat wordt 4-2 in het vaardiel van het parcours van der Bos. Ja, Jesse op teken. Verstandig. Even een tikje. Meer zie je er ook even net in. Nee, Hè? nee, Je nee. moest even Ja. een drukkerke hebben. Het weer een soort korte stap. Zo staat Ja, het altijd zeker. net. Ja, ja. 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 Hans Wastenaar. Ja, de vraag is, wat doet die Takkum hier? Hè? Ja. Opgehouden of net? Ja. Het is kind bekend te wezen. Hij wilde er zelf nog niks over zeggen. En dan snap ik dat net helemaal. Vertel dat dan. En nee, dat clear. Maar ja, Ja, best op. Best Ja. op. Best op. ja dan een keertje Toch nog een maken. keertje, Ja. ja. Maar het linkerhandje. Want dan verwoordt het peloton toch wel. Ja, Stel dan, dat hij die ophoudt. Nou ja, stel dat Teek ook ophoudt. Maar die Ja. moet er nou toch nog even iepen. Ja. Nou ja, dat zei ik Cindy. Is het dan Van der Bos die het hierbij mat? Want hoe dan ook zal Jesse Steenstra een perkfunctie aanbieden. Die wil Absoluut. er achterin. Die wil net werlinnig als opslagen door het leven. Ja, het Zwoegse werk en het Gert aan de kiest voor Gabion en Pieter Jan Leyenaar. Dat zou ik kennen. Zo Ja. samen kennen. Ja. Erwin, mooie afslag. Voorin, oh ja, die lekker te lekker hier. Poep, poep, poep. Fjouwerlijk, prachtige boppenslag, Reense Hiemstra. Hij houdt op, maar om dat wat hij kan, hoeft hij net op te Nee, houden. absoluut niet. Kan nog rommooi. In de top van het peloton. Maar ja, dit binnen de beste zoals ik die er binnen. hè. Ja, absoluut. En dan krijg je nog het betoel van Menno Verswiet en Maarten Bergs op. Als ze zich weer herpakken. Maar dan is het ook wel. Dat is het. Ja, dan is te hopen dat Dylan waarom komt. Dylan Ja, Drent, ja. dat zou prachtig wezen. Dan is het wel weer de vraag, hoe kom je dan waarom? Hè? Oorlog je eruit west dan, die takken meer bekeerd. Ja, teken, geweldige keeractie. Prima hè. Goh, zo pak je die grutte Ja. keers mooi ferme boppenslag. En dan zie je heel attent werk van Teken Triemstra op dat geweldig. Rietse keertje. Prachtige reactie. Ja. Een reflex, schitterend. Ja, Het is 6 jaar. In het vaardiel van Van der Bos. Het eerste bootje is, Likas bekend, voor het parcours van Jesse Steenstra. Gert-Anne van der Bos, zonder keertje in het veld, weer aan de opslag. Daar komt hij. Voorin bij Reense Pieter. Ja, Hansie er is in om. Nou, Ja. iets keertje. heel keertje. Dat ben nou de acties geert, weet ik van kom. Zo'n acties van teken. Ja, dat is mooi hè. Dat is mooi. Ja, ja daar kun je van genieten. Hè? Ja. Maar zo'n prachtige boppenslag van Absoluut. Pieter Nou ja, is echt ja, heel mooi. mooi onderstappen. Ja, mooi. Technisch werkelijk prachtig volmaakt. Ja. Zo'n bal als altijd. Natuurlijk, dat is, mooi, daar hoor. kom je ervoor. Nou, beide varkeerts. Reense en Hans. En Tjesse. Nou, die dit komt weer- hierin. hè. Als het een uitdaging zocht, neem ik gewoon. Naar Teken. Ja, die Nee. had hij. Ja, dat Ja, is... die had hij. Ja, prima. dat wie nog Het net eerste wat bootje gaat op 6-4 naar de ene kant. Nu gaat het bootje op 6-4 naar de andere kant. Het is eerst een gelijk. Teken Triemstra pakt de keerts. En dan ben je in punten heel naar gelijk. Weer helemaal gelijk. En in de eerste nek. Jesse Steenstra. Mooi weer opslaan.
Nou, Dikke keert. knappe keert, ja. Ja, dikke keert. Dan kun je zien dat je net altijd in de gedachte van de keert zou zitten. Want ik denk bij deze keert met Erwin hem hebben. En sowieso teken net. Hè? En dan, Zo stinken, hè? ja, dat denk ik dan. Ja. Nou, als je wat Hans Wassenaar ervan maakt het. Eerst een gelijk is het. Weer een teken. Hoppa. Ja, dat is te mooi. Dat is te mooi. Misschien het wel. Maar alle respect, het tekent nou al meer zien letten dan in de partij in de hele finale. Ja. Het is toch dat de spanning er al Ja, stinkt, hè? natuurlijk. Niet met Erwin. Maar wat doet die bal? Ja, die gaat er oorheen. Skinner Fjouwer, mooi. Ja, Mooi. De berichten komen hier overigens bij ons binnen dat er feest vierd wordt in Sint-Jabek. Frey, de man van Teken, had even een bericht geplaatst op Facebook, maar daarin de oproep om vlaggen uit te hangen. En er zal een feestje vierd worden. Ik neem aan dat dat in de kantine van de Keersvereniging wezen zal. Op de Vijfschaar, het sportcomplex in Sint-Jabek. Nou, die draaide wat van hem bij. Oeh, daar hebben we het hier gast, maar Keers. Nou, een Grutte en een Lietzere Keerts. Is de opslag in van Natura al goed verdeeld. Erwin Ja, de Grutte absoluut. van de Bos de Lietse. Erwin Sielstra. Eerst een gelijk, Skinner Fjouwer voor. Plat voorin bij Reense. Oh, lekker man. Ja. Op knibbels hier. En op knibbels sluit hij en dan gaat hij er doorheen. Hè. Schitterende bal. Schitterende bal. Nou, dan moet Van der Bos Disselietse arresteren. One way and another. Op de line, op de linkerline van uw Zuid-Besjongen. Van achter het perkwij staat Hans Wassenaar. Nou draait hij bij een waai, ja. Mooi twakkie. Ja, mooi twakkie. Ja. Maar het is wel Van der Bos die het Lietse keertje witte behouden. Ja. Het is Soistwa in het vadiel van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra bij Eersten Geliek. En Van der Bos weer kleer van de opslag. Ja, dan gooit hij hem in het oordehoekje. Ja. Hè, van het is een bijzondere perkopstelling werd Hans Wassenaar Verkiezen. voor kiest. Zullen we de titel mooi maken dat als Chris Wassen erop sloeg, stien de eerste koor. Dan stien Auke van der Graven Auke en van der Graven zaken porten hier in Den Hansie van. Hè? Ja, Stien ze wat nooiste koor. de eerste koor. Ja. En dan lieten ze de achterkant helemaal vrij. Ja, die is heel liepen. En zij kiezen Zo dat is van het het traditionele. Tjisse, mooi de opslag. Ja, achterin naar Erwin. Krijgt hij een 4 genoeg, dat denk ik net. Dan is het eerste erbij, dan moest weer Erwin. Nee, dat gaat hem niet lukken. Nee. Daar hier wel Daar wat meer meer in zit. zitten, of ja, net? Ja. Hij kreeg hem feitelijk goed weer rond. Ja. Matig retour eigenlijk, hè? Ja, voor Tjisse. heel matig. Dat ben ik net van hem wend. Meestal is het killing Ja. wat hij dan doet. Maar goed, Keerts is pakt. Zoals jou. Zoals jou is het. Tjisse, mooi weer opslaan.
Voor in het teken. Redt hij het? Nee, die redt het net. Prima actie van Reense Hiemstra daar op de boven. Exact timed. Goed op die de loft in. En dat handje er zin om. Ach, het lees het alweer konsten, hè, van Gert-Anne. Ja, Gert-Anne het nou weer kans. Ja, absoluut. Kiers is heel behoorlijk dus. Zoveel geweld komt er nog net via de fout. Alleen Reense het nog drie keer boven slaan. Ja, Reense wol. Dus Nou. Hans de Wolf want ik of eerst. Ja. En daar werd Cindy Sietline onkroepen. Gert-Anne vast in opslag. 6 jaar vastsprong. Eerst een gelijk. Behoorlijke keerts. Ja, die gaat boeten. Krijgt boeten. Het is 6 gelijk. Gewoon her in de wien. ja. Zes gelijk en eerst een gelijk. Exact hetzelfde aantal punten voor beide partouren. Maar er komt nou verhoring in. Of er komt een keertje, natuurlijk. Gert aan de opslag. Ja, dat doet hij goed. Ja, mooi hoor. Reense boven. Ja. Prima hier. En dat ben wel momenten om boven te slaan. Ja, hè? nee, ja. Oeh, zo is gelijk. De spelend eerst voor Tjesse Steenstra, Reense Hiemstra en Hans Wassenaar. Schitterende boppenslag van de Lietse variëntie van dit parcours. Hij houdt ermee op in alle gevallen. Aan het einde van het seizoen is het clear, zit de carrière erop. Boeten. En weer eens kindertwa voor de parcours van Steenstra. Ik ga het aan de weg. Ja, nou dwingt hij toch. Reense heeft het wel een lietskeertje, maar goed. Niks zit al dit is lekker verdienst. Ja, Het is dat een afslager, hè? Ja, absoluut. Ja, zijn bal die boven slaat, ja, misschien ietsje te voorzichtig. Je wil net falen, dus je wil hem er left in hebben. Ja. En dan wordt er toch ietsje te min ondrukt. En hij rekt hem mooi op tijd. Ja, het is een goed beet, fjouwer op op in. Ja, het is goed Vlamingen. beet, ja. Erwin Sielstra van de opslag. Speelt eerst achter, skinner 2 achter. Hier keert in het veld. Dit is de vermeeste opslager. Erwin Sielstra uit Jesterlittens. Achterin de Hans, oh, die drukt aardig terug. Maar ik kan er een hele behoorlijke keert van mij zien. En Sakin Hans Wassenaar de eerste keer verdienen niet. Dat is de liedste van de 12. Hij speelt eerst. En de skinner 12 vastsprong. Voor het parcours van deze man die het nou opslaagt. Hans Wassenaar. Ja, die heb achterin. Goed hier. Ja, Drukt prima, aardig terug. Prima. Skinner Fjouwer.
zie je correct even in mijn statistieken. Joreen Siemstra het is natuurlijk ook geen kleine speler, hè, om zo maar te zeggen. Nee. Heb ik al meer dan 90 overwinningen in de haatklasse bij Elkerslijn. Ja. Dus dat is maar mijn ambitie, jong. Tjesse. Dat teken, vlucht hij kweer of vlucht hij net kweer? Ja, die vlucht kweer. Nou, Ja, dan maakt ze van de bak. hè. Skinner saai, dan wat van de bakje. Speel op de eerst Skinner Size, Tjesse Steenstra. Ietsje tussenin, maar dat is wel wat teken goed ken. Ja, Springen bal. en slaan, hè? Ja, dat is mooi. Specialiteit van het huis. Ja. Nou, Sokkerpetoer een jaar veilig de finale van de PC en dat soort zaken. Ja, dit is een PC-finale waardig. Ja, dat is absoluut. natuurlijk. Tjesse Steenstra weer, maar de bal. Teken, ja. Tansje maar even in oren. Ja. Gertanne van der Bos. Nou, dit eerst nog even beet houden. Dat zullen jullie ongetwijfeld beziekje willen. Komt die machine oor in? Bal die gaat. Ja. Ja, hij is op touw. Ja, hij is op touw. Ja. Dat is correct. Correct geconstateerd. Ja, ik weet het eigenlijk met nou is de bal weer voort. Dan komt hij vaker voor, Hans. Hij heeft hem? Ja, oké. Ja, we moeten nou dan ook even ballen ziekje. Daar ben je hem dan even het zoeken van. Altijd eerst kwakkelhoed. Dat zijn fracties, hè? Maar ja, Ja, Aline, dit scheelde jij niks. erbij. Madeline, jij erbij. Het is strijd om hier. Ja. Dat is het. Prima uitje Ja. van Reens Siemstra. Ik vind ze... Ze Hij is keert goed, ze- hij is goed. Maar Reens is vooral heel sterk voorin. Ze keert ze beter als laatste week. Ja. Absoluut. Triomien is het. Erwin Sielstra voor de opslag. Ja, we moeten. Dit gaat voor de Oranje Brigade net de goede kant uit. Nee. Nou. Nee. Erwin Sielstra weer. Ja, gaat er weer uit. Ja, Komt die goed? Zo. nou wordt het wel een probleem hoor, op Ja. deze manier. Hij mag weer. Erwin Sielstra. Die vliegt direct terug. En zo is dit een heel vlot eerst aan het worden. Ja, dit is... Want dan had ik nog een hele mooie dikke keert. Ja. Waar Tjesse een prototype aan had. Ja, alles op opslag van Erwin natuurlijk. Ja. 2 missers en Ja. een opslag. Dat mag je mooi rekken niet. Ja.
Ja, en dat is toch echt wel een punt. Het mat wel al die kloppen in dit betoer. Hè? En als daar... Ja, Gert-Anne die bloot voelt. Nou, we zullen het zien. Het is er nog. Treinwingen, Skinnersize. Het is zo'n opslag. Achterin naar Erwin. En de keers is binnen. Ja, een tennis zo'n we zeggen love game. Ja, dat is weer. En daar is ik niks op te merken. Hè? 4 euro meer. Nee, niks op te merken. Nou ja, dus er wordt de volle flaters maken. De slagkracht in het perk achterin is te min. Teken die wordt redelijk ontjongen. Maar goed, de slagkracht aan de andere kant bij Reense Hiemstra is volle grutter. Ja, nee, maar die het veilig mis direct. Had het, Zie je, dit is mooi. is best. Die het mis bij Ingen en 6-2 voor Gert-Anne. Ja. En dat verzekeren ze net, dat boordje. En dan klapt er eens de Hiemstra erin doorheen. Ja. Ja. En dat zijn de momenten in een partij die er tot doen. Hè? Ja, en dan 2 eerst Ingen maar 6-2 en Ingen maar Skinner 6. Ja. Hans Wassenaar voor de tweede opslag. Keert sluit je naar bovenaan. Maar dat is voor later. Ja. Heb die teken te pakken voorin? Een baltje werd niks in zit. En niks, hè? Nee, Valt een eigenlijk zo'n stuk beetje strand naar beneden. Valt die hoe de val in Ja. heen, hè? Maar het zijn wel punten Jazeker. voor Hans Wassenaar. Die het weer opslaan mooi. Ja. Ja, daar kroept Ja. hij goed onder, hè? Ja. Daar kroept hij heel goed Die onder. krijgt wat hichten en dan Hij is krijgt het hichten en hij gaat wel naar de linkerhand, maar daar is hij natuurlijk heel goed in om dan toch goed onder die bal te skikken. Absoluut. Prachtig mooi gezicht, heel mooi ding. Hans, die zit. Hij heeft wel weer twijfel hoor. Ja, ik heb net joh. Ja, en de scheidsrechter het nou de lijn net bewegen, jongen. Ja, Hoekstra is net populair. dit zit net mooi. Maar we constateren. Ik moet die zeggen dat ik het net heel goed jongen heb, maar ik hier wel de indruk dat hij op een lijn weer eerlijk zijn. Ja, ik weet Hoe het dan niet. ook. Ik heb net jongen. Het is 4-2 Ja. voor de andere kant. Ja. Dit zou ze, het zit er net mooi. En Hans mooi weer opslaan. En daar komt Teken dan weer goed onder. Maar daar kan alleen zijn Pieter bij. En dan maar, ja, nou heeft hij er weer te pakken. Ja, mooi hoor. Weer een van die klappen van oude boppen. Het is een lust om te zien. Ja. Absoluut. Als je, ik bleef dan kritisch, dan denk ik, je een achterin ze weet dat hij de blauw maakt. Ja, ze komen altijd naar voren, Jan. Hè? Ja, altijd naar voren. Ja. Ze moet feitelijk een touw om mijn poort hebben van de boppen hier blauw. Ja. En vooral omdat Erwin die keert ik al 100 jaar, dus die moet dat weten. Nou, de Keerts is van meer dan behoorlijk formaat. En die weet opslaan door Gert-Anne van der Bos. Pak je die Keerts, dan haal je dit eerst nog beet. Ja. Dit eerst met ze hebben. Ja, dat is voor de partij echt goed. Ja. En dat is voor hun overlevingskansen echt goed. Gert-Anne voorin, ja, die pakt teken wel, denk ik. Ja, dat is clear. Voor de Keerts, 6 jouwer.
Gert-Anne van der Bos. 4 om je achter, 6 4 achter. Nou kan het echt niks meer leiden. En als je dan de bal boeten brengen, is het 4 om je 4 om je worden. Ja, dan wordt het wel Het zit heel, er net niet meer in. wordt het heel tricky, hè? Ja. Ik denk dat het er net maar in zit, zie Nee. ik zijn. Het is ook, het is eruit. Het is eruit. We hebben de laatste dagen een zee van emoties, een zee van Ja, spanningen, een zee Heel van Het is heel grif mooi spelen. absoluut. Hè, daar is ik zo oer gaat aan een Chinnemon leunt, een oerum leunt. Ja, Ja, nou, het is 4 meer. Deze goed uit. Prima retour van Tekel. Lietskeertje. en in eerlijk zijn, ik denk ik dat ze blij binnen dat dit nou clear is. Tekens nummer 1. En Tuurlijk. nou komt drie mooie partijen, Zuidbjerm, Arem, PC, Wietmassem. Nou, Ja, clear. het zijn prachtige partijen die er komen nou. Nou. Wietmassem betekent 12 keer woen het. Ja. Dus dat leidt hem wel aardig. Ja. Ja, wonderbaarlijk, hè? Ja, dat net leeuw, joh. Net leeuw. Erwin, mooie afslag. Ja, die gaat naar richting Tuskenin. En valt hij kweer of ploft hij net kweer? Ja, hij ploft Ja, kweer. clear. Ja. Ja. Dan binnen de punten voor Van der Bos en Siematen. Erwin wil opslaan. Achterin naar Hans dit keer. Ja, Nou, echt knapper. net heel echt lekker rekken hier. Echt een knapperke, ja. Hoeveel loopjes hoe Gert aan dat dit al dingen ver van de oorkant naar het perkdraven te werd. Ik ken hem net hoors. Het is een ritueel, ja. Ja. Eigenlijk. Het is Ja. een ritueel. Ja. Of een keertje er is, krijg dat wij een dikke autisten. Dat ken ik. Hè? Ja, dat ken ik. Ja, Maar maar je Sjonna- check nogal aan die dingen. ja, maar Sjonna, Johan Verzeist altijd onder de zak. Aan de zakken loeken. Hè? Altijd Ja, onder de zak. ja. Nou, Lietskeertje. Hans Wassenaar slacht hem op. Opgooi is net geweldig, maar Erwin, ken die erbij? Ja, ken Hans erbij? Dat ken hij, maar dat komt net waarom. Nee, hij komt net wel. Dat hier eens Pieter goed jongen. Ik denk, ik pak die bal vast maar op. Door Skinnefjouwer voor het betoer van Gert-Anne van der Bos. 4 om is het voor het betoer van Jesse Steenstra. En die maakt nou de volgende keer het verdedigen. Dat wie die wat knapperige bal van Hans Wassenaar. Keer sluit ongeveer het richt van de middellijnen. Dat nog wel, ja. Jesse Steenstra. Zwaait naar achteren, Erwin. Ja. Hoppa. Hij laat er heen. Ja, mooi. Hij laat er heen. Size. Skinner size. Ja, mooi. Nou. Er is nog libben. Zullen we maar zeggen. Ja, Er absoluut. zit nog libben in. Ja. Jesse Steenstra weer voor de opslag. Oh, dat mist hij nog even. Nou, dat is 4-2. Ja. Dat is wel een mooie ontmoediging van Erwin. Trok in. Ja, dat is. Ja, dat is. Ja. Krijg je de indruk dat de ooroptie opgehoord is. Maar Ja, wat nee, net mooi. hier is. Nee, prachtig. Mooi hè? Haré. 4-2. Ja. Jesse Steenstra, mooi de opslag. Voorin bij Teken. Ja. Ja, zei Teken. En bedankt. Nou, het is je vierde hoor. Ja? Om zekerheid Ja. keert. Ja, gedegen. Ja.
Nou denk ik dat Jesse de boel even verlezen zal naar achteren. Als die verstandig is wel. En dat doet hij ook. Ja. Maar daarmee is hij iets te enthousiast. Dat kunnen wij constateren. Ze kennen jou nog wel. Ja, hij denkt dat wij ik mooi doen. Maar dan wordt het maar een manier. Ja, er even voorbij. Even drinken. Even kuierie. Even van voor naar achter, van links naar rechts. Ja. En dan had je toch maar weer opslaan tussen. Ik kan er ook niks aan doen. Nee. Komt hij weer. Die beter. Ja, Ja, maar toch. ja, dat is hij wel eens wat vreder in West. Ja, in het absoluut. almaatje van dit soort ballen Ja. als Joert, vind Ja. ik. Bleut de keert van oor. Hans was daarna. Onder opslag dus. Voorin beteken. Gaat Anne van der Bos nog een keer? Ja. Nou ja, het zei net alles. Het zwaait net alles. Het houdt. Nou, Van der Bos, ik even wat dronken. Het vochtgehalte weer wat op peil bracht. Het is 4-2 in het voordeel van de patoel van Tjesse Steenstra. Skinnefjouwer van de patoel van der Bos. En hij verdient het de eerste Lietse keerts die er nou leidt. En dat Teerke en Erwin beide verposteerd staan. Daar komt Gert Anne. In het hoekje, oh ja. Ja, het hem. Hij zei het hoog, maar hij slaagt al. En dan is er Erwin Sielstra die ter echt maar een Geweldig. prima reactie. Want dat wie nog net eenvoudig. Hij moest echt even gestrekt die bal voor de keerts keren kennen. Ja. Ja, ik denk dat Hans Geliek hier, hij weer eruit ging, denk ik. Ja. Nou, sjukkers, mooi plaatsje. Dus staan ze maar zijn trein even Ja. bij elkaar. Even droog houden. Ja, clear. Ja, het 4-3 werd. En is Ja. veilig weer partij. Hè? Dan weet je weer net hoe te draaien kennen. Nee. De volgende keerts is wat grutter, hè? Die mag je afslaan weer Ja. terug. Erwin Sielstra. Bolles kinders huis, dus beziek je me wat, Erwin. Zoek ze. Ja, maar clear. ook weer. Het is 0 size en dat bloot het. 2 keer 0 size, hè? Ja, dat is toch wonderbaarlijk, hoor. Ja, dat vind ik. Dat vind ik wel. Ja, hasses erbij, zei het Hans Wassner. Dat is eigenlijk wel eventjes even op scherpen nou, hè? Daarom, wanneer is het de partij dienen? Dat weet je nooit. Dat wist nooit. Altijd de laatste 2 punten, daar Ja. daar zit het om. Daar gaat het om. Het is 4-3. Er zit wel even in de brouwerij, zullen we maar aannemen. Bij deze man, Gert Anne van der Bos. Hij mag weer opslaan. Ja, Ja, wij best. Goeie start. dat is een liedkeertje. Ja. Stak er even bij. Wat ik zou naar de scheidsrechter shirt, dan denk ik, die man die beweegt als een roerdomp. Ene keer naar de ene kant en de andere kant. Die komt er nooit bij. Daar kan Hans nog aardig onderkomen, want die draaide aardig naar boeken toe. Als je, En dan wordt het een keerts. als je nou goed de beetje, nou, je lezen we mogelijkheden voor Gert Anne. Nou ja, die keertsen ben net heel grut. Nee. Dus daar lezen inderdaad mogelijkheden. Beter kun je thuis naar de partij net wensen. 12 iets keersen. Ja. En ze kunnen alle 2 boppen, hè? Want ze hadden het eigenlijk al 8 doorheen. Als Ja. zo'n doorheen slaan. Zo is het.
4 met rijden. Geen punten, maar die komen nou ook onder de Telegraaf. Want er werden 2 keer zijn verkeerdst. Om te beginnen bij de eerste, de Lietse. Slijn, trog Reense Hiemstra. Opslijn, trog Hans Wassenaar. Heel best opslijn, maar dan pakt hij hem toch. Maar de tweede stuit, Nee, zei Reense Hiemstra. maar Dirk Maar daar wil de skiërsjochter even helemaal niks van weten. leidt zijn eigen leven. En ik moet eerlijk zeggen, ik heb ook wel wat twijfel. Ja, Want hij stuit en dan is het nevens mij een dropkickje werd hij mij ja door dat in het mooi. tilt. Ja. Dat is een tweede stuit, hè? Ja. Ik heb twijfel hoor. Ja. Ik heb echt twijfel of dit wel correct is. Wat zal de skiërsjochter nou nog doen? Want hij beweegt nou wel, Jan. Ja, het Hij rustigt. gaat gewoon, hij gaat gewoon naar de andere kant. Ik denk hij raadpleegt nog in of door, maar dat doet hij net. Nee, de punten meer voor het bedoel van het Bos. Curieus balsje van Erwin Sielstra. Nog wel goed reageerd trouwens. Tjesse Steenstra, maar de afslag. Achterin, nee, tekenrikt. Dat is genoeg of net genoeg? Ja. Genoeg denk ik, Ja, hè? net Ja, wel. krijg genoeg. Nou, dat wier het net zin. Dat wier het net zin. Ben die 2 keer zijn toch pakt? Ja. We zeggen het perspectief en het wordt invult op wat wonderbaarlijke manier, mag ik zeggen. Maar, Nou, weer een ski in de fjouwer. maar wel eens kind of jou. Ja, het is... 4 met rijden, nog wel in het vaardier van Tjesse Steenstra. Die nou weer opslaan had. Ja, daar heeft hij Erwin even te pakken. Prima Dat is afslagbal, zijn ja. eerste zitbal, ja. Zitbal Tjesse. Ja. Noteren we, Jan. En waar moet Tjesse Steenstra opslaan? Nou, gaat hij naar teken. Oh, bliksem. Daar heeft hij teken te pakken. Ja, Ah. en teken wit. Dat dit op hem zelfs net een verkeerde bal weer. Nee. Je ziet net een prottenslinger in, even mij. Dus ja, hier wel aardig gang, moet ik zeggen. Dat wel, dus ik ben al bij je. Maar het is jouw gelijk. Fjouwgelijk. De mooie ski in de fjouwer is... Ja, die is weg. is voort. En de revanche van Tjesse Steenstra zit in Mercedes. Hè? Ja, absoluut. Die is wel opslaan mooi. Die liet het mij voor te werken. Ja, Ja, ja. Toch wel een size. Ja, bij 4 fjouwer is het helemaal partij. Ja, dan is partij. Ja, absoluut. Dat is dan net. Het is 4 om het rijden. In het vaardiel van Tjesse Steenstra, Marcie Maarten, size fjouwer van Van der Bos, consorten. En Tjesse Steenstra weer opslaan. Dat teken, haast in het handje van Hans Wassenaar. Even Narrie. Even Nari. Ja, even Nari. Dat met kinderen. Nou, daar is Wassenaar. Daar is ik net vies van. Dus wat dat betreft kunnen ze het wel hebben beide. Het is een behoorlijke keert al mee al. Ja, Size fjouwer. ja, het steun. Hij het stiepe. En het is size fjouwer. Tja. Vier met rijden. Voor Tjesse Steenstra. Size fjouwer voor Van der Bos. De keers is behoorlijk. De opslag met hem hoe de streek loeken. Daar komt Gert anders maar zijn oor in. Nou, Hans Wassenaar. Ik zei Hans die ervoor in kleren is. Ja, Ja, ja. het is wel size fjouwer. Vier met fjouwer, Jan. Ja, zeker. Ik moet zeggen, er zijn momenten geweest in deze partij dat ik dit net meer verwachtte hier. Eerlijk zijn. Nee, tuurlijk niet. En dat weer toen het 4 meer waard. Ja. Toen Gert-Anne op size fjouwer het perk miste, toen dacht ik van nou Dit gebeurt. is het wel zo'n beetje clear. Ja. Maar ja, Ik zeg maar we het is net altijd gauw clear. Gert-Anne van der Bos weer opslaan. Het is 4 met fjouwer. We beginnen weer maar in eerst.
Ja, die Ja. bal draait ik alle Ja, kanten. die draait helemaal naar binnen. Tijl. Ja. Valt net mij, hè? Goeie keerts van Hans Wassenaar, want het voelt net mij. Erwin Sielstra. Onder de opslag. Even een hudde wienvlaag. Maar hij slaagt toch op. Voorin bij Reense Pieter. Maar die kan teken denk ik nog wel aardig in kwatsie. Ja. Ja, dat kind kan er wat broerd onder te steen, mag ik zeggen. Ja, geeft weer perspectief. Nou ja, Ja, heel absoluut. dik binnenkeert zijn Nee. ik ben net. En als je dat al wat in kwatsie kennen en dan, dan creëer je ook perspectief voor jezelf. Hè? Absoluut. Ik weet niet hoe stoot het is, maar ze zijn minder dan de eerste 4 weersten. Toen waren zij echt wel superieur aan hun. Ja. En werd het dan even een jacket, dan Ja, maar ja, het ben ik. die twakken zei gelijk. Dat is tjisse boeten, tekenpoppen, tjisse kweer. Ja. Ja, en dan je het hut. Het is Er komen weer ik- punten naar de Telegraaf. Ja. Het is 4 mevrouw en de eerste keer zil opslaan willen toch Tjisse Steenstra. Dat doet hij heel goed. Dat doet hij heel Ja, goed. geweldig. Dat doet hij heel goed. Dat is een prachtige zitbal. Ja, op een voeten van teken. Daar kist ik niks van. Prima opslagwerk van Tjisse Steenstra. Prachtig. Even Jilde litten. Want teken, of Tjisse lit hem ook iets te meer Jilde, vind ik. Ja. Veel. Ja, een beetje meer Ja. meer giving op een of andere dat- manier. Hè? Dat zit net in hem. Nee. Nee. Hans Wassenaar voor de tweede keerts. Oh, die mikt die boeten. Is twakkelijk. Ja, ik net een lied beetje. Nee, net een liet zien. Maar ja, dan moest het persoonlijk wezen, hè, om wat gif. Ja, hij- dat bedoel, ik weet ook net hoe precies, dat is hij net. Nee. Het is een te aardige jongen, maar Ja. ja, hij heeft het in zijn keert zijn wol natuurlijk. Hij kan wel dingen forceren met zijn opslag. Ja, voorin beteken. Oeps, poepsie, poepsie, dat kijk goed. Tje, het gif wat Dirk Jan hier, als er dan nog 10% van hier, dan... Nou, dat gift bedoel ik. hè. Ja. Zo, kom maar ja, op. Wat zullen we beleven? Ja. en Dirk Jan met zijn capaciteiten Dirk-Jan is Dirk-Jan van der Woud. Voor de mensen die dat... Een 333 punten bij elke slijn heeft, dan Ja. een reus in het stel en een reus in het veld. Ja, 1 keer een PC won en 1 keer een PC finale van Len. En daar werd hij nou nog wel eens wekker van. 2003. Ja, dat hoef eigenlijk net, maar ja. Dat kon net, maar dat gebeurde al. 4-2. C. Johannes Dijkstra. En de vastzitter van LKC, Karel Nijman. En Volkert van der Wij. Ja. Ik denk dat Karel nog wel eens wekker wordt en denkt, 4 en 2 zou ik gelijk goed mogelijk. Ik kan nooit een bal zien, maar geen bal. Ja. Een beslissende klap, hè? Ja, dan weer de klap. Dan weer het 4-2. En Oh. dan stort het dan aan de andere kant helemaal in. Hè? Ja. Ja. Hij die een hoorn omheen en de heren. Ja. Soms denk ik wel eens keer dat wij dat al in de weten, dat ik wat misgong, hè? Bij Juus. Ja, natuurlijk. Dat we nog alleen een stretten maken, dat is al heel Ja, wat. er is een protte misgongen, Jan. Ja. Maar ach. Daar komt Gert Anne. Tussenin. Nee. Ja, dat kan er al. Gert. Nou, maar ik het zien. Nee, Ja. dus, hij is vergeten aan, hè? Ja. Zeker. Ja. Ja, ik kon het goed zien bij die bal eindigen, maar hij had hem. Ja, Poeie, poeie, poeie. Nou, we zijn net ongelukkig trouwens, maar goed, zonder geluk vaart niemand wel. wonderbaarlijke keerserij. Ja,
Wat nou hadden ze het per kwart, hè? Nou, Ja. het. En dat ik nou op opslag van, ja, of wie het opslag van Gert-Anne. Ja. Nou. Erwin Zielstra. Achterin een Hans. Ja, deze ik net. Nee, 6-2. is wel eens huis. Jongen, dit is toch een apart verhaal, jong. Dit is een aparte partij, hoor. 4 won me hier achter. Ja. 4 won me hier, 6 gelijk. Du wist in bal het 4-2 skiën size voor. Ja, dat weet ik ook nog, ja. Maar nou gaat de andere kant uit. Ja. Hè? En daar begint het, maar de boeteslag van Tjisse. Ja. 4 meer en 6 gelijk. Dat je denkt, ach, Maak het uit. ik kan wel leiden. Zo staan ze op het punt om 4 weer gelijk te komen. Het lijkt maar al jaar nog gebeuren, maar Er is het een perspectief is degelijk aanwezig. Ja. 4 met Fjouwer en 6-12 voor Van der Bos. Dit no clears dit van de opslag. Dat gaat niet goed. Cadeautje, ja, we zijn beide jarig. Reens Hiemstra, Tjesse en hij, ik ben beide hier. Dat is correct. Gert-Anne van der Bos op 6 Fjouwer. 4 met Fjouwer achter. Je moet het nou echt net verprutsen zelfs. Dan heeft dit al die geen zin hoor. Zo vertrekken. Nou, als dat vertrekken is. Jeetje, mijn neetje, Cees. Ja, mooi. Goeiedag. Wat een Zijn klap eerste- van Hans Wastenaar. Zijn eerste Zijn boppenslag. eerste, maar wel een geweldige boppenslag, Ja. ja. Prachtig. Goh, wat krijgt hij die lekker. Wat krijgt hij die lekker. Heerlijk. Het is 6 gelijk. Ja. En zak je het ik weer omdraaien, zit het betoel van Gert-Anne van der Bos toch op het deer. Ja, absoluut. En dat weet Van der Bos als geen oor. 4 met Fjouwer achter, 6 gelijk. En hij moet weer opslaan. Wordt dit het einde van de partij of wordt het nog oprekt? We zullen het heel snel weten. Het wordt het einde van de partij. Maar een prachtige boppenslag van Reense Hiemstra. Ja. Prachtige boppentrap, geweldige boppenslagen. Beslissen deze finale. En daarmee komen we aan het einde van deze lange streamingsdag bij Omroep Friesland. Wij binnen machinalen, werd je met wienen, werd je met Actionhaven, op de app, op de telefoon, thuis, op de computer, ik weet het net. Laat het dus vooral weten, want dat vinden we leuk. Maar we zijn machinaal show geweest van een meer als bijzondere keersdag. Maar een protte emotie die uiteindelijk zijn explosie kregen in de tweede omloop. Door Teke Triemstra, na de winst op het parcours van Menno van Switten, 4 met Fjouwer, 6 gelijk. Toch die punt behellen die hij hebben moest om Piet Jesse Faber in het algemeen klassement, het klassement van alle tijden, te passeren. Hij doet er nog een puntje bij. Hij zit er nou echt boven 886 punten. Het is een wonderbaarlijke dag, Jan. En Ja. we zijn erbij, jongen. Ja, absoluut. Hè? Het is een emotionele dag geweest. Zo is Zag het. ik het field. En zo viel ik het de hele tijd al. En ja, als je er heel diep in zit. Ik heb er tot de neus en eren in zit. Om alles uit te zieken en dat. En dan komt alles in de herinneringen, het muziek in, de verlies en de winst op de PC's. En als een film just het voorbij ging. En ik zoek mezelf, mijn persoonlijke omstandigheden, krijgt wel, krijgt net er nou weer. Ja, ik zeur er oors nou. Ik ben blij dat ik het mooi maak. Ja. En dat ben ik net gauw vergeten. Nee, nou dat En kennen ik wij ben dus. je erkentelijk dat ik mooi doen mocht. Ja, nee, maar dat hebben wij bijzonder gewaardeerd. En er wie ik maar één die dat wel mocht. Want alle artikelen die er nou verschijnen, werd het nederige cijfermateriaal in zit. Dat is afkomstig van Jan Braaks. Maar dat hield ik voor het artikel dat bij ons op de website dit keer rustig nalezen. Het is een lang verhaal, maar al het cijferwerk is afkomstig van Jan. Tiege dank daarvoor, Jan. En Tiege dank voor die bijdrage aan deze stream. Tiege dank al voor het
Het Sjen, daarna, wij hebben dat waardeerd, we hebben het graag dien. Mijn bijzondere dank gaat uit naar uw kamerman Abe Visser, tevens voorzitter van de Keersclub in Minneskeer. Hij hier graag willen in die functie dat het waanzinnig gebeurt. Ja. Maar dat krijgt hij helemaal. Dat krijgt net Varko krijgen. Maar hij weer er in Dokkum weer bij en hij weer er hier in Minneskerk bij. Prachtige beelden, maken tien dank ervoor hebben. Wij sluiten deze stream af. Wij verwijzen voor de interviews, want het is nog maar 4 uur naar uw radio-uitsturing. Die is ont 6 uur nog te beluisteren in Friesland. Collega Roelof de Vries is hier voor de radio. En Griff zullen er ook nog interviews verschijnen op de website www.omroepfriesland.nl. Dank voor het zien, dank voor je reacties die we gaande deze dagen kregen hebben. Nog een hele noffelijke snij en graag ont een oren keer. Dag!